hele goede avond. Daar ben ik weer. Hallo! Wat vonden jullie van de kerstintro? Lekker, hè? Lekkere muziekjes, toch? Zal ik hem wat harder zetten voor vandaag? Zo, we hebben lekker gezellig een beetje kerstmuziek. Kunnen jullie het horen zo op de achtergrond? Ik had het zelf altijd zo heel slecht inschatten. Ja, hallo! Yay! Bijna op tijd. Hey, was ik niet precies 20 minuut 15? Volgens mij was ik echt super op tijd vandaag. Hele leuke muziek. Ja, hè? Lekkere kerstliedjes. Ja, is het mooi. Nou, thank you. Wat een origineel begin weer vandaag. Ik was deze donderdag, was ik niet... Hey, dank je wel, Rick van Modem, voor je je mijlpaalbericht. Rick van Modem is al 2 maanden lid van de Creatie Crew. Yay! Ik was precies op tijd. Ja, zie je wel. Voor alle mensen die trouwens members zijn van dit kanaal en die dus al voor de 2e maand members zijn. Zo snel gaat de tijd, jongens. Als je dus gewoon vanaf het begin gememberd bent, dan ben je dus nu al 2 maanden hier. Dan zal je zien dat je badge is veranderd in een gele kleur in plaats van in een groene kleur. En je krijgt elke maand, als je dus weer opnieuw de weer een maand verlengt, want members zijn, krijg je een gratis superchat. Dus ze noemen dat ook wel gratis mijlpaalbericht. Dus dan moet je gewoon met de superchat optie en dan staat hij er daar gewoon bij. En dan mag je dus gewoon gratis een bericht sturen die dan in beeld komt. Sherry, spreek ik het zo uit? Sherry is het eigenlijk met dat streepje op die kant, of toch? Sherry, welkom bij de Creatie Crew. Wat leuk. Nou, je hebt nog geen mijlpaalbericht, maar dat komt dan dus volgende maand. Maar gezellig, leuk dat je erbij bent. Hey, voor de mensen trouwens... Hey, Melisje, boe! Krijg ik nou al boes? Ik heb nog helemaal geen verboden woord en alles gezegd en zo. Ik doe het nog hartstikke goed. Maar welkom 2 maanden al achter elkaar lid van de Creatie Crew. Superleuk. Voor de mensen die vanavond gezellig mee willen kletsen in de chat, abonneer eventjes. Hè. Abonneer is gratis. Doedelhummer! Ah, schrik! Hey, gebruik nou dat bericht voor iets interessants. Hè. Niet voor van die onzinberichtjes. Ik ook! Yay, Laura de Zwart. Nou, dat is toch leuk hè, dat je zo'n berichtje kan sturen. Ik krijg er alleen geen melding van in mijn oor. Of mijn kerstmuziek staat te hard. Dat kan ook. Maar ik hoor niet een pling, dus ik moet wel goed opletten vandaag. Roby, welkom bij de Creatie Crew. Gezellig! Superleuk. Oké, nou, als je dus vanavond wil meekletsen in de chat, ik denk dat de meesten het wel weten, abonneer op het kanaal, dat is gewoon gratis. Mocht je member willen worden, dan kan dat dus ook als €2,99 per maand. Zit in het knopje ernaast. Yeah. Hey, ik zag jullie trouwens vandaag al vet druk weer zijn over het verboden woord. We gaan het weer doen. We gaan het gewoon weer doen. En de meeste die ik voorbij zag komen was ziekenhuis. Dus volgens mij heeft Rick hem al ingesteld inmiddels zelfs op ziekenhuis. Ja, ziekenhuis. We houden ons op ziekenhuis. Dat vind ik al een moeilijke genoeg. Wat ik had al bedacht. We gaan gewoon niet aan het ziekenhuis bouwen. Dan gaat het gewoon helemaal goed. Ergens last van. Toen dacht ik, ja, misschien kunnen we dan wel de uitbreiding, die DLC gaan spelen. Die betaalde uitbreiding. Maar volgens mij kom ik daar ook op het punt dat ik een ziekenhuis moet gaan bouwen. Ik mag nu nog zeggen, want ik heb nog niet gezegd wat het verboden woord gaat worden. Voor iedereen die al 4000 keer zag dat ik het zeg. Ja, doen we ziekenhuis. Nou, zal ik een poll doen dan? Maar als jullie op sneeuw stemmen, dan doe ik alsnog ziekenhuis. Dan weet je het vast, ja? Create a poll. Verboden woord. Wordt. Dat is moeilijk. Verboden woord. Wordt. Wordt. Loopt. Ja, met een dt. wat was het nou? Sneeuw? Of ziekenhuis? Nou, speciaal voor jullie. Want jullie het al zo leuk vinden om op die poll te stemmen. Je kan nu in de chat stemmen op de poll. Kan je kiezen wat het wordt. Ja, je moet ook niet zo snel klikken. Als je als allereerste bent. Hé, zoals jullie weten ben ik nog niet zo'n hele lange tijd geleden. Ik sta trouwens natuurlijk even ietsje zachter. Ik weet niet of het bij jullie klinkt, maar ik begin er echt aan te schreeuwen. Ik kan natuurlijk ook aan mijn oor of iets zachter zetten, maar hè, ik heb nogal de neiging om te gaan lopen schreeuwen. Massaal sneeuwstemmen. Hé, doedelhummer, jij staat aan mijn kant, hè? Ik ben een tijdje geleden met mijn eiland helemaal gaan... kom ik weer lekker uit mijn woorden. Ik ben een tijdje geleden mijn eiland helemaal overhoop gaan gooien. Toen heb ik dus ook een tour gemaakt, even snel in een video, zodat ik jullie nog kon laten zien hoe het eruit zag. Toen ben ik dus het opnieuw gaan doen. En toen liet ik jullie alvast in de stream een klein stukje zien, laatste keer. Als ik eenmaal bezig ben, jongens, dan kan ik niet meer stoppen. Dus ik ging daarna nog even lekker verder en mijn eiland is inmiddels af. Het is gewoon helemaal vol. Echt, dat maakt niet een grapje. Het is gewoon helemaal vol. Dus ik zit nu alweer. Een hele week heb ik inmiddels niet gespeeld. Want ja,
hè, ik heb nu mijn grootste hyperfocus weer een beetje gehad. En mijn eiland is een beetje vol. Dus ik weet even niet zo heel goed meer wat ik mag doen. Charella, dankjewel voor je berichtje. Je mag trots op jezelf zijn. Je bent geweldig. Ah, dat is lief. Nou, datzelfde geldt voor jou, hoor. Leuk dat je er weer member bent voor de tweede maand. Superleuk. Maar goed, zat ik dus weer niks te doen op mijn eiland. En ik ga nu dus denk ik toch maar gewoon weer een beetje het een en ander omgooien. Maar het is wel heel leuk geworden. Dus ik wilde jullie heel graag laten zien hoe het er nu uitziet. Want voordat ik er weer allemaal loop te knutselen en zo. Al moet ik wel zeggen, ik vind mijn eiland leuk. Dus ik wil er eigenlijk niet heel veel aan veranderen. Maar ik speel nu niet, omdat ik niks kan bouwen. Snap je mijn dilemma, weet je? Dus ik heb nu eigenlijk ook niet zo heel erg veel zin om mijn eiland dan weer... Weet je, als ik nu ergens wil bouwen, moet ik eerst een Tom Nook. Want ik moet een huis verhuizen die ik nergens kwijt kan. Dan moet ik dat eerst opruimen. Het is best wel een hele organisatie om je eiland zomaar een beetje om te gooien. En daar moet je wel zin in hebben, want je moet wel zin hebben om op te ruimen, zeg maar. Soms ook gewoon zin om te bouwen en geen zin om op te ruimen. Dus het zou zo fijn zijn als Animal Crossing ooit met een optie zou komen van... Begin gewoon je tweede eiland. Mag je dezelfde spulletjes gebruiken die je al hebt? Mag je het gewoon helemaal opnieuw inrichten. Dan begin je gewoon even lekker opnieuw. Maar je hoeft niet het hele stomme spel te spelen. Je mag gewoon lekker bouwen. Dat zou leuk zijn. Eline Smits, welkom bij de Create Your Crew. Gezellig. Leuk dat er zoveel van jullie bij komen vanavond. Ik zie Aimee. Ik heb nu ook de DLC. Ja, superleuk. Nou, ik ben nog steeds niet zo heel ver in de DLC. Maar ik heb wel een restaurantje gebouwd. Een heel truttige trouwens. Ik heb al zo'n pannenkoekenrestaurant ervan geprobeerd te maken. En een heel schattig cafeetje. Dus dat heb ik als laatst gedaan. Dus volgens mij wordt de volgende stap dat ik huisjes ga inrichten. En daarna begin met de ziekenhuis inrichten. Was dat al nu het woord? Nee. Wat de pol loopt nog. Kijk, ik zet hem stop, jongens. Ik zet hem heel snel stop. Oké. Het verboden wordt vanaf nu bepaald. Kijk, let op. 50% zegt ziekenhuis. 49% zegt sneeuw. Dus vanaf nu gaat het in. Ja, deze telde ook nog steeds niet. Vanaf nu is het verboden woord hospital. Zo ga ik het vandaag gewoon noemen. Hospital. Je lijkt op Anna van Frozen. Ja, dat komt natuurlijk door die lichte plukjes erin. Ja, mijn ijs begint ook een beetje... Of mijn ijs. Mijn hart begint ook een beetje van ijs te worden, jongens. Door een ijskonijn van binnen. Helemaal fout gaat het met me. Nou, vind ik helemaal niet erg eigenlijk. Ik vind Anna van Frozen een heel erg leuk karakter. Dus ik vind het helemaal niet erg dat ik daar bleek. Hospitaal! Ja, vandaag noemen we het hospitaal. Krankenhuis! Ja, nice. Die houden we erin. Ik ga het proberen. Ik ga het proberen vandaag niet te zeggen. Maar ik moet het in ieder geval wel een paar keer zeggen. Want anders dan maak ik Melissje niet blij. Melissje zegt... Maar hospitaal is het verboden woord. Dus dat is dan het verboden woord. Ja, ja, maar jeetje. Zo kan je natuurlijk, als ik het dan uitleg als een huis waar je heen gaat... omdat je pijn hebt aan je gebroken been of weet ik veel wat. Ja, maar dan ga je naar... Dat is ook het verboden woord. Dat telt natuurlijk niet, hè? Oh, nou, dank je, Laura. Ik krijg meteen een melding van drink even wat creatiekwater. Ik heb geen creatiekwater per se. Ik heb wel een flesje water, maar het is niet het ASMR-flesje. Aaf zegt, je zat vanmiddag bij Dionne. Ja, dat klopt. Dionne die ging vandaag voor de allereerste keer streamen op YouTube. Ze is overgestapt van Twitch op YouTube. Even reclame voor Dionne. Ga allemaal even kijken haar kanaal uit Onnestream. En voortaan gaat ze daar dus altijd lekker game streamen. Dus ik wilde even bij de kijken. Ze had heel veel berichtjes gestuurd met hoe wij dat allemaal doen. Dus even kijken of ik het bij haar goed of bij haar goed ging. Ze krijgt wel tips van deze professionele streamer. Hè? Dus even checken of het allemaal goed ging. You never know. Wow, bij mij ging het in ieder geval even niet zo heel goed. Want ik kreeg een melding in mijn beeld en toen ging alles even mis. Nee, dat is mijn schuld. Oh, dat was Rick's schuld. Kijk, het is altijd Rick's schuld als het niet goed gaat. Maar anyways, daar begonnen jullie in de chat allemaal van... Ga je ook streamen vanavond? Dus ik was eigenlijk helemaal niet van plan. Maar ja, jullie hebben me omgepraat, dus daar ben ik. Zo simpel is het. Hé, maar ik heb geen spannend flesje, dus ik zal vanavond weer voor jullie doen, oké? Doe maar niet. Ik moet zo naar bed. Oh, slaap lekker, Yara. Kijk, morgen maar lekker terug. Ga maar lekker slapen. Gaat waarschijnlijk toch niks spannends gebeuren, want het is Animal Crossing. Dan ben ik toch al 60 jaar bezig met niks. Maar ik ga in ieder geval wel een tour geven met... Ja, hij doet weer eventjes inderdaad. Jongens, ja, ik ga jullie een verhaal vertellen wat waarschijnlijk 9 van de 10 niet boeit. Maar misschien ook eigenlijk wel. Rick die is allemaal dingen achter de schermen zelf aan het bouwen. Dus nu maken we altijd gebruik van een programma waarin van alles ingebouwd zit die het helpt met streamen. Zoals de viewer count hier beneden. En
Nou ja, allemaal van dat soort dingen die de chatbots ook makkelijker maken. Zo, Rick is dat nu helemaal zelf aan het bouwen. Echt super knap. En daardoor heeft hij ook ervoor gezorgd dat het verboden woord er dus in komt zitten. Daardoor kan hij ook veel meer dingen ook regelen. Maar dat is nu de eerste keer dat ik nu stream met dit aan. Dus Rick wil nog even in de tussentijd wat dingetjes proberen. Dus vandaar, als het nog niet helemaal 1, 2, 3 goed gaat, dan komt het daardoor. Maar het is wel vet knap dat hij dat helemaal zelf heeft geprogrammeerd. En dat we zo meteen het ook echt helemaal werkend hebben voor onszelf. Daarnaast moet ik ook zeggen dat deze counter beter werkt dan die Streamlabs zelf ingebouwd zit, want die liep heel vaak vast, weten jullie nog? En dat heeft deze niet, dus dat is top. Hoi Maris, heb je naar de Formule 1 gekeken? Ik wel, want het was superleuk en Max heeft gewonnen. Nee, ik kijk heel eerlijk gezegd nooit Formule 1. Echt, ik wist eigenlijk nog niet eens dat het was. Maar ik... Belachelijk! Rick heeft dat ook helemaal niet gekeken. Rick kijkt dat ook nooit. Heel soms, als je bij Robert bent, dan kijk je wel eens met hem mee. Maar nee, voor de rest niet. Voor de mensen die schreeuwen. Begin, ik ben al begonnen. Dit is ook een gedeelte van de stream. saai. Nou, Elfje, dan ga je lekker weg. Als je het saai vindt. Jezus. Oh, sorry voor mijn taalgebruik. Is er een verboden woord? Jazeker, maar dat ga ik niet zeggen. Het lijkt op krankenhuis. Een hospital. En Melissa vindt de Formule 1 saai. Ja, ik heb er ook niet zoveel mee, maar ik kijk het sowieso gewoon nooit, dat soort dingen. Maar hoi Elina, welkom. Doodlehummer is er vanavond als moderator. Ik zie Elina al voorbij komen, gezellig. Annelien die komt later op de avond. Rick is er, super gezellig. Maris is het beu. Ja, Maris is echt bloedje eerlijk vandaag, jongens. Niet zeiken, niet zeuren. Dit is ook stream. Ik heb gewoon zin om te kletsen. Ik was niet fit deze week. Ik heb de hele week niet kunnen kletsen. Dus ik moet even wat inhalen. Ik heb er even zin in, ja? Hoe lang gaat de stream duren? Nou, dat weet ik nog niet. Dat zien we vanzelf. Oké, ik ben er klaar voor. Ik heb er zin in. Let's go. Ik ga jullie meenemen naar mijn Animal Crossing wereld. En dan ga ik jullie een tour geven over hoe het er nu bij staat. Kan het zijn dat er hier en daar wat onkruid groeit. Want ik heb het al een weekje niet opgestart. Oké, dan gaan we. Zo, dan zal ik hiervan ook even de audio aanzetten. Dan horen we ook wat. Even kijken. Ik zal van mijn muziek ook uitzetten. Anders hoor ik alleen maar muziek. Als het goed is, horen jullie mijn spel. Ja, ik hoor het in ieder geval. Zo. Als je het verboden woord niet mag zeggen, zeg dan pijnhuis. Ja, maar vind ik moeilijker dan krankenhuis. Of hospital. Dat is beter, denk ik. Oké, nou. Hey, het is inmiddels sneeuwerig. Op mijn. Oh, ik heb trouwens die vervelende controller vandaag. Die heeft altijd een beetje dat hij uit zichzelf gaat lopen. Dat is wel een beetje irritant. Maar het is inmiddels sneeuw op mijn eiland. Dus ik dacht, ik had van die hele leuke weggetjes neergelegd en zo. Vorige keer hebben jullie dat kunnen zien. En toen had ik dus het idee van ja, straks ligt er overal sneeuw. Mijn eiland is natuurlijk compleet volgesmeerd met beton. Dus dan zie je bij mij nergens sneeuw. Nou, toen kwam degene die dat pad had gemaakt, die ik vorige keer ook had gebruikt met een update. Iedereen baalt dat ze niet voor sneeuw hebben gekozen, want ze hadden het nu al 10 keer gehoord. Ja, nee, maar dan had ik het niet gezegd. Dan had ik het snow genoemd. En dan had het ook wel gemogen. Witte pluisjes op het, op de weg. Maar dan had ik dus... had ik zo weinig sneeuw op mijn eiland. Dus dat was niet leuk. Voor de mensen die trouwens al tussendoor roepen, de tijd klopt niet. Dat klopt, ik heb hem op vanmiddag gezet. Zodat jullie niet naar een donkere stream kijken. Maar goed, dus ik heb mijn pad aangepast. Deze is van Colin Crossing, zo heet hij op Instagram. En die maakt ze allemaal zelf. En die heeft dus zo'n pad gemaakt, wat gewoon zo'n weg is. Maar dan liggen er dus van die sneeuwhoopjes aan de zijkant. En toen ik hem net had aangepast, dan had ik wel zoiets van... Het was toen nog geen sneeuwrig, zeg maar. Dus toen was het wel een beetje zo van... Oh jeetje, dat is wel echt in één keer heel erg wit. Maar goed, het staat wel heel leuk. Iemand zegt, Leonard, nou, ik vind een andere taal ook vals spelen, hoor. Ja, hallo, hoe intelligent denken jullie dat ik ben, joh? In wat voor opties heb ik dan nog? Dan ga ik volgende keer in de taal van Lord of the Rings praten, hoor.
Ik ben nu ook mijn huiswerk aan het maken. Oh, supergoed. Nou, ik ga jullie in ieder geval even laten zien. Ik heb vorige keer al een klein stukje gemaakt. Dus maar ik ga er even vanuit dat jullie allemaal nog niks hebben gezien. Dus we gaan gewoon even lekker mijn hele eiland overlopen om alles te kijken. Ik heb in ieder geval overal nu sneeuwpaadjes liggen. Ik ben toevallig net gisteravond nog bezig geweest om een stoepje hier wat aan te passen. En we gaan natuurlijk helemaal voor het kerstthema. Hè? Dus je zal nu overal kerstkraampjes tegenkomen. Ik heb er hier al eentje staan. Dit heb ik even iets anders gemaakt. Ik heb hier nu een weg gemaakt. Zo'n dubbele weg met deze palen. Zo twee naast elkaar. Vind ik super leuk staan. Ja, pijnhuis. Nee, geen pijnhuis. We gaan geen pijnhuis doen. Pijnhuis wordt niet een dingetje. Nou, ik had hier vorige keer een kleine kerstmarkt gemaakt. Dat ik dacht, dat staat vast leuk bij het Stadhuisplein. Maar ik vond het toch niet zo heel erg leuk staan. Dus dat heb ik gewoon weer dichtgegooid eigenlijk. Hier heb ik nog een huisje van Blair heet ze. Kijk, zie jullie? Kijk, ik ben nu niks aan het doen. Zie je dat mijn poppetje dan automatisch gewoon stukjes loopt, zeg maar? Deze, kijk, zie je, dan loopt ze uit zichzelf. Deze controller is niet helemaal lekker meer. Dat is een beetje irritant. Maar dat dus, dat heb ik hier. Hoe kom je aan die auto? Ja, die kan je gewoon kopen. Die zit heel af en toe hier zo tussen. Kijk, bij speciale artikelen. Maar nu niet. Vandaag heb ik een tank. Maar die heb ik al twee keer. Dat ding is groot, joh, die tank. Echt niet te doen. Maar die heb je dus. Er zit af en toe ook luxe wagen. Hij kost wel 330.000 trouwens. Maar je hebt ook zo'n kleintje. Maar ik weet niet waar ik die heb staan eigenlijk. Volgens mij heb ik die nog in mijn broekzak zitten. Kijk, ik heb hem echt. Maak geen grapje hoor. Volgens mij heb ik hier een hele auto in mijn broekzak zitten. Even kijken hoor. Ja, hier, speelgoedauto, heet hij. En dan denk je dat je echt zo'n piepklein autootje krijgt. Maar dat is niet. Kijk maar, hij is echt best wel groot. Ik vind hem altijd heel leuk staan op de weg in ieder geval. Dus die heb je ook. Die is wel heel goedkoop. Die is volgens mij 50.000 of zo. Ik weet niet precies. Maar in ieder geval een heel stuk goedkoper. Dat heb ik ook gehad met mijn controller. Ja, vervelend is dat, hè. Vooral die Switch Lite, die had dat heel veel. Dus dat is echt. We hadden dat bij die blauwe, hadden we dat ook een beetje. Maar dat gaat tegenwoordig in één keer weer goed. Maar deze doet dat de laatste tijd in één keer. En bij die rood, andere, die rood-blauwe combinatie heb ik het niet. En bij deze controller ook niet. Maar ik heb toevallig net deze geconnect. En die doet dat dus altijd een beetje. Oké, we gaan verder. Wacht. Even terug. We gaan eerst even de andere kant op. Ik ga zo die kant laten zien, ja? Nou, mijn entree dus met mijn autootjes. Ik wil eigenlijk allemaal van die rode accentjes overal hebben. Vind ik echt super schattig staan. En die bewoners krijgen ook allemaal zo'n kerstboompje in de voortuin. Nou, hier heb ik mijn kranten verkopen. Ik heb eindelijk, ik weet niet of ik dat vorige keer al had, maar ik wilde hier heel graag een plekje maken waar ze nieuwskrantjes konden kopen. En toen zag ik bij iemand op Pinterest, die had zo'n hele stapel van die tijdschriften dan aangepast met zo'n nieuwsding. Gewoon zo'n design. Vond ik vet leuk. Oh, Bella zegt die speelgoedauto is 26.000. Nou, jij bent ook lekker, hè? Dat je dat gewoon hier gaat zitten sturen. Ah, ja, wel superhandig. 26.000 kost die. Dankjewel, Doodlehummer. Maar nou heb ik zo'n stapel met tijdschriften. Die had ik nog niet. Ik heb hem nu eindelijk. Dus die heb ik daarbij gelegd. Vind ik vet leuk staan. Nou, hebben we hier het huisje van Dora. Dit is iets anders geworden, want die weg die ik in het begin had, die kon dus alleen recht. Die weg die ik nu heb, die kan je ook schuin leggen. Dus ik heb nu het een beetje aangepast, dat ik hier dus ook een stukje zo schuin kan. Ik had hier eerst een bruggetje, geloof ik, hè? Dat ik over het bruggetje zo naar die school kon. Dat vond ik niet zo heel leuk. Kijk wat ik hier heb gemaakt. Je kan hier sowieso lekker even een frietje halen, als je daar zin in hebt. Maar ik heb hier een basketbal/rolschaatsplein. Net als waar ik altijd ben. Dus hier kan je basketballen. Hier staat mijn rolschaatsmuziekradio ding staat al aan. Zodat ik hier lekker gewoon mijn rolschaatsplekje heb. Het ziet er ook wel een beetje uit als gevangenis met die tralies. Maar ik vind het wel heel erg leuk. Caitlin, welkom bij de Creatje Crew. Gezellig. Superleuk. Wow, je eiland is echt vet veel veranderd. Ja, ik zei toch, Isa, als ik eenmaal bezig ben, dan kan ik niet meer stoppen. Dan ga ik net zo lang door totdat mijn eiland helemaal vol is. Ja, ik moet wel zeggen, ik vind dit gedeelte hier een beetje grauw. Dus die nieuwe weg is best wel wat donkerder, zeg maar. En deze tralieshekken, ja, zijn ook niet natuurlijk de meest gezellige hekken ever. Misschien, dat het past op zich ook wel bij de vibe van het basketbalstuk. Weet je, dat is altijd natuurlijk een beetje zo'n apenkooi. Maar het voelt me hier. Ik vind het wel wat grijs. Maar dat kan ook liggen aan het weer. Nou, hier heb ik dus de basisschool. Nou, dan was het eigenlijk hetzelfde. Alleen voorheen kom je met het bruggetje zo deze kant op. En hier kan je dus naar binnen. Ik kan ze zo meteen binnen nog wel even laten zien. Ik weet niet of jullie ze binnen allemaal hebben gezien. Ik wil ze nog wel iets aanpassen, maar kan ik wel laten zien hoe het eruit ziet. Creativity bij Kimberly. Yay, welkom. Gezellig. Welkom bij de Creatje Crew.
Maar ik heb trouwens wel het winkelcentrum ingericht. En ook helemaal, dat hebben we de vorige keer in de laatste stream, hebben we die toen geplaatst. Toen hebben jullie bepaald waar die moest komen. Daar staat hij nog steeds. Ik heb hem niet verhuisd. Maar ik heb het wel helemaal ingericht. Dus dat kan ik jullie zo meteen laten zien. Charelle vraagt, Maris, hoe heten die paden? Ik kan ze niet vinden. Ik heb ze gedownload van Colin Crossing. Dus dan moet je van zoeken op Instagram. Colin.crossing heet hij op Instagram. En daar heeft hij ook al zijn code staan van dit sneeuwpad. En ook van deze, die heeft hij toevallig net gisteren opgezet. Dus dit heb ik net gisteravond nog aangepast eigenlijk. Oké, we gaan deze kant op. Hier komen jullie wel meteen trouwens bij mijn werk in uitvoering. Noem je dat zo? Oh, hier zijn ze nog bezig, ja? Werk in uitvoering, is dat correct? Ja. Oh, het klonk in één keer zo raar. Maar dat dus. Ik had hier een heel klein stukje eiland over. Ik wil nog niet te veel lopen, want laat ik het dan wel zien. Ik had hier nog een heel klein stukje eiland over. En ik wist eigenlijk niet zo goed wat ik daar moest doen. Dus toen dacht ik, weet je, ik smijt daar gewoon al die dingen neer die ik heb gedaan. Zoals die bulldozer, weet ik wat. Hier zijn ze nog aan het bouwen. Ja, dit wordt nog gemaakt. Ik ben heel benieuwd wat ze hiervan gemaakt. Ik heb echt nog geen idee. Maar kijk, hij is ook een termietenhoop aan het weghalen met een bulldozer. Hier is iemand de weg aan het aanleggen. Zie je dat? Met stoomwals. Nou, die stenen zijn toevallig ook allemaal hier gespand. Dus dat vind ik dan wel echt heel grappig. Dat ook hier zo toevallig zit. Hier is mijn heeskranetje aan het werk. Wat is dat? De graafmachine. De graafmachine is hard aan het werk. Nou, zo heb ik het hier maar staan. Ik heb hier, dit stukje vind ik heel schattig. Dus ik zou het uiteindelijk wel leuk willen inrichten. Maar ik weet dus nog niet wat. Dus vandaar dat het even zo is. Work in progress. Dank je, René. Dat was inderdaad wat ik zocht. Werk in uitvoering is dat in Nederland. Dat klinkt zo raar. Wat is het verboden woord? Je mag het spellen. Nou, Tessel, ik denk dat de moderator je dat vast al wil laten weten. Misschien moeten we het voortaan ons maar gewoon in beeld zetten of zo. Dat mensen het niet meer hoeven te vragen. Dat mocht ik niet vinden. Nee, omdat de nadruk zo ligt op dat verboden woord. Weet je, dan gaat het straks helemaal mis. Maar misschien is dat toch wel een heel goed idee. Dit hoekje vond ik trouwens echt super schattig. Daar was ik echt helemaal content mee. Zeker ook als het niet sneeuwt, zo bij het strand. Ik wil hier nog wel iets doen. De stranden zijn overigens bijna helemaal leeg. Ik heb maar één klein stukje ingericht. Maar ik ben nooit zo goed in die stranden inrichten. Nou, gaan we naar boven. Zo gezellig is het hier, jongens. Dit zijn echt mijn favoriete stukjes, hoor. Mijn museum is nog steeds hetzelfde. Alleen dat beginstukje dus had ik een heel klein beetje aangepast. Oh ja, is niet meer hetzelfde trouwens. Want ik heb de paden hier ook aangepast. Want ik wilde hier ook sneeuw. Dus ik heb hier nu ook sneeuwpaden liggen. Zo, in mijn museumhoekje. Dit is nog wel hetzelfde. Maar dit vind ik ook gewoon heel leuk. Ik ben hier echt heel blij mee. Dus hier doe ik eigenlijk niet zo heel veel aan. Ik denk niet dat dat heel snel gaat veranderen. Kun je please je droomwereld upgraden? Dat heb ik gedaan, Noah. Ik zal zo meteen even kijken wat mijn droomcode is. Want dan kan jullie er zelf ook doorheen lopen. Doen we dat eventjes een beetje aan het einde van de stream. Help me onthouden, dat zei ik vorige keer ook. Anders vergeet ik het weer. Maar ik heb hem, als het goed is, redelijk echt, nou, vorige week zeg maar geüpdate. Dus je kan bijna alles bekijken, behalve het winkelcentrum. Die zit er nog niet in. Nou, hier zijn ze dus ook nog aan het werk. Kijk, dat is de bovenkant. Vet handig trouwens dit, want ik kom hier echt super vaak. Omdat ik hier mijn schuurtje heb waar ik even in mijn opslag kan, ook kan bouwen en zo. Zonder dat ik weer van alles hoef neer te zetten. Ik loop super vaak even deze kant op om even wat te maken. Dus ik ben eigenlijk wel heel blij met het hoekje hier zo. Ik heb hier ook gewoon de vuilniszakken neergezet. Ja, en een ketelbad. Rick die zei, waar slaat dat op? Weet je, wat voegt dat toe eigenlijk aan dat bouwterreinstuk? Maar ik vond het een beetje lijken alsof hier iets gebeurde met heet lassen of zo. Dat ze iets aan het smelten zijn. Ja, dan heb je toch ook wel dat vuur, zeg maar. Dat op het dak, weet je wel. Ik weet niet, ik vond het wel schattig. Omdat ik wel het idee had dat er iets gebeurde. En ik wilde gewoon eens een keer zo'n ketelbad maken. Ik weet niet wat ik er anders mee moet. Dus ja, er staat hier een ketelbad, hartstikke logisch. Ik wilde niks over horen. Is een switch het geld waard, vraagt V. Ja, ik vind van wel. Maar ja, dat ligt er altijd wel een beetje aan hoe leuk je het vindt. Ja, het is altijd moeilijk bepalen voor iemand anders. Zelfs met een Xbox en met een PlayStation. En ja, hoeveel je ermee doet. Ik vind het wel leuk. Ik ben altijd heel blij met mijn Nintendo Switch. Ik denk dat dat de console is waar ik het allermeest op heb gespeeld. Ik vind de Xbox ook wel leuk, maar mijn favoriet is altijd wel Nintendo. Kato, welkom bij de Creatie Crew. Nou, wat een hoop members vanavond erbij. Wat gezellig. Leuk, welkom allemaal. Enjoy je nieuwe emotes. Nou, hier is mijn huisje nog steeds. Nog steeds hetzelfde als vorige keer. Ik heb nu alleen kerstboompjes ernaast staan. Ik wil wel eigenlijk even dit pad upgraden. Want ik zag vandaag op Pinterest kwam ik zo'n pad tegen. Dan vervang ik die stukjes gewoon. Dan vervangt hij me automatisch op mijn hele eiland.
dat er ook een sneeuwvariant van was. Dus ik denk dat het mooi is. Want het voelt nu wel een beetje alsof ik het erop geplakt heb, zeg maar. Op dat groen heb ik dat niet, maar op dat wit vind ik het wel een beetje raar uitzien. Dus die mag wel even aangepast worden. Nou, hier woont Fauna. Hij zit er hier ook al lopen. Ik heb er trouwens een leukere outfit aangegeven. Want ik denk, ja, als ze mijn buurvrouw wordt, dan moet ze wel wat leukers dragen. Ze had echt zo'n heel truttig jurkje aan. Echt niet mooi. Dus die woont hier zo. Even kijken hoor. Dan hebben we hier... Oh, trouwens, ik loop net echt ergens gewoon voorbij. Ik heb hier mijn speelhoekje. Dus kijk, ik heb hier... Je ziet hem bijna niet, omdat ik hem zo lelijk vind. Maar ik wilde hem toch kwijt. Ik heb hier mijn voetbaldoel en mijn voetbal staan. Dus ik heb hier zo'n heel schattig achter mijn huis. Zo'n heel klein plekje waar je lekker kan voetballen en kan sleeën of zo. Dan ook. Vond het schattig. Drinken. Ja, thank you. Ik zal wat drinken. Dankjewel, Caitlin. Je hebt echt een superleuk eiland. Super lief. Hoe oud ben je? Ja, zeg ik niet. Nee hoor, ik ben 34. Is een Nintendo Switch Lite een aanrader? Ja, ook dat is heel persoonlijk. Onze kinderen hebben wel een Lite, omdat die het lekker vinden om ermee op de bank te zitten. En om overal mee naartoe te nemen. En we hebben niet zoveel televisies waar die aan kan. Als je ermee wil streamen, sowieso geen Lite nemen, want dat kan niet met een Lite. Als je hem op de televisie wil gebruiken, je wil lekker met meerdere mensen samenspelen, ook sowieso geen Lite nemen. Dus het ligt er net een beetje aan wat je ermee wil gaan doen. Als je het lekker vindt om het gewoon mee te nemen in de bus en zo, dan is de Lite wel wat lekkerder om vast te houden. Ah, Imke zegt, wow, ik had jou echt niet 34 geschat. Nou, dat is dan wel een complimentje, denk ik. Of niet. Hoe kom je aan die schuur? Nou, als je uiteindelijk wat verder bent en je hebt je hypotheek helemaal afbetaald, dan kan je je opslag uitbreiden bij Tom Nook. Kost ook weer vet veel geld. En als je dat hebt gedaan, dan krijg je in het Nook Miles apparaat een bonnetje voor zo'n DIY-dinges. Ja, goed verhaal. Zo'n DIY krijg je dan voor een schuur. En dan kan je een schuurtje bouwen. Oké, nou, hier zit mijn uitkijkpuntje nog steeds. Die is ook nog steeds heel schattig. Ook met die herfstblaadjes misschien iets minder nu zo in die sneeuw. Misschien dat dat nu wel voor anders kan. Ik had mijn eiland net helemaal verherfst, hè. En toen was het alweer klaar. Dus dat was net even een beetje een ongelukkige timing. Maar die huisjes erop zijn nog steeds heel lief. En ik ben ook heel blij dat je ze alleen vanaf hier kan kijken. En niet zo van dichtbij, zeg maar. Dat je ziet dat het poppenhuisjes zijn. Nou, hier hebben we nog steeds mijn restaurant. Hoe kom je aan die kerstboom? Dat is ook een DIY. Ik heb inmiddels best wel wat van die kerst-DIY's. Kijk, ik zal ze even laten zien. Hier, volgens mij hebben we er eentje speciaal voor feestdagen, toch? Welke is dat? Ben ik er al voorbij? Oh ja, ben ik al voorbij. Seizoensgebonden. Hier, stapel cadeautjes heb ik tegenwoordig. Maar ik heb nog nooit gemaakt, want ik kom nooit ergens zo'n rood inpakpapier tegen. Dus daar moet ik nog steeds naar op zoek. Oké, maar wacht, die kerstbomen staan er dus niet bij. Waar is de kerstboom? Die staat ergens hier. Even kijken, kijken, kijken. Ja, kijk, die komen bij de pompoendingen. Nou, hier hebben we de smaakfestijndingetjes. Dat was van laatst. Dat zou ik ook met jullie doen, maar dat kwam er toen niet van. En toen heb ik dat uiteindelijk wel allemaal gewoon bij die... Ik weet het eigenlijk niet meer. Nou, whatever. Die heb ik nog, die kan ik maken. En even kijken. Ja, hier, kijk. Dit heb ik dan dus, maar ze zijn allemaal nog van vorig jaar. De feestelijke kaars, zo'n klein tafelboompje, een feestboom, een grote feestboom en een stapel cadeautjes. En dit ding heb ik ook nog, maar die gebruik ik eigenlijk nooit. Maar dan zag ik toevallig vandaag laatst iemand die had een schaatsbaan gemaakt. Ik heb hem gedeeld trouwens op mijn Pinterest. Die had een schaatsbaan gemaakt met gewoon een hek eromheen. En het leek op een schaatsbaan, maar dat was het natuurlijk niet echt. Wat is dit? Wat is dit? Iets van Modem, die geeft een donatie. Wat is dit nou weer? Verboden woord van Modem. Je dacht dat ik erin zou trappen? Nope, not going to happen. Nee, je moet wel. Nee. Dat is mijn naam. Nee, ik spreek het niet uit. Nee. Kijk, Marliesje moet erom lachen. Verboden woord van Modem. Oké, krankenhuis van Modem. Dankjewel voor de superchat. Maar ik hoop dus... Oh ja, die had dus midden in het... Sorry. Ik weer van de haktak. Die had dus een schaatsbaan gemaakt. En die had dan dus midden op die schaatsbaan deze boom neergezet. Alleen dan in het wit. Dus dat was wel echt heel leuk. Ik weet niet of je hem aan kan passen van kleur, maar ik denk het wel. Dat moet, zeggen mensen in de chat. Nee, moet niet. Nee, ik heb het niet gezegd. Jongens, gun mij een keer een avond waarop ik nul keer het verboden woord heb gezegd. Ga
gaat vast nog wel gebeuren. Ja, want waarom denk je dat ik aan deze kant van mijn eiland begin met de tour? Kan ik even rustig aan wennen voordat ik meteen alweer allemaal verkeerd zeg. En Bram zegt 34 is niet oud. Nee, dat is ook helemaal zo. Dat is ook niet oud. Je bent zo oud als dat je je voelt, hè? Zeggen ze. Oké, dan klinkt... Hou nou op met dat lopen, joh, poppetje. Dan klink ik wel oud als ik dat zeg. Alleen oude mensen zeggen dat. Oké, we gaan weer terug naar beneden. Dan zijn we weer helemaal bij het begin. Voor de mensen die gedesoriënteerd zijn. Check mijn minimap. Kijk, we zijn weer helemaal bij het begin hier zo uit. Oké. Dan gaan we even deze... Nee. Is een grapje. Ik ga wel even met jullie deze kant op. Nou, hier dus. Hier wil ik nog wat doen. Kijk, dit is nog leeg. Dus ik heb nog wel... weer strand. Maar dit vind ik wel een heel leuk strand. Ik had hier vroeger mijn tiki bar. Dit is wel een strand waar ik heel graag iets van een loungeplek wil gaan maken. Maar ik wil eigenlijk even wachten totdat het even wat ander weer is. Dus niet meer dit weer van nu, zeg maar. Ik zou het wel leuk vinden om hier iets van zo'n retro bar buiten te maken. Met van die palmbomen en allemaal van die kleurtjes en zo. Kijk, Kato, we moeten helemaal los gaan met al de nieuwe stickertjes. Ja, leuk zijn ze. Waar is het krankenhuis? Die had je toch gemaakt? Ja, Sofie, die ga ik je zo meteen laten zien. Maar goed, ja, dat dus. Oké. Nou, hier hebben we een heel klein koffietentje. Die had ik ietsjes groter in het begin, maar ik wilde mijn weg wat breder. Dus vandaar dat die even aangepast is. Ik heb hier nu ook een stoplicht bij geplaatst, dat je zo naar de overkant kan. Dit heb ik eigenlijk gisteren gedaan, want ik had hier uiteindelijk een weg tussen gemaakt. Dus dat is dus inderdaad nog niet in de droomcode. Ik had hier een weg tussen gemaakt, maar ik vond het wel heel veel weg worden. Het werd me een beetje te grauw. Dus ik heb gisteren even een klein stukje opgevuld. Ja, ik weet niet zo goed meer wat ik moet doen, omdat ik alles al een beetje heb gedaan, zeg maar. Ook een klein parkje erbij gemaakt. Ik vond het wel leuk staan. Nou, gaan we deze kant op. Even helemaal de andere kant op van het krankenhuis. Waar is water drinken? Oh, jongens. Wat zorgen jullie goed voor mij? Waar zijn jullie de hele dag? Nooit iemand die dat zo vaak tegen mij zegt. Oké, ik heb water gedronken, jongens. Maris, hoe kom je aan kerstballen? Die kan je uit de bomen schudden. Maar ik heb ze gekregen, hoor. Maar je kan ze verzamelen door ze uit de bomen te schudden. Nou, dit is mijn park. Jullie zagen vorige keer hier allemaal herfstblaadjes liggen. Nou, die heb ik dus vervangen. Ik heb nu overal gewoon hetzelfde pad van gemaakt. Dat was wat makkelijker, want als ik nu dus... gewoon die stukjes overschrijven met andere stukjes, dan past iets automatisch overal aan. Dus dat maakt het wat makkelijker. En ik wilde hier ook weer heel graag sneeuw hebben liggen. Dimi! Ik hoop dat ik dat goed uitspreek. Dimi. Ja, dat kan het er niet anders dan. Leuk dat je ook al 2 maanden lang member bent. Hoe krijg je een 5-sterren-eiland? Dat lukt me niet. Oké, let op. Heel veel bloemen. Niet al te veel bomen. Heel veel bloemen. Heel veel bloemen, ja. Precies de juiste hoeveelheid bomen. Niet te veel bomen, niet te weinig bomen. Precies de juiste hoeveelheid bloemen, bomen. Nog meer bloemen. Gezellig aankleden met wat hekjes hier en daar. Nou, wat een vies beest. Ga weg. Nou, dan heb je eigenlijk wel redelijk snel een 5-sterren-eiland. Maar ik heb eigenlijk altijd te veel bomen, te weinig bloemen. Dus volgens mij zit ik nu inmiddels weer op 3 sterren. Maar ik heb wel 5 sterren gehad, want je hebt mijn lelietjes sandalen gezien. Ik heb ze wel. Dat beest. Ja, hij is echt zo vies. Wat vinden jullie trouwens van mijn pak? Ik vond hem wel leuk eigenlijk zo. Met mijn groene schoentjes eronder en dat groene shirtje en dan zo'n roze pakje. Oh, mijn controller is zo vervelend. Ik ga eventjes aan Rick vragen of hij voor mij die andere wil pakken. Die rode. Ik weet niet of hij meekijkt in de stream. Dan hoort hij het nu al. Dan hoef ik niet zo te schreeuwen. Rick. Melissa zegt, ik zit op 4 sterren. Ja, netjes is het pak, hè? Ja, heel erg leuk. Oké, maar goed. Anyways. Hier heb ik dus een klein kermisje gebouwd. Het is nog wel redelijk in de herfststijl, want ik heb nog wel overal mijn pompoenen. Maar ik vind dat eigenlijk ook wel heel erg leuk staan zo in de sneeuw. Zeker in de avond als het dan zo grijs en donker is. Dus geef zo lekker veel oranje licht. Eeuw, dat pak, zegt Linde. Nou, maak je nou gewoon mijn pak belachelijk. Hij is vet leuk. Ik heb zelfs allemaal een leuk bloemetje in mijn haar. Ik vond het super gezellig. Nou, mijn kermisje dus. Ik ben nog steeds heel schattig zo. Ik ga jullie een nieuw gedeelte laten zien, wat jullie vorige keer nog niet hebben gezien. Ik heb hier trouwens nog een heel klein vissersplekje. Want Rick die vindt het heel soms wel eens leuk om op mijn eiland te vissen. En dan was hij de vorige keer en toen ging hij vissen vanaf de brug. Maar goed, ik had een vissersplekje voor hem gemaakt. Ik heb hier nog het huisje van Bo neergezet. Ik weet niet of die er vorige keer al stond eigenlijk. Volgens mij wel net aan. Dit is meer een doorloopstukje, heel eerlijk gezegd. Dus het zit wel een huisje, maar kijk, zo kom je weer bij het museum uit. Maar ik had hier verder niet echt, omdat het zo smal was, een bestemming voor, zeg maar. Oké, gaan we deze kant op. Dit had ik vorige keer. Dit bruggetje, daarachter zat nog helemaal niks. Ik wilde hier heel graag de boerderij bouwen. Die heb ik gebouwd.
denk dat dit een van mijn favoriete gedeeltes is van het eiland. Ik denk dat ik gewoon iets heb met boerderijen. Wat denken jullie, jongens? Want het is wel elke keer als ik een boerderij maak, dat ik dat zeg. Ja, ik vind dit wel het leukste gedeelte. Ik weet niet waar ze zijn. Oh, je had het gehoord. Ja, wat lief. Want deze doet het ook niet. Ja, jawel, maar dan moet ik die connecten. Dat kan ik wel even doen. Maar ik wil zo meteen ook twee, als ik aan het krankenhuis ga beginnen. Dat is krankenhuis. Dan heb ik er twee nodig. Want anders dan... Maar kijk, mijn pop... Hier, ik doe nu niks. Zie? Ja, dat is echt heel vervelend. Dat mijn poppetje de hele tijd... Kijk, oh. Ze lagen gewoon hier. Oh, ze lagen gewoon hier. Maar ik loop graag langs. Oh, dus, het spijt me zo. Oké, super gênant. Ja, dan doen we die... Oh, je doet hem gewoon zo. Werkt dat? Nee, dan wil die nooit connecten. Misschien als ik ze er, als je ze er daar op doet. Nou, super lief, dankjewel. Ja, slaag je dus. Oh my god, Rikse stem. Wat is er met je stem? Beetje raar met je stem? Ik weet niet, hij is waarschijnlijk een beetje... Ah, kijk. Oké, ik ga even mijn nieuwe controller connecten. Oh, kijk, ik sta stil. De opluchting, jongens. Oh, wat leuk. Oké, super fijn. Hey, ik ga jullie mijn boerderij laten zien. Zag er overigens wel iets leuker uit toen het geen sneeuw was. Moet ik heel eerlijk bekennen. Maar goed, we moeten het er nu mee doen, want het is nu sneeuw. De weg loopt hier dood. Zoals je kan zien staat hier ook van ga alsjeblieft niet verder. Want dan rij je zelf de pletter hier zo tegen deze schans. Dat moet je niet willen. Je kan deze kant op. En waarom ik het leuker vond toen het dus niet besneeuwd was, was omdat ik hier expres... Dit onkruid groeit hier bij design, ja? Dat heb ik hier bewust geplant. Dat werden allemaal van die gele sprieten in de herfst. Heel leuk, maar in de winter ziet hij er iets minder leuk uit. Oké, klein momentje tussendoor, want ik heb weer zo'n ding in de grond zitten. Denk je net van die vervelende fossielen af te zijn, heb je nu die dingen. Oké, nou hier heb ik niet zoveel onkruid geplant bij design hoor. Dit is gewoon lelijk. Ik heb hier mijn pompoentjes. Die mag ik wel weer zeggen. En ik heb hier dus allemaal graan verbouwd. En expres veel water gegeven, zodat er lekker veel ook groeide. Maar ik heb net van Mila een betere gekregen, zo'n korenveld. Maar ik wilde dat dit dus helemaal vol stond. Dus ik denk dat ik die nog wel ga vervangen. Leuk detailtje. Ik heb een boom omgehakt en er een kettingzaag naast gelegd. Kijk, ik sta expres hier, want dan kan je het gewoon goed zien. Ja, dat onkruid dat groeit door. Ja, ik weet het. Dus dat moet ik even plukken. Maar dat gaan we niet nu doen. Wat vinden jullie van mijn boom? Jongens, ik vond het zo creatief van mezelf. Ik heb het ook iedereen in huis laten zien. Kijk mijn boom. Niemand vond het interessant. Jullie wel, toch? Kijk mijn omgezaagde boom. En ik heb hier een bushokje. Ook echt zo'n hele vervallen, oude, vieze, verroeste bushokje, zeg maar. Nou, wat dozen. Ik heb deze lamp expres in het roestig bruin gemaakt. Zodat het echt een beetje ja, wat verouderd werd. Kijk mijn sporen. Ik heb hier ook echt een heel apart vakje in mijn design voor gemaakt. Hè, zodat ik hier van die vieze moddersporen kon maken. Ik vond het vet leuk. Ik heb hier nog één kraampje. Daar zit nog niet zo heel erg veel. Heel interessant. Ja, dank je. Dank je. Nee, mijn camera begint nu al... Nee, mijn camera valt nu al uit, omdat hij nu al zegt dat de temperatuur te hoog is. Nou, is echt iets niet goed met die camera, hoor. Oh, jongens, welkom weer bij No Signal Streams. Ah, wat is dit toch? Nou, dit is toch vervelend? Was vorige keer ook al. Ja, ik wil gewoon niet meer in beeld, jongens. Ik wil voortaan gewoon anoniem blijven. Nou, oh, wat irritant. Ik heb dus, Rick die heeft een hele nieuwe computerkast voor mij hier neergezet. Of, nou ja. Is die nou alweer irritant? Ja, ik wilde dat dus nu ook net verwijzen. Zo droog, no signal. Nou, Melissa die zei al, als in deze stream alles weer goed gaat, dan bel ik de krant hoor. Want dat, gaat, dan is, dat is niet goed bij jullie doen, voor jullie doen. Dus nou, speciaal voor Melissa was deze. Eigenlijk ging alles gewoon goed. Dit was gewoon expres. Nee, ik denk dat de camera gewoon weer ingesteld staat of dat die automatisch uitgaat. Nee, wat heb we... ik al gedaan. Heb ik al even. Oh, wat we vorige keer namelijk hadden gedaan. Wat we dachten was namelijk, mijn computer die koelt aan de achterkant. Dus die warmte gooit hij aan de achterkant eruit. En mijn camera hangt achter mijn computer, want ik film in een hoekje aan de zijkant. Dus wij dachten, waarschijnlijk raakt hij gewoon verhit van al die hitte die de computer afstoot. En dat allemaal zo in die camera smijt. Dus Rick die heeft nu een andere computerkast voor mij neergezet en helemaal in elkaar gebouwd. Zodat de warmte daar, die gaat er bovenuit in plaats van aan de achterkant. Dus we dachten, dan hebben we dit probleem niet meer. Maar nou zegt hij nog steeds dat hij te warm is. Ja, dat kan toch niet?
Nou, Rick gaat er nu naar kijken. In ieder geval echt super lief. Hey, even tussendoor. Ik heb hier een kraampje gemaakt. En in dat kraampje, daar wil ik heel graag iets van vuurwerk in gaan zetten. Nou, weet dat ze dat verkopen. Echt zo niet Nederlands om vuurwerk in zo'n kraampje langs de weg te verkopen. Maar ik had een kraampje over en ik dacht, dat vind ik wel heel grappig. Ik heb hier namelijk... Hey, ik moet nog even mijn pompoendingen terugleggen. Die had ik even geleend. Maar die heb ik nog niet teruggelegd. Dat moet ik nog eventjes doen. Ik heb hier namelijk mijn fruitkraampje teruggeplaatst. Om van die dingen op de grond gezet. Super gezellig. Weten jullie nog, voor de mensen die mijn streams vaker kijken, dat ik in de stream zei, ik wil heel graag een schuurtje bouwen. Heb ik toen niet gedaan uiteindelijk, want ik had toen weer geen ruimte. Heb ik gedaan? Superleuk vind ik het geworden. Kijk, dit is Melba de Boer. Melba de Boer is nog steeds Melba de Boer, jongens. Nog steeds de vriendelijke welkomstboer. Die woont nu hier, zo natuurlijk aan de Nieuwe Weg. En die heeft hier dus een stukje met een schuur. Kijk, die heb ik helemaal gebouwd met... het zijn scheidingswandjes hier zo achter elkaar. En kraampjes. En heb ik achterin een bloemenkast gezet. En is ook weer van die scheidingswandjes. En kijk hoe leuk dat staat. Is toch schattig? Het lijkt toch echt op zo'n boeren... Ja, zie, kijk, jullie vinden dat soort dingen wel leuk. Als ik het thuis stel, is dat... Oh, leuk. Kom jongens, kom kijken. Ja. Kijk hoe leuk. Oh, leuk. Mag ik heel even wat doen? Ja, Rick moet heel veel wat doen, hoor. Hij gaat heel even kijken naar mijn camera-instelling. Dat het niet zometeen weer no signal stream wordt de hele tijd. Als je dan iets kan verplaatsen, dan kan ik ook mijn chat nog zien. Ja, dank je. Maar heel leuk, hè. Ik ben ook echt heel erg blij ermee. Oké, nou, we gaan verder. Ik had hier nog een heel klein stukje over. Dus ik heb hier een moestuintje gemaakt. Eigenlijk met alle andere dingetjes die ik nog had liggen. En nou, hierachter zit eigenlijk niks spannends. Waarom loop ik hier überhaupt heen? Nou, dan had ik hier nog steeds een heel klein stukje over. Waar ik ook niet zo goed mee wist wat ik daarmee moest doen. Dus daar heb ik nu een heel klein bloemkastje gemaakt. Waar je kan zitten. Ja, het is niet echt heel spannend of zo. Nou, dan gaan we naar boven. Ja, ik vermijd nog steeds alles. Dan gaan we naar boven. Hier ben ik een heel klein haventje aan het bouwen. Ik wilde dat eigenlijk groter hebben, maar dat paste helaas niet. Dus mijn haven die is hier zo gekomen. Er staan ook van die boten waar die op de kant staan waar aan gewerkt wordt. Dus mijn haventje. Nou, dit bewaar ik voor zometeen. Ja? Dit ga ik hem op het einde laten zien. Wat schattig. Ja, leuk ziet het eruit, toch? Ik vind het ook echt leuk. Hier hebben we meer speelgoedauto. Oké, gaan we even naar beneden rennen. Whee! Dan ren ik even door mijn parkje heen. Dan ga ik even de andere kant op. Zo. Dan gaan we deze kant langs. Ga ik even hier naar boven. Ja, ik vermijd nog steeds het ene onderdeel van het verboden woord. Want ik ben op dreef. Iedereen zegt... Ah ja, zegt al, je hebt 0 keer het verboden woord gezegd. Ja, goed hè. Ik heb een boot midden op een meertje. Oh, dat is ook leuk, Melissa. Dat heeft Mila inderdaad ook gedaan. Dat staat heel schattig. Nou, hier heb ik nog steeds mijn begraafplaats. Echt super set. Ik denk dat niemand een begraafplaats bijna maakt. En zo. Wie van jullie heeft een begraafplaats? Heeft er iemand een begraafplaats gemaakt? Ik snap het wel hoor. Het is natuurlijk ook niet heel gezellig. Waarom zou je dat ook willen maken? Is hij gefixt trouwens? Ik hoop het. Oh. Ik heb hem even wat harder gezet. Dat hij wat meer koude lucht aanzuigt. Maar kijk, hij begint nu alweer... Ja, hij valt nu alweer uit. Nou! Wat is dit, jongens? Hoe kan dit nou? Dat heeft hij nooit gedaan. Nee. Ja, jawel. De eerste stream. Ja, maar daarna niet meer, toen ik al die nee, video's daarna had. Niet meer. En het slaat... Joh, we zijn weer bij No Signal. Nou, dat is toch vervelend? Je zou toch bijna in staat zijn om die oude camera gewoon terug te plaatsen? Ja, want het is toch vervelend? Jongens, zo'n dure camera gekocht, hè, een tijdje geleden. Elke keer gezeur. Zo, nooit Sony. Echt nooit Sony. Echt altijd. Kinderen heeft het ook, schijnbaar. Nou, maar ook sowieso Sony. Ik heb ook een keer een Sony-telefoon gekocht. De Sony Xperia. Toen dacht ik, ik had hem vooral gekocht omdat er een hele goede camera in zat. En dan wilde ik daar YouTube-video's mee gaan maken. Ja, dat waren mijn allereerste YouTube-video's. Waarbij ik dan van bovenaf iets ging zitten haken. En toen wilde ik die telefoon, omdat die het dus echt gewoon heel erg goed kon filmen. Toen had ik dus die telefoon opgehangen. En na 2 minuten was hij gewoon uitgevallen. En ik had hem best wel hoog, want ik was natuurlijk aan het haken. En toen was hij gewoon midden in mijn opname gewoon uitgegaan. En ik denk, hoe dan? En ik snapte er helemaal niks van. En elke keer ging ik kijken, toen bleek het dus gewoon zo te zijn dat hij oververhit raakte. En daardoor kon dus 2 minuten filmen met die telefoon. En dan was hij oververhit. Dat is toch zielig? Nou, toen dacht ik, ja, sorry hoor. Daar koop ik niet zo'n dure telefoon voor. Dus toen heb ik hem weggedaan. Toen heb ik hem omgeruild voor een... Wat heb ik toen eigenlijk gehaald? Ja, die Galaxy, hè? Samsung Galaxy S8 of zo heb ik toen genomen. Nou, die kon gewoon uren mee filmen, hoor. Nergens last van. Dat was echt gewoon... Nou, ze is nu nooit meer een Sony-telefoon. Maar we horen het wel blazen. Ja, dat geloof ik wel, ja. Mijn fans staan best wel hard aan nu. Maar ja, blijkbaar maakt het helemaal geen verschil. Sorry.
Ik heb een Sony koptelefoon. Ja, dat zal wel goed gaan. Maar Sony opname, dat heeft toch echt wel een beetje issuetjes. Oké, nou, Rick die gaat in de tussentijd heel lief voor me nog proberen van alles te fixen. Dus dat is heel fijn. En anders wordt het weer een beetje een no-signal stream. En dan maken we er nog altijd gezelligs van. Oké, nou, anyways. Dit is nog steeds dezelfde superset begraafplaats. Ik ga er niks meer over zeggen. Hier woont Diana. Ja, hup, let's go. We gaan naar beneden. We gaan richting het strand. Oeh, we gaan netjes over het zebra. Oh, wacht jongens, stoplicht staat op rood. Ik moet heel verwachten. Nou, hier ben ik dus bezig geweest met mijn... Ja, wat is het? Een boulevard? Boulevard. Ja. Ik hoor dat ding blazen. Nou, als het goed is nu minder, want Rick die heeft hem eventjes wat zachter gezet. Ik zal hem zo meteen zachter zetten. Oh. Melissa die zegt, ik ga wel een begraafplaats maken. Ja, nou heb ik helemaal niet jullie antwoorden gezien over of jullie nou een begraafplaats hebben op jullie eiland. Ga naar het krankenhuis. Ja, ik ben onderweg naar het krankenhuis. Ik ben er bijna. Nou, ik ga door rood hoor, jongens. Ik heb volgens mij het groene licht gemist. We gaan gewoon hard gaan rennen. Gaat goed. We hebben hier... Oei, oei, oei. Wat een onkruid. Oei, oei, oei. Wat erg. Nou, hier dus mijn strandje. Super schattig. Dat is nu in de winter wel iets minder schattig dan in de zomer. En in de herfst. Maar oké. We gaan eerst even naar beneden. Ik ben, dit heb ik als allerlaatste erbij gemaakt. Want hier ben ik even een camping aan het maken geweest. Want die moest natuurlijk ook nog ergens. Want ik ging daar nu mijn haventje maken, daar helemaal bovenin. Dus toen moest ik dit verhuizen. Dus toen dacht ik, waarom plaats ik dat niet op het strand? Ik weet nooit wat ik op het strand moet neerzetten. En dacht ik, doe gewoon een camping daar. Ik vind het eigenlijk best wel schattig. Dus ik heb dat nu hier gewoon met een lekker schattig hoekje. Maak dat van die boscampings. Maar nu heb ik gewoon een hele schattige strandcamping hier zo zitten. Samen bij kappen. Kijk, die ziet er ook al uit alsof die tuk zit te chillen op de camping. Dus dat matcht er wel bij. Oké, we gaan naar boven. Ik ga nu niet meer zo vervelend lopen, oké? We gaan nu echt naar het krankenhuis. Ik weet even niet hoe ik dit het beste kan doen. Ik moet echt overal alles eruit trekken. Ja. Niks. Nee, nou ja, moeten we weer die ventilator erop zetten. Oh, gênant. Gênant. Ik wil stiekem wel een begraafplaats, zegt Indy. Ja, je doet er verder natuurlijk helemaal niks mee. Kijk jongens, hier heb ik mijn huis voor hele ernstige gewonde mensen. Die kunnen hier naartoe. Het is van binnen nog steeds een bar. Ik heb die nog steeds niet ingericht, dus dat wilde ik vandaag graag samen met jullie doen. Want ik heb inmiddels wel een heleboel spulletjes verzameld. Maar nog geen idee hoe ik het ga inrichten. Die zit hier zo. Inclusief krankenwaken. Heet dat zo? Hoe kom je aan dat wit teentje? Die heb ik een keer van de Schatteiland. Toen heb ik daar een heleboel van die teentjes meegenomen. Maar ik weet eigenlijk niet hoe je daar komt. Maar volgens mij heeft Mila de laatste eentje gekocht in het winkeltje. Dus volgens mij kan je ze daar gewoon halen. Oké, ik heb hier mijn kledingwinkeltje. Kijk, deze auto is op weg naar de haven. Kijk, ik zie hem gaan. Hier kan je dus zo weer die kant op om naar het parkje te gaan. Nou, daar waren we natuurlijk net al. Ik ga jullie het winkelcentrum laten zien. Ik wil daar wel even iets aanpassen overigens. Is het groen? Yes, let's go. Kijk, ik ben hier bezig geweest met het bouwen van mijn winkelcentrum. Ik heb hier mijn winkelkarretje staan. Ik had ze eerst trouwens zo dwars staan, zeg maar. En dan zag je gewoon 3 karretjes op een rij. Nu moet er wel een no-signal sticker komen, hè? Dat is een goeie, Melisje. toen zei Mila, die had ze op haar eiland, had ze ze zo neergezet. En toen zegt ze, ja, als je dan vanaf hier kijkt, lijkt het alsof die winkelwagentjes in elkaar zitten. Dat vond ik zo schattig, dat ik dacht, dat ga ik ook doen. Dus dan heb ik ze zo geplaatst. Nou, hier dus weer zo'n tralies erachter. Je kan hier eventjes pinnen. Hier heb ik een plein gemaakt. Ik had hier eigenlijk andere boompjes staan. Die wintergroene S heet die, geloof ik. Die heb ik nu bij dat parkje gebruikt. Heb ik even kerstboompjes neergezet. Maar ik wil hier eigenlijk ook even die andere steentjes doen waar dat sneeuw ook op ligt. Hoeveel talen spreek jij maar eens? Nou, Anouk, ik spreek amper Nederlands. Ik ben heel slecht in taal. Was ook niet mijn goede vak op... Zeg gewoon ambulance. Emma, wat ben je super, super intelligent. Dank je. Daar kon ik echt niet op komen op dat woord. Dank je. Ik dacht aan een ziekenwagen. Kijk, dat mag ik gewoon zeggen. Maar ik denk voordat het weer fout gaat. Ik zie... Wacht. Even kijken, hoe kom ik daar? Ik kan er niet uit. Nee, dat heb ik helemaal dichtgebouwd. Ik zie daar weer zo'n dinges. Nou, dan gaan we die zo meteen opgraven. Hier kan je een ijsje halen. Nou ja, dat is nu een beetje koud voor. Willen jullie van binnen zien? Willen jullie van binnen kijken? Of willen jullie eerst nog meer van het eiland zien? Dat we dat huisje zo meteen van binnen doen. Wacht. Pol. Wat willen jullie? Binnen kijken. Eerst nog de rest van het eiland. Hier, mogen jullie stemmen. Go. Komt ie weer. Ja, van binnen. Ja, wacht, ik heb gewoon een pol. Dat is het verboden woord. Ja, nee, maar ziekenwagen niet. Dat mag ik wel zeggen. Maar niet... Hospital.
Dat mag ik niet zeggen. Maar nee, ik spreek niet zoveel talen. Ik kan wel Engels, uiteraard. Maar laat me niet heel goed Engels spreken. Want dan gaat het vaak al wel een beetje mis. Maar ik kan wel heel goed gewoon Engels volgen. Engels films, gaat allemaal prima. Maar dat was het wel. Ik spreek een heel klein beetje Duits. Ein bisschen. En ik spreek een heel klein beetje Frans. Un petit peu. En dan houdt het echt helemaal bij op. Dat is echt niet om over naar huis te schrijven. Wat heel slecht is in talen op school. Oh, jullie stemmen voor binnenkijken. 86% die roept al binnenkijken. Oké, okay, nou jullie hebben bijna al het hele eiland te zien hoor. Dus, maar we gaan naar binnen. Let's go! Hoe lang speel je Animal Crossing? Nou, ik zat te kijken van de week. Stond hij op 630 uur of zo. Echt wel heel veel. Oké, okay, nou, welkom in mijn winkelcentrum. Ik wil dat het winkelcentrum een beetje zo'n vibeje geven. Dat je het gevoel hebt dat je buiten loopt, maar het is overdekt, weet je wel. Maar dat je hier allemaal winkeltjes in kan. Dus ik wil eigenlijk kijken of er uiteindelijk nog een soort van bordjes zijn die ik nog boven de deurtjes kan hangen. Maar dat heb ik nog niet gevonden. Dit krantje trouwens zat nog in Emily de opslag. Dit is namelijk Emily de oude huisje, maar ze heeft nu de eigen Switch. Dus ze speelt het nu op een eigen eiland. Dus vandaar dat ik dit huis heb ingericht hiervoor. Maar wat is dat? Is echt super veel uur. Ja, I know, Antje. Hij staat heel vaak aan en dan doe ik niks. Ja? Don't judge. Selfcare noemen we dat, hè? Selfcare. Oh, Lot die zegt ik heb 985 uur in Animal Crossing. Oh joh, dan valt het mee. Was het niet een maand geleden nog 550 uur? Sst, laat me mijn verhaal doen. Ja, dus dat. We hebben hier een bakkerijtje. Ik heb hier een snackbar gemaakt. En ik heb hier een... Nou, het is een soort van ijssnoepwinkeltje. Ja, gewoon een heel zoetig winkeltje. Zeg een volledige Franse zin. Wow, Rick die komt serieus weer aanzetten met de ventilator. Het is toch erg dit. Zeg een volledige Franse zin. Oké. Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Maurice. Comment tu t'appelles? En j'habite au Le Pays-Bas. Klopt dat? Ik woon in Nederland. En Le Syndicat d'Initiative. Ja? Oké. Okay. Wie weet wat dat betekent. Dat was al mijn Frans. Nee, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kan ook nog tellen tot 10. Gaat ook nog goed. Maar houdt het wel op hoor. Dat is echt wel bijna alles. Ja, un banquet pour demain. Dat kon ik nog. Dat was dan een stokbrood voor morgen. Dat moest ik altijd bestellen vroeger toen ik met mijn ouders in Frankrijk op de camping stond. En deux croissants. En dat gaat allemaal nog wel goed. Ja, au Pays-Bas. Ja, zie je. Dat is het toch. Ik ben serieus Frans aan het maken. Nou, Tessel, dat doe je vast een heel stuk beter dan ik. Ik was heel slecht in Frans. Oké, okay, nou jongens, wat willen jullie als eerste zien? Jullie mogen weer stemmen. Ik heb trouwens boven en beneden ook nog wat. Dus het houdt me niet op. Ja, er komt een heleboel. Maar jullie mogen kiezen. Waar gaan we als eerste heen? Gaan we naar de snackbar? Nog niet roepen in de chat, hè? Jullie mogen gewoon zo meteen stemmen. Gaan we naar de snoepwinkel? Ik hou het wel in de gaten. Als het ja, is goed. Dankjewel, liefje. Of gaan we naar de bakkerij? Oké, okay, let's go. Kies maar. Eén van de drie. De poll staat nu open. Zeg een hele Engelse zin. Hello, guys. It's me. Nee, dat is van iemand anders, hè? Dat is niet mijn tekst. It's me, Nikki. Waarom ik ook daarop kom? Nou, jongens, daar moet je mee doen. Dat was het. Ik heb een 4 voor mensenmaatschappij. Nou ja, daar ben ik ook niet goed in, Naomi, in mensenmaatschappij. Ik ben gewoon overal niet goed in. Ik was alleen maar goed in één vakken zoals scheikunde, wiskunde B. Wiskunde A was ik echt heel slecht in, want ik ben gewoon niet zo heel goed in Nederlandse taal. Dus was te veel lezen. Biologie ging op zich ook wel, als het niet heel veel mega veel leeswerk was. Ja, natuurkunde op zich oké. Okay, maar, oh ja, informatica was ik goed in. Ik was alleen maar goed in van die van dat soort vakken. So speak English to me. No, Melissa, I won't. Oké, okay, jullie hebben gestemd. Snoepwinkel. Let's go. We gaan naar de snoepwinkel. Daar gaan we dan. Wel lekker stil trouwens hier in het winkelcentrum. Geen geroesmoes. Hoi, Nikki. Ja, wist je niet, hè? It's me. Oké, okay, welkom in mijn zoete snoepwinkel. Kijk hoe schattig. Ik heb zelfs echt een superleuk behangetje. Die er helemaal bij matcht. Kan ik hem even goed laten zien? Even kijken. Oké, okay, ja, zo kan ik hem het beste laten zien. Kijk hoe leuk.
En hier heb ik een roze chocoladewand. Nou, dan heb ik hier een vitrine met allemaal gebakjes. Ik heb deze gediy'd, een of andere persik smoothie. En die heb ik gekregen vorige keer. Van een van jullie heeft hij me opgestuurd. Zo tof! Ja, gezellig hè? En deze heb ik laatst gekocht. Die vind ik ook echt heel leuk. Nou, dit ijsje dat had ik al een hele lange tijd. Maar ik wist nooit waar ik het kwijt moest. Dus die kon ik hier nu eindelijk gebruiken. En we hebben sinds kort de optie om dingen aan het plafond te hangen. Dus deze lampjes die heb ik gekocht bij de DLC. Die heb ik meteen opgehangen. Die vind ik super schattig. Echt zo enorm truttig. Maar ze staan in deze winkel zo leuk. Dankjewel Sabrina voor de superchat. Ga je geen Switch OLED kopen? Oké, ik heb wat gemist. Wat is dat? Wat is dat? I need to know. Is dat een nieuwe? Rijden die auto's ook echt? Nee, maar je kan ze wel verplaatsen. Nou goed, dat dus. Ik had eerst hier iemand nog achter de kassa staan die dan in zo'n roze jurkje, zeg maar, hier zo stond. Maar de kinderen die zeiden, ja, maar we willen af en toe wel eens gewoon naar jouw eiland komen met z'n tweetjes. En dan willen we daar spelen. En dan vinden we het leuk om zelf achter de kassa te staan. En niet altijd al die onthoofde mensen. Dus ik mocht het niet plaatsen, oké? Het stond heel schattig. Oh, dat is de nieuwe Nintendo Switch. Oh, nee, maar wat is dat? Nee, ik heb weer wat gemist, jongens. Jongen, jongen. Nou, waarschijnlijk wel. Rick en die gaat het wel weer kopen. Oké, let's go. Ik heb trouwens nog zo'n tafeltje besteld. Nog zo'n blauwe en van die roze stoeltjes. Ik vond het altijd wel leuk om buiten ook nog erbij te plaatsen of zo. Maar dat heb ik dus nog niet gedaan. Die staat er nog niet. Er staat nu nog een pinautomaat. Oké, nou, dan gaan we nu even naar de bakkerij. Goed, dan doen we daarna de snackbar. Hé, maar eens vraagje. Waar kan je de polls zien? Ik zie ze niet in de chat. Nee, als het goed is, Sielke, kan je ze gewoon in de chat zien. Maar ik zou het even aan de moderators vragen als ik jou was. Want ik denk dat je ze gewoon moet kunnen zien in de chat. Oké, dit is mijn bakkerij. Kijk hoe schattig. Dit is mijn favoriet. Want ik hou heel erg van deze kleurtjes zo. En deze gewoon stijl. Ik heb hier ook zo'n schilderij. Want dit was blijkbaar weer fake. Red heeft me weer van die fake troep zitten verkopen. Dus die heb ik hier opgehangen. En die poster heb ik gekregen van Bladders. Dus die heb ik daar opgehangen. En al die dingetjes die ik heb zitten bakken. Kijk nou hoe gezellig. Brood en een of andere bruine suiker. Kijk, hier heb ik wel trouwens een onthoofd iemand achter de kassa gezet. Omdat ze hier toch niet erachter konden. Dus dan maakte ze het niet zo uit. Deze is fantastisch. Dit is mijn favo, zegt Jolien. Ja, dat heb ik dus ook. Ik hou echt heel erg van deze sfeer. En ook van hoe dit er zo uitziet met dit. Waar je zo wat kan weggooien. Zo schattig vind ik deze. En hier hoe je zo kan zitten met die hapjes standaard. Oh. Echt heel leuk. Dus toen ik hiermee bezig was, had ik zoiets van, ja, dat restaurant wat ik heb ingericht, dat ga ik ook echt even omgooien. Want zeker omdat je nu zelf kan koken, kan je echt zoveel lekkere dingen maken. En je kan tegenwoordig accentmuren aangeven. Dus je kan nu ook één muurtje een ander behangetje geven. Nou, dit behang. Jongens, dit behang. Dat is toch gewoon geweldig. Dat matcht toch echt zo goed. Het is eigenlijk een koffiewinkelbehang trouwens, die andere die je erachter ziet. Maar ik vond het wel leuk staan. Zeker zo met die plankjes er ook nog bij. Dus dat, mijn bakkerij. Neem lekker een koekje als je binnenkomt. Die zijn gewoon gratis, kan je gewoon pakken. Dus ik kom alleen maar binnen voor de koekjes. En weet je waar ik krankenhuisspullen kan vinden? Ja, die kan je best wel vaak kopen bij de Nookshoek. En je hebt ze ook wel eens op je DLC-eiland. Kijk, dit bordje trouwens ook hier. Die kwam ik laatst ook tegen in een Nookshoek. Zo'n bordje voor aan het plafond. Staat omdat je kan pinnen en zo. Met zo'n trap naar boven, vond ik ook zo leuk. Oké, snackbar. Die heb ik echt ingericht. En mijn idee hiervan was wel echt van, oh, dat is leuk, minder leuk trouwens. Imane zegt, mijn zus die ligt in het krankenhuis. Dus dat is niet heel fijn. Sterkte voor je zus. Ik hou het goed vol trouwens, met het verboden wordt. Melissa gaat niet blij met me zijn vanavond. Kato zegt, prachtig. Oh, dankjewel. Nou, deze heb ik echt een beetje gierig ingericht. Ik weet niet hoe de snackbarren er bij jullie uitzien. Sorry voor iedereen die snackbar runt. Alle snackbarren waar ik kom zien er zo uit als deze. Dus de kinderen die zeiden ook meteen, oh ja, dit voelt echt als een snackbar. Je ruikt ook gewoon het frituurvet al, weet je. Milan noemde het zelfs een beetje een gierige inrichting. Nou, dat is wel hoe ik snackbarren ken. Ik ken ze niet echt mega luxe. Ik kom waarschijnlijk in de verkeerde snackbarren. Maar dat is altijd wel een beetje een bij elkaar geraapt zootje van geel. En ja, gewoon zo. Dit vibeje dat hier hangt. Zo voelt het wel, zeg maar. Ze hebben wel een afzuiger opgehangen. Kijk maar, die hangt daar bovenin. Het scheelt iets voor de stank, maar echt serieus. Als ik hier binnen ben, ik ruik gewoon frituurvet. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar ik heb niet zin in een patatje met. Maar ze hebben ook gezond slaatje, kan je hier ook halen. Maar dat is eigenlijk voor... Dit was, je moet je even een beetje inbeeldingsvermogen voor hebben, maar dit is eigenlijk... Hier liggen de kroketten en de frikandellen, ja? En de doosjes.
Deze is zo echt. Nou, gelukkig Jolien, want ik kan me er dus ook echt in vinden. Al net zo'n beetje een troepje. Oh, Charlotte niet. Charlotte, waar woon jij? Want ze zegt, sorry, bij ons ziet de snackbar er heel anders uit. Nou, dan ben ik echt heel benieuwd hoe jullie snackbar eruit ziet. Want ik wil ook wel eens een keertje een luxe snackbar. Ik kom altijd bij van die gierige. Dit is nog netjes. Ja, nou dat is. Even kijken of ik hier ook iets aan de muur heb opgehangen. Ja, ja, ja. Kijk, zo'n net niet matchend schilderij, weet je wel. Met van die zo'n vies muurtje. Ja, ja, ik vond het helemaal top. Helemaal top vond ik dit. Volgens mij trouwens kun je deze boxjes kan je ook nog aanpassen. Maar ik heb er maar eentje. Ik weet niet of ik die kan nabestellen eigenlijk. Ik denk het wel. Volgens mij kan je die ook nog aanpassen. Dus dan kunnen we ook nog een keer zo'n designer opdoen van iets. Oké, jullie mogen weer even stemmen. Waar gaan we als eerste naartoe? Mogen jullie kiezen? Boven, en dan zal ik alvast vertellen wat er zit, want dan weet je ook wat je kiest. Boven zit de kledingwinkel. Beneden zit de supermarkt. Wat doen we? Hier, mogen jullie kiezen? Wat wil je als eerste zien? Kledingwinkel of de supermarkt? Ze zijn allebei heel erg leuk. Maar nou mis ik nog best wel wat spulletjes hoor. Mijn snackbar ziet er echt zo uit. Ja toch Chris? Nou, ben ik blij om. Kunnen jullie goed vinden. Wij hebben echt zo'n Amerikaanse frituur. I love it so. Met blauw, rood en geel. Oh Lise, dat is echt heel leuk. Dat is echt leuk. Toen ik vroeger in Almere woonde, toen hadden wij in Almere hadden we een park. En in dat park hadden we zo'n American Diner zitten. Gewoon echt midden random in zo'n hele grote... zo'n oude Amerikaanse bus. Iets was het volgens mij ook. En die hadden ze van binnen helemaal verbouwd tot een diner. En dan hadden ze dus ook die hoekjes gemaakt. Zo echt met die bankjes en zo'n tafeltje. En dan kon je dus American Pancakes bestellen en zo. Was zo schattig. En dat was dus dan ook echt helemaal in dat stijltje ingericht. Dat is echt heel leuk. Daar kwamen we pas achter toen we bijna gingen verhuizen. Toen dachten we, oh dat is echt wel leuk. Maar ja, het is failliet gegaan. Dus je kan er niet meer heen. Denk ik. Tenminste, toen we net weggingen, stond dat in de krant van dat ze failliet gingen. Dat het wegging. En toen dachten we, oh nou... Dan gaan we dat ook niet meer missen in ieder geval. Ik denk dus, omdat wij het ook niet wisten dat het zat... terwijl het bij 5 minuten loopafstand zat van ons huis... dat er iets niet helemaal goed was gegaan in de marketing, denk ik. Maar is, noem de snackbar Fria Chick. Jeetje, zullen we het gewoon niet doen? Oké, jullie willen eerst boven kijken. 54% zegt boven. Oké, gaan we naar boven. Kijk trouwens ook mijn bordje. Zie, helemaal in stijl. Helemaal in stijl. Oké, naar boven. Dan gaan we naar de kledingwinkel. Ja, deze is echt leuk. Ik heb zoveel leuke spulletjes, joh. Dit is echt, het voelt zo erg als een kledingwinkel. Dan wel zo'n wat kleiner, hè. Meer zo'n soort van boutiquejes, zeg maar. Ik heb kledingbehang. Ik heb wel echt maar één. Ik heb ook geen accentmuur hier. Het is gewoon, oh jawel, ik heb hier nog een muurtje. Omdat ik altijd anders wel heel veel kleding vond. Dus daar heb ik... Een museummuurtje is het volgens mij niet echt iets heel spannend. Ik heb pashokjes neergezet, wel 2 verschillende. Maar joh, eentje voor de kinderen en eentje voor de volwassenen of zo weet ik veel. Ik heb hier een heel klein gedeelte in het een beetje roze. Met allemaal van die doosjes erbovenop. Oh my god, zo mooi! Ja, dit is leuk hè? En een wat chiquer vloertje. Ik heb er wat van die paspoppen ingezet. Nou, ik vond dat wel leuk. Zo'n tafeltje waar dan zo'n bordje op staat. En dat je dan... daar dus ook allemaal van die kledingstapeltjes hebt. Dus ik heb hier nog zo'n theetafeltje geknutseld en neergezet. Nou, hier bovenop, dit zat dan weer een Emily de opslag. Die had nog een bruidsdingetje en zo'n haarbandje zitten. Toen dacht ik, ik kan ook nog van die poppenhoofden er bovenop zetten. Alsof je dat nog kan kopen. Dus toen heb ik dat er ook nog bij geplaatst. Vond ik ook wel heel schattig. En hier nog een horloge dingetje. Nou, nog meer van die rekken, allemaal verschillende. Met weer vet veel dozen er bovenop. En kijk, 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 als ik erachter sta, hè. Oh, wacht, even de camera goed zetten. Zo. Hallo mevrouw, u wilt iets kopen? Het voelt toch echt heel echt? Dit is toch leuk? Chiarella zegt in Beatrix Park. Ja, inderdaad, in het Beatrix Park. Dat was echt pal achter mijn huis. Daar woonden we echt heel dichtbij. In Beatrix Park staat trouwens ook echt, voor de mensen die niet uit Almere komen. Er was dus een park in Almere. Er zat ook echt een super groot skatepark. Daar kwam ik vroeger echt heel erg vaak. En nu ik zoveel rolschaats denk ik wel eens, ah, als ik daar nog had gewoond, jongens. Dat skatepark was zo groot. Daar was ik zo blij mee geweest nu. Maar ja, helaas. Jij bent zo goed in bouwen. Ah, dankjewel. Ik heb een lesje gezegd, nee, dat ziet er echt uit als een luxe kledingwinkel die ik vermijd. Nou, weet je, ik ook hoor. Want over het algemeen als je binnenkomt is dat meteen, goedemiddag. Kan ik u ergens bij helpen? Nee, ik wil gewoon even kijken. Oké.
maar is dit dan niet misschien iets voor jou? En dan voel ik me altijd heel erg opgelaten als ik dan in 2 minuten weer naar buiten wil. Omdat ik niks wil kopen en dat ik gewoon alleen eventjes wilde kijken. En dan gewoon weg wil gaan. En hier in het dorp hebben we dus alleen maar van dit soort winkeltjes. Het heeft me ook echt 2 jaar geduurd voordat ik daar voor de allereerste keer naar binnen durfde. Want ik vond het echt te eng. Omdat ik hier dan ook niet vandaan kom. En ze me dan meteen aanspreken. En dan loop je in je eentje zo'n heel klein winkeltje. Weet je wel, waar je zo'n winkel... Oh, ik krijg er echt mega stress van. Melissa, ja, zo vet irritant. Trouwens, ik heb dat nu niet meer. Hè? Ik heb me daar overheen gezet. Ik ben toen gewoon daar die kledingwinkel binnen gegaan. Superleuk vrouwtje die daar werkt. Echt super aardig mensen. Helpt me ook tegenwoordig altijd. Dus nu is het gewoon echt leuk. Nu kom ik dan binnen en is het echt van... Hé, hey, daar ben je weer. Heb je weer een beurs? Nee. Heb je weer nieuwe kleding nodig? Ja. En dan gaat ze me helemaal helpen. Ze weet ook precies wat ik leuk vind. Dus dat is dan wel weer... Als je het dan eenmaal eroverheen hebt gezet, is het wel heel leuk. Ze houdt zelfs allemaal dingetjes voor me achter. Omdat ze weet dat dat voor mij is. Dan zegt ze, ja, heb ik nog wel eentje van liggen? En dan haalt ze dat voor me. Ze weet ook precies mijn maat. Dus dan is het eigenlijk wel weer heel fijn. Dus ik ben altijd heel blij met haar. Ze zal niet kijken. Maar Ingrid, als je kijkt, ik ben heel blij met je. Dus je moet je er even overheen zetten. Dan valt het mee. Oké, nou, mijn kledingwinkel dus. Let's go. We gaan hier weg. We gaan naar beneden. Jaden zegt dat er heel veel besmettingen in mijn klas zitten. Zit ik thuis in quarantaine. Hè? Wat vervelend. Nou, hopelijk blijft het jou bespaard. Maar wel heel vervelend. Ja, maar het zijn vaak te dure winkels. Ja, Melissa, gelukkig valt het hier mee. Hier hebben ze gewoon ook only kleding en zo ertussen hangen. Ook wel wat duurdere merken, maar ook vooral gewoon de merken die ik eigenlijk ook altijd wel haal. Zoals Lofi's en Only. Dus dan is het wel te doen. Oké, maar ik ga ook niet in van die winkels naar binnen waar het dan €600 voor een Louis Vuitton jurkje is hoor. Want dan weet ik ook niet wat ik moet halen. Kijk jongens, we zijn in mijn supermarkt. En nu snappen jullie waarom mijn pompoentjes er net niet lagen. Kijk, die liggen hier. Ja, had ik even nodig. En ik heb nog een nieuwe hoor in mijn opslag. Maar die moest ik er alleen nog even neerleggen. Maar dat heb ik niet gedaan. Wat ik dus nog niet heb. Ik had wel... Even voordat ik zo meteen even een heleboel verhalen door elkaar eens te vertellen. 1 ding. Hoe tof is mijn behang? Kijk nou. Hoe tof is dit behang? Die vriesvak lijkt wel echt. Dit lijkt wel echt. Dit is toch geweldig? Dit voelt echt als een buurtsupertje, zeg maar. Zo'n heel klein supermarktje. Melissa, waar ook alles 10 keer duurder is dan bij de Albert Heijn. Want het zo'n klein winkeltje is. Heb ik hier gemaakt. Maar wat ik dus nog niet heb, zijn van die schappen waar dus al dat... eten in zo ingelegd kan worden. Dus ik heb hier van die barretjes, van die toonbankjes zijn dit. Van die wachtbalies, geloof ik, heet het. Dat heb ik op me neergezet. Daar heb ik van alles opgezet. Ik heb van alles zitten knutselen en zitten maken. En dit is gewoon volkorenmeel wat ik heb zitten maken. Dat heb ik neergezet. Nou, die blikjes die heb ik dan bij de Tom Nook weer vandaan. En bij de DLC kon je die meenemen. Nou, brood is geknutseld, fruitmandjes en zo. Dus dit zijn eigenlijk gewoon allemaal DIY-receptjes. Ik heb ook nog een heel stapeltje met winkelmandjes. Daar heb ik een DIY van, maar daar heb ik dus 5 winkelmandjes van nodig. Vorige keer was Red op mijn eiland en die verkocht winkelmandjes. Ik dacht, top. Dan haal ik er meteen een heleboel. Maar ik dacht dat ik er 3 nodig had. Dus toen heb ik er 3 nu gekocht. En ik had 5 nodig. Dus ik kan nog steeds mijn winkelmandjesstapel niet maken. Dus die moet ik nog even bestellen. Is alles daar gratis? Ja hoor, lieverd. In deze winkel is alles gratis. Hier mag je gewoon gratis shoppen. Er staat wel echt iemand achter de kassa. Maar alles is for free. Of, dit staat normaal buiten als ze dingen gratis hebben. Of staat het ergens bij. Kijk, dit is ook wel een beetje de opslag. Weet je, ze hebben niet zo heel veel opslag in het ding. Want ik zat ook gewoon dit rek gewoon neergesmeten, zeg maar. Nou, hier had ik ook weer iemand achter de kassa staan. Maar dat mocht ook weer niet van de kinderen. Want Mila wilde heel graag hier zo in de supermarkt spelen. Dat hebben ze overigens nog nooit gedaan. Ik denk ook dat ze het nooit gaan doen. Maar hè? Mocht niemand achter de kassa zetten. Kijk, je kan ook met het winkelwagentje. Oh nee, mag niet, want het is natuurlijk niet mijn huis. Anders dan gaat hij heel zwaar. Alsof er iets mis mee is. Dus ik mag even bij je shoppen, maar is jou hoor. Kom maar even in mijn winkeltje shoppen. Ik zie alleen maar dezelfde dingen in de chat. Oh, echt waar? Zitten mensen de hele tijd weer hetzelfde te zeggen? Ik heb die schappen wel voor je. Ah, Lisette, dat is lief. Nou, ik ben nu even met... ik ga nu eventjes... ik ging bijna zeggen. Ik ga nu eerst eventjes aan het krankenhuis gaan beginnen. Gaan beginnen. Dat is niet goed Nederlands, maar dat maakt niet uit. Hamsteren! Maar ja, ik heb hier nog van die... die dingen neergezet. Van die kastjes. Deze had ik nog. Die stonden vroeger ooit op mijn eiland. Maar ik gebruikte ze nu toch niet meer. Toen dacht ik, ik zet ze gewoon hier erbij. Dus dat was alweer mijn hele winkelcentrum. Dat is eigenlijk best wel snel ingericht. Het verzamelen duurde langer dan het inrichten. Maar het is leuk, hè? Dat is heel schattig zo, toch? Ik ben er ook erg blij mee. Dus ik wil nog wel een aantal leuke dingetjes verzamelen. Ik had hier in het begin trouwens nog in het midden een fontein neergezet. Maar het wordt heel krap om doorheen te lopen. Dus het is een beetje kaal. Ik wil hier eigenlijk nog wel iets aan doen. Maar komt wel. Dat dus. Leuk?
Dan hebben we nu weer lekker muziekje, want het is wel heel stil in mijn winkelcentrum. Er mag wel een muziekje aangezet worden. Kijk, dit is beter. Yes, drinken. Dank jullie wel allemaal voor de reminders. Ik ga drinken. Dat winkeltje, dat lijkt echt op zo'n winkeltje op een camping. Ja, Suus, dat zei Rick inderdaad ook al. Echt zo'n, inderdaad, zo'n Centerparks winkeltje. Klopt. Oké, nou, als je hier zo tussendoor loopt, dan kom je in de opslag, zeg maar, van het winkeltje. Dus kijk, er staat hier ook een vrachtwagen. Die is aan het laden en het lossen. Er staat hier ook weer zo'n rolcar. En dan heb je hier, ja, jongens, dat hoort er ook bij, hè, bij het gewone leven. Niet alles is mooi en netjes. Dit is een troephoek. Het winkelcentrum heeft een hartstikke boel rotzooi, weet je wel. Dus dat dumpen ze gewoon hier zo, met al die schappen en wat zijn het, van die rolkarren. Containers, nee hoor, ik hoef niks weg te gooien. Vuilniszakken, nou, dat staat allemaal hier. Allemaal troep. Ja, lekker verstopt achterin op het eiland. Die vrachtwagens moeten natuurlijk ook ergens tanken, dus dat kunnen ze hier doen. Bedacht me dit later pas, dacht ik, oh, was weer vet leuk geweest als we een heel leuk tankstation hadden gemaakt. Maar ik weet dus niet waar. Dus ja, hè, dat gaat niet. Kijk, hier rijden mijn vrachtwagens ook naartoe. Dus dit is eigenlijk de achteringang van mijn park. Dus niemand ziet dat op mijn eiland. Maar als je dus hier achterloopt, dan kom je dus eigenlijk gewoon echt in het industriële gedeelte. Van het laden, het lossen en de troep. Ja, moet toch ook ergens? Gewoon een troephoek. Heel normaal. Ja, hey, nu ik hier toch ben. Ik schep meteen even dit ding uit de grond. Wat is dit? Hey, weet je wat ik trouwens heb gedaan? Ik heb ze vorige keer allemaal in mijn kamertje gezet. In mijn gamekamertje. Ik heb mijn huis ook ingericht hoor. Die ga ik jullie ook laten zien. Ik heb ze allemaal in een kamertje gezet. Toen maakten ze me toch een herriejongen met elkaar. Oh, wat een chaos. Ik had ook nog muziek aanstaan. Dus daar gingen ze ook nog allemaal op. Ik had ze allemaal aan de muur gezet. Nou, ik heb ze allemaal weer weggehaald. Ik werd er helemaal gek van. Dus ik vind het echt zulke rare dingen. Ik weet echt niet wat ik hiermee moet. Weg ermee. Nou, oh wacht, ik zie nog een postfles. Die ga ik ook nog even oppakken. Maar 9 van de 10 keer wat erin zit. Oeh, recept heb ik wel. Wat hebben we? Ingelegde groenten. Oh, heb ik al, jongens. Heb ik niet? Oké, dan dump ik die even op mijn dubbelplek. Ligt niet zoveel meer op mijn dubbelplek. Helemaal niks meer zelfs. Want Kitta die heeft tegenwoordig ook Animal Crossing. Dus die kwam even langs op mijn eiland om wat geld te halen, uiteraard. Doodlehummer, ik ben tegenwoordig sugar daddy geworden. Maar ik heb ook zoveel geld nu. En toen was ze dus meteen hier. Toen zei ik, ik heb hier nog een heleboel van die DIY's liggen die ik toch dubbel heb. Dus die heeft ze meegenomen. Of eigenlijk meteen opgeslagen. Dus ik leg die voor de klaar. Dan heeft ze ingelegde groenten om voortaan te kunnen maken. Mijn woonkamer staat vol met die dingen. Een lawaai. Ja, maar echt joh. Ik vond het echt. En ik vond het ook helemaal niet leuk. Er zat er eentje tussen. Die doet echt dit. Echt zo'n spartelen vet druk met zijn armen. Nou, die vond Mila natuurlijk weer het grappigste. Mila die houdt op van drukke dingen. Dus ja. Maar voor de rest, ik had er helemaal niks mee. Oké, ik ga jullie mijn huisje laten zien. Goed. Die is echt ook heel schattig geworden. Die is ook echt heel erg leuk. Oh, dan heb ik wel meteen één dingetje in mijn huis dat ik wil gaan aanpassen als ik er toch ben. Begin nu aan je krankenhuis. Nee, nog niet. Ik moet nog eerst even. Ik moet sowieso alles voorbereiden. Hè? Ik moet alle spullen uit mijn opslag die kant op brengen. Zo, dus ik moet sowieso naar binnen. Nou, welkom in mi casa. In mijn huis. Voor de mensen die geen Spaans spreken zoals ik. Is het Spaans? Of is het Italiaans? Nee, toch? Nee, Spaans, hè? Welkom in mijn huis. Ik heb hier gezellig, helemaal gezellig gemaakt. Ik vind het heel schattig zo. Ik heb een sneeuwwandje met allemaal witte wandjes. Mijn piano staat hier. En ik heb helemaal gezellig muziekje aangezet, want ik wist dat jullie op bezoek kwamen. Oh, nee! Oh, altijd krijg ik bezoeken. Wel zo vervelend. Tijdrekker, ja. En zo met deze 10 uur. Ja, sorry jongens. Ik moet gaan. Te laat. Oh, het is Italiaans. Oké, sorry. Nou, ik heb Marshall ook nog op bezoek trouwens. Ik vond het trouwens echt serieus een leuk liedje. De kinderen kenden dit liedje ook. Volgens mij wordt hij gebruikt in een Mario Kart level. Maar ik vind het altijd wel leuk omdat het anders in die huisjes zo stil is. Dus ik zet eigenlijk altijd wel muziek in neer. Oké, nou, we gaan. Ik ga jullie mijn slaapkamer laten zien. Ik bewaar het allerleukste voor het laatst, dat is de zolder. Dat vind ik zelf de allerleukste ruimte. Gewoon weglopen, ja. Ik ga gewoon weglopen. Gewoon achterlaten die Marshall. Ik vind dat zo'n stomme feature. Dat de mensen op... Ik snap het idee hoor. Als je het spel speelt is misschien leuk. Maar ik kom soms gewoon in mijn huis omdat ik even wat wil doen. En dan komen ze zomaar langs. Kan ik niet meer in mijn opslag normaal wezen. Kan niet meer verbouwen. Weet je, dan denk ik, ga weg. Echt heel vervelend. Oké, mijn slaapkamer. Dit is leuk, hè?
Ik vind mijn slaapkamer zo gezellig. Ik heb van die boekenwanden geknutseld. Van die hele hoge. Die heb ik staan maken hier. Boem, boem, bisch, bisch in mijn kamer. En er is weer een accentwandje. Dat vind ik ook zo leuk. Dat dat gewoon nu kan. Achter de muur. Mijn bed. Ja, een beetje truttig. Niet helemaal mijn smaak. Maar alle bedden in dit spel zijn niet helemaal mijn smaak. En een beetje moi. Dus ik vond dit het beste tweepersoonsbed dat er was. En dan vond ik deze sprei dan nog wel gaan. Dus als je vergelijkt met allemaal. Dan is deze wel echt het beste. Met mijn schattige boekenkastje heb ik ook nog een boem boem bus bus hier zo midden in mijn kamer. En ja, kunst. Want ja, moest iets neerzetten. Want ik heb dit gemaakt. Die ramen zijn leuk, hè? Die waren gewoon te koop ook bij de Nookshoek. Dat bed is echt leuk. Oh, nou thanks Esther. Dan vind ik hem ook leuk, als jij hem leuk vindt. Oké, okay, nou, we gaan hier weer weg. Weg uit mijn secret room. Doe me denken aan Sims. Ja, hè? Lekker truttig kamertje inderdaad. Ja, dat doe ik dat ook altijd inderdaad. Zo'n behangetje erachter en net een ander kleurtje. Nou. Oh, hij gaat weer weg. Nee. Dat is goed, tot later. Bye bye. Ja, dat was echt superleuk. Heel gezellig. Kom nooit bij mij op bezoek in het echt, mensen. Dat is blijkbaar ook met je omga. Ik ga gewoon naar mijn slaapkamer en daarna is het gewoon bonjour. Oké, okay, nou, we gaan hier naartoe. Hier, nee, ik ga niet piano spelen. Kom, we gaan naar de keuken. Ik ga jullie mijn keuken laten zien. Zeg dit! Krankenhuis! Nee, Lana, ik trap er niet in. Het gaat gewoon lukken. Ik ben super scherp vandaag. Gaat helemaal goed komen. Welkom in mijn keuken. Ik vind de keuken op zich wel leuk, maar ik ben nog niet mega tevreden. Maar dat is meer, ik heb gewoon nooit zo heel veel leuke keukenspelletjes. Dus ik zet altijd maar van die... Ik heb heel veel leuke keukenspulletjes. Volgens mij is er gewoon niks meer. Maar ik weet gewoon nooit hoe ik het moet inrichten. Ik vind deze kast heel leuk. Die heb ik geknutseld. Die heb ik ook weer volgesmeten met wat van die troep. Ik heb een blikjesautomaat. Want, hè? Waarom niet? Ik was rijk in deze game, toch? Dus naast de koelkast heb ik ook gewoon een blikjesautomaat in huis. Ik heb een televisie, zodat ik lekker mijn favoriete Jamie Oliver kan volgen terwijl ik kook. Ja, doe ik in real life ook. Echt altijd. Koken. Natuurlijk dan, hè? Niet Jamie Oliver kijken. Dat doe ik namelijk ook nooit. En dan heb ik hier mijn koelkast. Nou, dit is eigenlijk hetzelfde behang als dat van net. Ik vind die witte wel leuker, maar die hadden ze niet meer te kopen in de Nookshoek. Dat was namelijk alweer de volgende dag dat ik dat bedacht. En toen dacht ik al, ze hadden toen die zwarte. Toen dacht ik, dan doe ik die zwarte. Oh, je bedoelt au revoir, denk ik. Oh ja, dat kan ook. Maar je kan ook gewoon bonjour zeggen, toch, als iemand weggaat. Maar oké, je hebt gelijk. Het is inderdaad au revoir. Ziekenhuis. Oh! Zei ik het nou, Doodlehummer? Maar volgens mij moeten we het krankenhuis maken. Doodlehummer, zei ik het nou echt? Ik zei het heel zachtjes, hè? Jullie hebben dat niet gehoord. En ik maakte mijn woord volgens mij ook niet af. Gaat het zo goed? Dan ga ik dan nu gewoon... het helemaal verkeerd doen? Ooievaar. Nee, niet Indie. Ik zei niet ooievaar. Ja, je zei het. Oh, Doodlehummer. You were on my side. Wat is dit nou? Jongens, ik ga vanaf nu Doodlehummer eruit smijten als een moderator. Oh nee, kijk jullie allemaal blij zijn. Nou, oké. Okay. Ik gun jullie plezier. Kom maar door met die emoji. Doe maar, doe maar. Hé, dan hebben we er eentje. Nou, vooruit. Oké, okay, nou mijn keukentje dus. Ja, we gaan snel verder voordat ik hier nog meer allemaal rare dingen ga zeggen. Maar is dit dus een wonder nul keer het verboden woord gezegd? Oh my god, ik typte het en je zei het. Ja, je moet dat ook niet zeggen, dan jinx je het. Daardoor ging het mis. Het is jouw schuld. Ja, helaas, helaas. Het staat ook lekker in beeld. Kijk maar, je kan hier nu zo hieronder. Zie, zie, mijn hoofd daar zo met een kruis. En dan eentje. Zijn jullie blij? Ja, zijn jullie blij? Oké, okay, let's go. Sharon is helemaal blij met haar lavalamp. Ja, leuk is die, hè? Die moest wel toegevoegd worden nu. Voor de mensen die niet weten waar het over gaat, kijk even de vorige stream terug. Dan snap je hem helemaal. Oké, welkom in mijn badkamer. Zoals jullie weten kan je tegenwoordig accentmuurtjes maken. Maar ik wilde natuurlijk dat weer op een heel klein stukje. Dat kan niet, want je hebt altijd wel een heel muurtje. Maar ik wilde heel graag een douchehok. Dus wat heb ik gedaan? Heel creatief. Je kan tegenwoordig kamerwandjes maken. Dus ik heb er 3 gemaakt. Er staan er hier 3. Dus ik heb er 2 zo gewoon weer daar tegen de muur gezet. En eentje dus zo schuin. Waardoor ik nu nog maar een heel klein stukje van dit behangetje kan zien. Hey.
Heb ik de creatief opgelost of niet? Ik heb hier dus nu mijn inloopdouche. Nou, jullie vonden mijn pak toch niet mooi, dus ik laat het wel nat worden dan. Lavalamp stream de best, zegt Sunpipe. Ja, super grappig was dat. Oh, wat erg. Waarom ligt er een boek? Nou, je bent niet de eerste die dat vraagt. Rick die vroeg dat ook al meteen. Maar wat doe je als je in bad zit? Ja, ik tenminste. Als ik in bad zit, lees ik een boek. Daarom zit ik nooit in bad, mensen. Want ik haat lezen. Maar als ik in bad ging, dan las ik een boek. Oké, tegenwoordig als ik in bad ga, dan neem ik mijn telefoon mee. Ik weet niet wat jullie doen. Wat doen jullie? Wacht, ik ga daar een poll van maken. Wat doen jullie? Als je ooit in bad gaat, hè, dan niet een heel verhaal ophangen. Ik heb geen bad of ik ga nooit in bad, want ik heb geen geduld voor. Als je dus ooit gewoon een keer in je leven in bad gaat. Als je ooit in bad gaat, wat doe je dan? Boek lezen? Of je telefoon lezen. Je telefoon lezen. En niet andere dingen hoef je niet te antwoorden. Dat hoef ik allemaal niet te weten wat je nog meer in je bad zit te doen. Esther zegt, nee, ik ben altijd bang dat mijn telefoon erin valt. Ja, mijn telefoon zit tegenwoordig waterdicht, hè. Dus als je iPhone onder water valt, dan is er helemaal niks aan de hand. Dus je kan prima met je telefoon in bad zitten. Telefoon in bad, dat is zo gevaarlijk. Just saying, Sarah, waarom is dat gevaarlijk? Telefoon lezen. Kijk, zie 88%. Ja, dat heb ik dan. Ik zit wel eens bij de kapper. Ja, ik denk dat is vrij normaal. Ik zit wel eens bij de kapper. En dan vraagt ze ook altijd als mijn haarverf aan het intrekken is. Wil je wat lezen? Of vermaak ik je wel? En dan denk ik echt, ik ga toch niet zitten lezen? Nee, ik heb mijn telefoon. Weet je, ik vermaak me wel hoor. Geef mij maar mijn telefoon. Maar elke keer zegt ze dat dus weer. Wil je wat lezen? En dan zeg ik weer, hoe lang ken je me nou al? Je weet toch dat ik gewoon mijn telefoon wil? Oh ja, oh ja, oh ja. Nou ja, hier dus niet. Hier lees ik een boek. Daarom ligt hier een boek. Want ik ben in bad. Kijk, mijn bad is ook aan het volstromen. En mijn boek ligt klaar. Ik veel. Moet ik er anders neerleggen. Oké, maar jullie zijn dus ook telefoon lezen. Nou, zodra ik een telefoon kan neerleggen, zal ik er een telefoon neerzetten. Goed? Nou, hier is mijn wc. Mijn wastafeltje. Nou, je gelooft het wel, denk ik. Dit is een beetje agnebbes dat ik hier mijn dweil bewaar. Maar ja, die moet toch ook even ergens staan. Dat dus. Eigenlijk moet je daar dus een switch neerleggen. Hé, Esther, dat is wel een leuk idee. Dat is heel leuk. Oké, ga ik eerst naar beneden. Dan ga ik meteen even wat aanpassen, want ik heb een leukere trouwens. Je wil liever spelen in bad dan lezen. Ja, lekker spelletje spelen op mijn telefoon. Ik heb hier mijn garage gemaakt. En ik heb hier dus van die schijningswandjes achtergeplaatst. Want Rick die zei, ja, het is wel een beetje raar als je je auto in de garage hebt, dat je niet van die garagedeuren hebt. Dan had hij wel gelijk, anders ga ik met mijn auto die hele trap af. Dat is inderdaad wel een beetje raar. Maar toen heb ik daar dus maar van die rode wandjes van die schuur heb ik dan dus gemaakt. Zodat het dan dus een beetje op een deur leek. Maar nou heb ik, wacht even hoor. Nou heb ik een andere wand, als het goed is. Misschien kunnen we die gebruiken. Dan ziet dat er leuker uit. Even kijken hoor, die zit hier. Deze is een wand met stalen balken. Is dat het? Zou dat leuk staan? Nou ja, het voelt wel als garage. Misschien wel meer dan dat van net. Maar of het nou gezellig is, weet ik niet. Niet gezellig of zo. Is dat hem? Was dat echt degene die ik had? Oh nee, wacht. Deze was het. Kijk! Nou, dit voelt toch best wel als zo'n garage. Gewoon, wat ik er allemaal van die troep voor gezet heb, is dan een beetje jammer. Kijk, hoppa. Maar dit is gewoon een heel grote garagedeur. Kijk, doe ik deze wel even hier. Oh, voor mijn wasmachine. Dat is misschien niet zo handig. Kijk, die stofzuiger kan wel voor de wasmachine. Ik heb hier ook mijn was ook neergezet. Want ik moet natuurlijk ook ergens wassen. Dus dat doe ik gewoon daar. En die home trainer, dit is mijn fiets, hè, jongens. Voor iedereen die het zich afvraagt, check mijn andere kanaal. Daar kan je mij fietsend zien schilderen. Die fiets die staat hier nog steeds in huis. Die moest ik ergens kwijt. Dus dit is mijn fiets. Die staat hier in de garage. Ja, gedumpt. Die moet daar staan. Oh, wacht, ik doe wel... kijk, ik doe deze ernaast. Zo, kijk, hop, stofzuiger ernaast. Ja, hier staat hij. Kijk, dit is wel leuk zo. En het is een beetje raar dat er van die dingen aan de muur hangen. Die doe ik even aan de andere kant. Dat is misschien een beetje gek. Oké. Okay. Even deze even verhuizen. Dan doen we die stoppen wel hier zo bij de wasmachine. Oep. Maar deze vind ik wel heel leuk boven dat knutselmuurtje. Maar ik vind het wel raar als het daar aan hangt. Dus dan doen we dat wel hier, daarachter. Kijk, hoppa. Nou, logischer zo. Doen we het zo. Mijn garage dus. Nou, helemaal schattig. Met mijn scootertje. Deze wil ik ook heel graag in het echt. Ik had vroeger zo'n scootertje in het zwart, maar heb ik niet meer. En ik wil heel graag of een zwarte weer, of een witte. Maar ik vind een rode ook wel heel leuk. Maar ik wil heel graag weer een Vespa. Dus ik heb hem hier in ieder geval neergezet. Toch in het crème kleurig. Je schetsboeken zijn echt super fijn. Leuk, Imke. Fijn om te horen. Ja, ik ben er ook echt heel blij mee.
Dat was één van je leukste video's, zegt Jules. Ja, dat was wel echt heel grappig. Hè? Rick en ik hebben ook echt heel hard gelachen tijdens dat fietsend schilderen. Mocht je die nog niet hebben gezien, kijk dan even op het Creatje kanaal. Hij is van 2 weken geleden, fietsend schilderen. Het was echt heel intens. Vespa's worden alleen altijd gejat. Ja, dat is wel naar. Hey, welkom trouwens in de allermooiste ruimte van mijn huis. Deze heb ik voor het allerlaatst verwaard, want ik vind deze echt heel erg leuk. Wacht, wat is dit? Waarom staat mijn licht ineens niet op de juiste kleur? Dit kan natuurlijk niet, hè? Wacht even hoor, ik moet even mijn... Zie, mijn licht wordt op blauw. Nah, dit is niet blauw. Het kan veel blauwer. Het is me niet blauw genoeg. Wacht. Waarom is dat? Nee. Ik druk op alle knopjes, maar niet op de goede. Nou, vorige keer was het veel blauwer. Ik snap er helemaal niks van. Soms heeft hij dat met dat licht. Maar oké, jullie moeten het hiermee doen. Welkom in mijn game streamkamer. Hoe tof is dit? Mijn game setup. Ja, in het echt ben ik helemaal niet van het roze. In het echt is mijn game setup helemaal zwart. Alles is hier zwart. Deze koptelefoon die heb je ook in het roze. Deze kleur heb ik ook in het zwart. Emily is wel allemaal van het roze, maar daar vond ik mezelf een beetje te oud voor. Dus no offense voor iedereen die wat ouder is. Moet je lekker doen. Maar ik vond het voor mezelf leuker om het in het zwart te hebben. Maar in deze game ook zoiets van nee. In deze game doe ik hem wel lekker in het roze. En nou wou ik eigenlijk stiekem dat ik het echt niet in het roze heb. Ik vind het vet leuk. Deze computer, deze stoel. Oh my god, dit is toch echt geweldig. En je kan dus die streamcomputer kan je aanpassen. En die lama, die alpaca op dat andere eiland. Ik weet even niet wat zijn naam is. En daar heb ik dus nu ook echt helemaal mijn streamdingen zo openstaan. Zie je ook mijn chat en zo, weet je wel, waar jullie aan het kletsen zijn. En mijn Discord. En ik vind het zo leuk. Het is echt net alsof het gewoon echt is. Ik heb hier ook mijn cameraatje. Net zo gierig als in het echt. Daarom gaat het ook altijd mis hier zo. En mijn studiolampen. En dat ding erboven is ook echt vet leuk. Oh my god, lava lamp. Ja, is leuk hè. En ik heb hier een grijpmachine. En die lamp vind ik heel leuk. Maar ik moet die even verplaatsen. Want mijn grijpmachine die werkt nu niet meer. Kijk, ik had hier een varkentje neergezet. Vond ik heel schattig. Maar daardoor, als ik nu hier die grijpmachine wil doen, dan pakt hij alleen maar die lamp. Dus dat vind ik een beetje jammer. Dus weet je, we doen hem gewoon daar. Dan is dat de achtergrond van mijn game studio. Hier had ik trouwens aan deze muur hier zo had ik al die gyroids hangen. Dat. Rick is aanwezig in de zolder. Check. Ja. Even kijken of ik hem nu kan doen hoor. Wil je de klingel... Is dat nieuw? Vorige keer kon ik hem gewoon... Oké. Nou, doe er maar geld in hoor. Tuurlijk. Ik dacht dat ik vorige keer gewoon... Maar... Ja, ik vind het prima. Maar ik wil hem gewoon besturen. Dan doe er nog meer geld in. Hè? Wat is er nou? Ja. Ik wil gewoon besturen. Hè? Vorige keer heb ik hier echt super lang staan spelen in mijn kamer. Oh, dat is je spaarvarken. Oh. Ik denk al. En hè? Nee, dat moet ik niet. Oh, dit stomme spaarvarken. Ga weg. Oké, jongens, als jullie me zoeken. Of als jullie geld nodig hebben. Ik heb geld hier, ik zit in mijn spaarvarken. Maar spaarvarken gaat weg. Hup. Nee, oh, hè. Dat is die spaarpot. Zo dom, zeg. Zo dom. Jongen, dat was weer echt... Oké, weg met dat ding. Ja, nog een keer. We doen net alsof dit niet gebeurd is. Ik ga jullie mijn grijpmachine laten zien. Kijk hoe leuk. Ik heb gewoon een vet schattige grijpmachine in mijn gamekamer. Ik vraag me dus ook af of dit ooit een keer goed gaat. Ik heb het nu een aantal keer geprobeerd. Het is me nog nooit gelukt. Maar hij doet wel elke keer wat anders. Maar volgens mij gaat hij hem gewoon nooit pakken. Het zou zo jammer zijn als het zou zo leuk zijn als het een keertje lukt. Een grijpmachine is zo leuk. Ik ben jaloers. Ja, het is echt heel leuk, hè? Ja, ik ben er ook echt heel blij mee. En ik heb hier dus wel zo'n vintage televisietje staan en zo. Nou, dit is dus mijn woonkamerhoekje. Kijk, hier heb ik mijn Nintendo Switch ook staan met Animal Crossing erop. Die kon ik laatst kopen. Was ik helemaal blij mee. En dan kan ik hier gewoon lekker op mijn roze hoekbank. Dat vond ik er wel bij met je Animal Crossing spelen. Maar normaal is het hier in deze kamer dus heel anders verlicht. Veel donkerder blauw is het. Waardoor je die spotjes ook veel beter ziet. Maar ik weet niet waarom die kleurtjes niet altijd even goed zichtbaar zijn. Dus bedenk je even dat het wat donkerder blauw is. Dan is het echt helemaal leuk. Maar dit is het dus. Dit is mijn streamkamer. Vet schattig hè. Ik ben er heel blij mee met deze zolder. Ik vind dit echt de leukste ruimte. Oké, nou. Hè? Zijn jullie er klaar voor? Je bouwt geen muren. Je betaalt je huur gewoon. Wat? Wat?
Mijn huis is een troep. Oh, nou, even opruimen. Even gezellig maken. Je moet de gordijnen dicht doen. Oh, stonden die open? Oké, wacht. Ik ga even kijken nog. Klein momentje. Wat vind je ervan dat Max F1 kampioen is geworden? Ja, ik kijk echt helemaal geen Formule 1. Maar hartstikke leuk. Nee, kijk, zie, dat helpt helemaal niet. Maakt helemaal niks uit. Nee, hij doet het soms ook wel, hoor. Soms is het heel donkerblauw. Het ligt er net aan. Als ik hem opstart, dan gaat het in één keer helemaal mis. Je licht feller zet, dan wordt het blauwe. Oh, jongens. Oh, my god. Oké, wacht. Ik ga er één keer naar boven. Ja, het is de laatste keer dat ik het probeer. Anders dan geloven we het met het licht. Doe de lampen uit. Jij hebt het al geprobeerd. Oké, ik ga nog één keer proberen. Maar normaal staat hij toch altijd goed. Waarom zou hij nou ineens niet goed staan? Dan is er toch gewoon iets mis. Oké, ik ga nog één keer proberen, ja? Kijk, hij staat nu op licht. Dan doen we hem naar de lamp. Dan zetten we hem feller. Oké, nou, dit helpt iets. Dit helpt iets. Maar hij is nog steeds niet zo donkerblauw als dat hij kan wezen. Maar oké, jullie moeten het hiermee doen. Blauwe kamer. Ja? Ik ga weg. Klaar mee. Bijna 10 uur, maar is goed bezig. Ja, ik had echt best wel veel om te laten zien, hè? Dan gaat het toch altijd snel dan weer. Dan ben je zo weer een uur verder. Zijn er ook mods aanwezig vandaag? Ja, zeker zijn er mods aanwezig vandaag. Nou, dat dus. Ik denk dat ik jullie nu eigenlijk wel alles heb laten zien. Ik heb hier nog een heel klein hoekje een beetje gewoon ingericht met versierseltjes. Verder niet zo heel veel spannends. Ik ben helemaal blij. Ik moest trouwens best hard lachen. Want ik had laatst een DIY gekregen voor een dode boom. En toen zat ik echt... Oh, een dode boom! Ik ben er zo blij mee! En toen moest ik heel hard lachen, want ik hoorde jullie in mijn hoofd allemaal weer zeggen... Alleen maar is die blij kan zijn met een dode boom. Ik ben echt blij mee met een dode boom. Kijk hoe leuk die staat. Ik gebruik die dus ook in het park. Ik vind dat echt wel leuk. Sowieso omdat je ze beter kan plaatsen dan die andere bomen. Want je hoeft niet zoveel ruimte vrij ervoor te houden. Zo. Dus ze kunnen meer op de rand van de klif. Maar zo gezellig, hè? Ja, dan gaan we nu... Wacht, ik ga even een schuurtje pakken. En mijn workbench neem ik die wel even mee op die bouwplaats. Dan gaan we nu beginnen aan die krankenhuizen, ja? Zijn jullie daar klaar voor? Gaan we dat doen? Wat een slecht accent. Oh, wat erg. Hey, Dionne is in de live. Oh, zit Dionne er ook bij? Hi, gezellig. Hallo. Maar is water drinken? Oh ja, zou ik ook even gaan doen. En dan gaan we beginnen aan die hospital. Maar is zo blij met een dode boom. Ja, weet je, ik neem even mijn schuurtje mee en ik neem even mijn werkbank mee, want dat kan ik niet zonder. En dan gaan we op weg naar Le Hospital. Ik ging het bijna zeggen. Ik ging bijna verkeerd. Waar is Dionne dan? Jij weet niet, ik heb haar ook niet gezien. Iemand zei het. Ik heb geen idee. Ik heb geen idee. Oké, daar zijn we dan. Ik ga jullie zo mee naar binnen nemen. Maar ik ga eerst even hier mijn spullen uitstallen. Even mijn houten schuurtje. Dan kan ik daar even alles in dumpen. En hier even mijn werkbank. Want dan kan ik daar zo meteen even alles op maken. Jongens, die huisjes inrichten, dat vraagt nogal wat werk, hoor. Want die huisjes inrichten, dat is... Oh ja, on the stream, hier. Yay, hi, gezellig. Leuk dat je er bent. Ja, die huisjes inrichten is wel even een dingetje. Want het is natuurlijk Emily de huis. Ik mag niet zomaar in haar huis inrichten. Ik heb natuurlijk weer alle spullen. Dus ik moet zometeen alles op straat dumpen. En dan even 2 controllers connecten. Zodat zij alles kan pakken, zeg maar. Nou ja, dat ben ik dan nu natuurlijk. Nee, dat is niet eens trouwens Emily's huis. Het is Rick's huis. Dus maar even mijn zakken leeg. Want dit heb ik allemaal niet nodig. En dan gaan we even allemaal ziekenhuisspulletjes verzamelen. Nee, kijk, dit is waarom ik het zo ontzettend lang heb uitgesteld. Nu gaat het mis. Nu gaat het mis. Nou ga ik mijn verboden woord zeggen. Nee, nu gaat het mis. Nou jongens, ik ga... Doen jullie maar in de chat. Ik ga gewoon even snel lekker iets pakken. Oh, het komt ook zo snel in beeld. Oh, ja. Ja, en nu komen we bij het gedeelte van de stream waar ik het echt niet meer ga onder controle hebben, hoor. Want ik ga nu nadenken over de dingen die ik allemaal moet regelen en zo. Ik ga bouwen. Nu gaat het fout. Zijn jullie klaar voor een keertje of 26 erachter? Hé, ik heb in de tussentijd wel verzameld. Ja, ik klets er gewoon even overheen. Help me sowieso even mee uitzoeken. Want ik moet natuurlijk even wat leuke spulletjes hebben voor de balie. Je komt altijd binnen in zo'n hospital. Ging bijna fout. Je komt altijd binnen in zo'n krankenhuis. En dan heb je altijd zo'n balie. Maar daar hoeven geen krukjes verder. Maar die balie heb ik wel. Wat kunnen we er nog meer allemaal neerzetten? Sowieso de bedjes. Even kijken. Die heb ik. Ik heb er heel veel besteld. Oh, kijk hier. Ja, top. Een ronde wachtkamerbalie. Die nemen we mee. Hier, ik neem deze ook wel mee. Want wat doe ik er anders mee? Hier, balies. We hebben een bureau natuurlijk nodig voor de dokter. Die krijgt wel echt een beetje zo'n chic bureautje. Deze vind ik wel leuk.
Of meer zo'n solide bureautje. Dat is misschien ook wel leuk. En Danique die zegt, ik kom er net bij, heb ik veel gemist. Nou ja, de hele tour van mijn hele eiland heb je net gemist. Ik heb net een hele eilandtour gegeven. Ik ga nu beginnen aan het inrichten van Le Krankenhuis. Want ik mag het woord niet zeggen. Ik zit even te kijken intussen. Twee keer staat hij nog oké. Okay, gaat nog goed. Hier, ik heb een doktersbureau. Die gaan we meenemen. Heb ik in twee verschillende kleurtjes. Ik weet nog niet welke het leukst is. Hier, let op. Een modern ziekenhuis met Dionne. Oh, thank you for the super chat. Zo lief. Helemaal niet nodig, maar wel heel lief. Hey, thank you. Nou, ik heb een heleboel ziekenhuisbedjes. Ze allemaal meenemen. Ik ga ze allemaal dumpen op straat. Echt supermooie ziekenhuisbedjes. We hebben nog een onderzoekstafel. Die heb ik in het wit en in het geel. Maar ik denk dat ik diegene niet ga gebruiken. Want die ziet er een beetje uit alsof er opgeplast is. Pipi Langkous, thank you voor de donatie. Ik zei het toch dat Onne die er was. Ik weet alles. Nou, thank you Pipi, als jij er niet was. Whoops. Ja, ik zag er inderdaad voorbij komen in de chat. Super lief. Je zei het. Nee. What? Nee. Wat? Vier keer? Nee. Nee. Dit gaat niet goed. Nee. Echt? Ik zei het gewoon twee keer. Nou. Oké, we gaan stoppen hoor. Het gaat niet goed. Nee. Oh my. Snap je waarom ik dit zo ontzettend lang heb zitten uitstellen? Dit is niet goed. Oké, ik heb een babybedje. Die neem ik ook mee. Want ik dacht dat het misschien wel leuk was om een afdeling te maken waar we ook een babytje of zo kunnen plaatsen. Wat hebben we? Spreekkamerkastjes. Nou jongens, hier een lokkertje voor de dokter. Doen we mee. Ik hou echt nu wel in de gaten hoor. Om te kijken of ik... Oh, krankenhuisbed is ook niet goed. Ja, maar in principe. Dankjewel Laura voor de superchat. Super lief, thank you. In principe is het niet hetzelfde. Want, nee. Jullie gaan het nu in één keer schrijven met een spatie ertussen, ja? Krankenhuis, spatie, bedjes. Maar dat is in het Nederlands niet zo. Dus in principe mag die er best twee af. Maar oké, voor deze keer... Omdat mijn Nederlands ook niet altijd even goed is, vergeef ik het jullie. Hoogarchiefkast nemen we mee. Ja, tijdschriften is ook leuk. Nemen we ook mee. Hier, misschien een plekje voor de paraplu. Ik denk niet dat ik dat gebruik. Oh, boekenkast natuurlijk. Want een dokter is natuurlijk heel geleerd en heeft heel veel boeken. Ik ben best zo bang om het verkeerd te zeggen. Dit heb ik, een ziekenhuisscherm. Die heb ik dubbel, die nemen we mee. Even kijken, wat hebben we nog meer? Maar zit mijn zak al redelijk vol. Het verboden woord is aangepast naar krankenhuissterretje. Nou, dus alles wat erachter komt mag ook niet meer. Oh, oké, slim. Very clever. Je gaat maar zo moeilijk. Je zei het weer. Nee. Je zei... Nee. Oh, wat erg. Kijk, staat wel op 1 in de teller. Hey, dit gaat hartstikke goed. Teller staat op 1. Top. Lamp meenemen. Oké, lamp meenemen. Even kijken welke lamp doen we meenemen dan. Want dit is wel een beetje... Zo'n studio spotlight is wel heel intens. Zo'n lampje kunnen we wel meenemen. Dit is wel leuk inderdaad. Doen we die even twee keer. Hey, wachtruimte. In de wachtruimte zelfs bankjes en zo, hè? Dus dat moeten we ook mee. Er staat er ook gewoon een hele vleugel in de wachtruimte. Dat is een beetje overkill. Oh, dit ding. Dit is ook leuk. Zo'n waterkoeler. Dat nemen we mee. Even kijken. Ik heb gewoon geen Duits meer nodig op school. Ik heb maar eens. Nou, Indy, ik zou hier zeker niet komen voor je Duitse lessen. Behalve voor het woord krankenhuis. Of schmetterling. Dat is een vlinder. Even niks te maken met deze stream. Maar dat woord zou je in ieder geval niet meer vergeten. Oh, hij staat inmiddels alweer op 5. 6. Wat staat hij nou op? Ik kan het net niet goed zien. Maar is zeg medisch centrum. Oh, wat een goeie. Ga ik vast niet onthouden. Oké, ik heb hier een vaste toiletcabine. Nemen we mee. Ze moeten ook ergens naar het toilet. Prima. Een wasbakje misschien om even je handen te wassen. Dat is wel prettig, denk ik. Plantjes. Want we zijn natuurlijk wel een beetje gezellig aangekleed. Kijk, doen we die mee. Wat hebben we nog meer nodig, jongens? Wat heb je nog meer bij een...
Oh, kijk hier. Operatiekarretje. Oh, mijn zak zit vol. Oké, wacht. Ga even dumpen. Even. Hoezo heb ik eigenlijk één bosje in mijn... Die ga ik wel verplanten. Dat scheelt weer een vakje. Nee, ik zei het niet weer, toch, jongens? Ik zei het niet weer, toch? Het gaat nu toch goed? Nee, toch? Ik wil er niks meer over horen. Ik doe hartstikke mijn best met mijn krankenhuis. Weg, Marshall. Ik ben super hard geconcentreerd bezig. Val me niet lastig. Ik moet dit allemaal laten vallen. Alles dumpen. En dan moet ik zo meteen eventjes van binnen me opruimen. Want dat café, dat slaat natuurlijk niet nergens meer op. Het was een heel leuk café. Maar een café is natuurlijk wel een beetje dubbel als ik een café heb... Bij Brewster, zeg maar. En dan ook hier. Dan slaat het niet echt meer ergens op. Plus, de kinderen... Ik bouwde het eigenlijk altijd vooral zodat de kindjes er lekker in konden spelen. Heus niet omdat ik het leuk vind om te bouwen. Voor de kinderen. En die speelden nooit in het café. Dus die vonden het café niet leuk. Daar was niet zoveel aansluiting mee. Dus die speelden vooral altijd op het schooltje. En ze vonden het restaurantje op zich ook wel leuk. Er kwamen ze al wel minder. Het was vooral school. Dat is natuurlijk voor hen het meest herkenbaar. Dat vonden ze altijd wel het leukst. Oh, kan ik nog meer kwijt. Alles ligt straks vol, hoor. Ik ga dit zo meteen allemaal oppakken. Ik heb een krankenhuisbed voor je. Wil je die nou, Jaden? Ik heb er echt heel erg veel. Dus ik denk dat we daar wel genoeg van hebben. Ik denk niet dat ik daar nog meer voor nodig heb. Zeg gewoon kliniek. Kijk, jullie zijn altijd zo goed in synoniemen. Ik ben er zo slecht in. En dan heb ik het nu allemaal in mijn hoofd. Medisch centrum, kliniek, krankenhuis, hospitaal. En dan gaat het zo meteen alsnog fout. Dan ga ik het alsnog gewoon lezen wat er staat. Omdat ik aan het nadenken ben. En dan ben je gewoon even niet meer bezig met mijn verboden woord. Dat gaat gewoon niet goed. Die printer. Oh, dat is ook wel leuk. Heb ik een printer? Oké, we gaan nog even terug. We gaan nog meer spulletjes looten. Wat hebben we nog meer? Ik mag nu een school gaan bouwen bij die DLC. Leuk. Ja, die heb ik vorige keer in de stream gedaan, inderdaad. Wat een mooie blaadjes. Ja, mooi, Anouk. Staat heel chic. Oké, waskom. Operatiekarretje. Infuus. Kan ik allemaal zeggen. Gaat allemaal goed. ECG-apparaat. Gaat allemaal gewoon prima. Skelet nemen we ook mee. Dit is misschien ook wel leuk. Zo'n toonkastje. Ik weet nog niet wat ik daarin ga laten zien. Maar dat is misschien wel leuk. We kunnen ook... Je hebt in zo'n ziekenhuis heb je ook al best wel veel in de wachtkamer van... Oh, ik zeg het weer! Nee! Het is niet gebeurd. Je hebt in zo'n krankenhuis ook al best wel veel van die kunstwerken aan de muur hangen en zo. Geef het skelet een naam. Ja, Hans heette die toch? Oh, en dat was die andere, hè? Dat was die anatomie... Jeroen? Heet die Jeroen? Oké, Nina heet Jeroen. Ik weet niet of het daarvoor was. Oh... Dat verboden woord. Wiens idee was dat ook weer? Kijk, een kleedruimte. Dat is wel leuk voor als je bij de dokter bent. En misschien in de operatiekamer. En je moet je omkleden. Dat is misschien wel een goede om mee te nemen. Ja, oké. Okay. Wat heb je nog meer nodig? Misschien een grijpautomaat. Nee. Maar als je zit te wachten, dan moet je toch niet een boekje lezen. Maar het spelen in het grijpautomaat. Hartstikke logisch. Oké, nee, doe ik wel niet. Kijk, deze bedoelde ik trouwens net. Dit korenveld bedoel ik. Nee, zei ik het weer? Nee, nee, ik zei het niet. Ik zei het niet, jullie liegen. Ik zei het niet. Nee. Hé, hey Maris, je kan er ook een dierenarts bij doen. Oh, dat is ook wel een heel erg leuk idee. Nou, weet je, ik loop zo meteen nog wel een aantal keer terug naar mijn opslag. Maar doen we nu in ieder geval vast gewoon de eerste spulletjes. Kijk, ik heb niet zo heel veel meer op te zetten. We kunnen een cadeautje neerzetten. Misschien een kerstboompje binnenin. Dat is wel gezellig. Dat het dan wel een beetje in stijl is. Nee, ging goed, hè? Nee, ik zie niemand over het verboden woord. Ging hartstikke goed. Hartstikke goed. We hebben het nergens over. Ik moet nog even iets hebben voor op de balie. Als je binnenkomt, dan wil je natuurlijk wel iets... Ja, televisies aan de muur en zo. Dat is ook nog wel een goeie. Maar ik wil wel iets leuks nog mee. Kijk, zo'n bonsaiboompje, leuk. We hebben nog boekjes. Wel een hoop spullen heb ik eigenlijk. Oh ja, hier. EHBO-trommeltje. Tissues voor bij de huisarts. Heb je nodig. Hier is een telefoon. Die is leuk. Of doen we deze? Oh, we doen ze allebei wel. Ja, want dat is voor de receptionist. Kijk, zie, hier zijn mijn drie winkelmandjes. Zie, niet genoeg voor een hele stapel. Die PC. Oh, wacht. Ik ging blijkbaar voorbij de computer. Waar is mijn PC? Waar is de PC? Waar is de PC? Ben ik er alweer voorbij? Ik ben er al voorbij, hè?
Dat is wel leuk, inderdaad. Ik heb wel een computer nodig voor de receptionist en een bureaustoel. Die moet ik ook pakken, moet ik ook niet vergeten. Jongens, ik ga nog wel 10 keer terug naar mijn opslag, hoor. Want elke keer denk ik, nou, ik heb alles gepakt en dan nee, hoor. Wauw, wat een prachtige winkelmandjes. Nou, dankjewel. Maar ik bedoelde niet van prachtig, maar dat ik er maar 3 had. En dat het niet genoeg was voor mijn DIY van stapeltjes. Oké, prachtig. Kijk. Nee, was nog niet klaar. Verkeerde knopje. Ik heb de laatste tijd weer vaak op de Xbox gespeeld. Dus dan heb je weer andere knopjes. Ja, ik begin toch weer... hier. Tafelboompje. Hier, dit kunnen we misschien wel neerzetten op de sokkel. Dat is vast heel lelijk, maar... doen we gewoon. Hartvormig boeket. Misschien. Ik neem het gewoon mee. Hang een droog stukje. Oh, dit is wel leuk. Een mededelingenbord. Een certificaat voor de dokter. Zeker nodig. Camera hebben we nodig. Dit hebben ze ook gewoon. Kijk, kunst. Dit is allemaal nepkunst, hè? Allemaal. Ik koop tegenwoordig zoveel bij die gozer. Ik ga het hier allemaal mee naartoe nemen. Dit is allemaal wachtruimte. Wachtruimte kunst. Hij voorkomt elke keer neptroep. Om gek van te worden. Kroonluchter wil ja, we nemen gewoon alles mee. Ik heb ergens kluisjeswand. Nee. Een leuk behangetje voor de operatiekamer. Kijk, apotheek. Dat moeten we natuurlijk ook maken, een apotheek. Ja, leuk. Maar een printer voor de dossiers. Ja, ik weet het, maar ik kom hem niet tegen. Ik zie hem nog niet staan. Ik ga zo meteen nog een rondje er doorheen doen. Mensen, voor de duidelijkheid. Maris is 26 jaar oud. Ja, klopt, Cindy. Helemaal goed. Koffiezetapparaat. Ja, dat heb ik ook nodig. Dat is ook leuk. Kijk, hier, operatiezaalwand. Die neem ik mee. Deze is ook wel tof. Zo'n gravitywand. Slaat nergens op. Misschien dat ze daar gewoon kunst hebben in dat... mijn zakken zijn vol. Nou, tot zover. Plezier met mijn gravitywand. Ik ga even op het strand verder, hoor. Met mijn zakjes legen. Ja, laten vallen. Dit kost altijd allemaal de meeste tijd, joh. Gewoon het verzamelen van al die spullen. Dan inloggen met het andere account. Daarmee alle spulletjes weer gaan oppakken. En dan gewoon alles weer... dat inrichten, dat is eigenlijk zo gedaan. Dit is eigenlijk het meeste werk. En het verzamelen van al die spulletjes. Zorgen dat je alles krijgt en zo. Maar het is wel leuk. Boven is de printer. Oké, ga ik hem zo meteen nog even een keertje zoeken. Ik heb een brancard. Ik heb alleen geen BNN Insta meer. Wel een BNN Insta. Ik heb ook een brancard. Dus die heb ik niet nodig. Dankjewel. Een weegschaal. Want daar kan je jezelf op meten. Oh, wat een leuke. Ja, had ik die ertussen zitten, een weegschaal? Dat weet ik eigenlijk niet. Ik ga zo nog even goed kijken. Ze is net ietsjes ouder als 26, maar goed. Ja, voor de laatste keer, mensen. Ik ben 34. Een hele mooie leeftijd. Echt heel veel blaadjes, lol. Ja, joh. Zoveel heb je nodig om die huisjes in te richten. En dat doe ik nog wel een paar keer, hoor. Want zometeen denk ik, nou, nu heb ik echt alles gepakt. En dan denk ik, nee, toch weer niet. En dan kom ik weer achter een heleboel spullen die ik nog nodig heb. Die ik toch weer moet halen. Maak in je ziekenhuis misschien een speelkamer voor de kindjes. Ja, heel schattig. Nou, we gaan kijken hoe ver we komen. Ik heb in dit huis geen kelder trouwens. Dus we moeten het doen met alleen een zolder. Ik denk dat daar de operatiekamer wordt. Want, hè, logisch, met die brancard zo die trap op, ja. Maar dat is... Ik weet niet of ik het verboden woord trouwens alweer heb gezegd. Volgens mij ging het goed. Maar ik denk dat we die dan boven doen. Je zei het echt. Ja, jawel. Ik zei het wel. Ja, ik zat in één keer al na te denken. Ik weet nou niet of ik het eigenlijk heb gezegd. Maar ik zie jullie alweer gaan. Met jullie favoriete emotie. Ja, zet hem er maar weer bij. Nummer 7. Wat gingen jullie nou? Gingen jullie nou voor de 30 vandaag? Whoops. Maar ik denk dat we nog redelijk in de buurt gaan komen. Ja, je zei krankenhuis voor kindjes. En jullie dachten in het begin nog, oh, hadden we maar voor sneeuw gekozen, hè? Want dan hadden ze het zoveel moeilijker gehad. Maar ik valt toch best wel mee, hè? Kan ik deze trouwens planten zonder schep? Top. Oké, dan ben ik die even kwijt. Ik kan er niet tussendoor. Oké, ik doe nog even één rondje. Dan ga ik mijn andere poppetje inloggen, zodat we... Nee, zei ik het weer? Nee, toch niet? Nee, toch? Ik zei het toch niet weer meteen? Nou, Dionne, als je nog steeds kijkt, zo gaan mijn streams. Gaat alleen maar mis. Ze zijn me altijd heel erg vervelend moeilijk aan het maken. En dan nog moeilijker aan het maken. En dan gaan ze allemaal zitten tellen in een verboden woord dat ik niet mag zeggen. En dan maken ze het me nog lastiger. En nou, heel, heel, heel fijn. Heel fijn. Nou, oké. Dat gaat echt weer heel erg goed. 7 keer staat hij op.
Jongen, jongen. Iets pakken. Oké, okay, nou, voor de laatste keer. Ik ga nog een rondje doen even door mijn spulletjes allemaal. Ik hoop eigenlijk, volgens mij heb ik dat niet, dat ik een doktersoutfit heb. Maar die heb ik volgens mij niet. Want dan kan ik namelijk van die onthoofde dokters door het hele krankenhuisje plaatsen. Dat is super gezellig. Hey, wat voor dingen doen we in de wachtruimte? Want we hebben natuurlijk wel iets nodig. Sowieso heeft de dokter een stoel nodig. Kijk, die geven we gewoon zo'n stoel. De receptioniste heeft een stoel nodig. Ja, welke stoel krijgt de receptioniste? Heel... Nou, ik heb niet echt een bureaustoel meer. Die moet ik dan even bestellen. Zie? Nou. Oké, de dokter die krijgt gewoon een wat luxere stoel. En dan doen we die andere bij de receptioniste. En dan ga je ook altijd zitten aan zo'n spreekuurtafeltje. Kijk, en dan doen we gewoon een schoolstoel. Is oké, dat kan wel. Kijk, of misschien deze. Die kunnen we ook wel. Wat doen we in de wachtruimte? Wat doen we daar? Maris toch? Wat zeg ik nou weer allemaal? Nee! Ik zeg niet het verboden woord. Wat heb ik nou weer gezegd? Een printer. Ja, ja. Hou nou op. Die printer. What? Ik ga zometeen... Doe die stoelen achter elkaar. Even denken waar ze het over heeft. Die stoeltjes die aan elkaar vastzitten zijn altijd wel heel leuk. Maar ik denk dat ik wel iets voor een bankje wil gaan. We doen gewoon bankjes. Ja, die bedoel je. Die openbare zitgelegenheid. Die is wel leuk, maar... Ik heb het echt gezegd. Het moet echt iets aan mijn hersens gaan doen. Neem ook een rolstoel. Heb ik een rolstoel? Nee, die heb ik helemaal niet. Dat is wel echt heel leuk. Oké, nou, voor bankjes. Kijk, zullen we maar gewoon zo'n vintage bankje... Ik heb dan niet dezelfde, maar ja, boeien. Doen we gewoon even die. Dan kijken we even of het leuk staat. Kijk, anders heb ik roze bankjes... Scandinavisch bankje. Een sober bankje. Een rolstoel heb ik wel. Heb ik die wel? Oké, wacht. Staat die hierbij? Oh, ja. Ah, die is echt wel leuk. Oké, ja, die doen we erbij. Nou, kijk, zie. En zo skip je gewoon automatisch toch nog wel eens wat in die spulletjes in je hoofd. En dan, kijk, zoiets als dit of zo'n krukje, weet je. Dan denk ik later van, oh, dat is best wel leuk om eigenlijk te gebruiken. En dan kom ik daar toch weer voor terug in mijn opslag. Maar dat is oké. Even denken. Wat nemen we nog meer mee? Tafeltjes? Nee, dat hebben we niet echt nodig, denk ik. Ik ga even kijken naar jullie. Maak ook een tandarts in je krankenhuis. Dat is leuk. Maris Bielek, wat doe je in de wachtkamer? Op je telefoon lezen natuurlijk. Ja, niks nodig. Maar goed, ik zet toch weer tijdschriften neer, want ik heb geen telefoonrek. Wat doe ik in de wachtkamer? Telefoon lezen hoor, sowieso. Altijd op mijn telefoon. Laat mij er wel verslaafd op mijn telefoon. Dat is niet zo. Ja, dat we het even weten. Dat is niet zo. Ik heb heel weinig schermtijd per week. Valt echt heel erg mee. Hoeveel livestreams heb je al gehad? Nou, dat heb ik echt geen idee van, Feline. Ik denk dat jij dat beter kan terugkijken dan ik. Oké, die printer moeten we nog zoeken. En de weegschaal moeten we nog zoeken. Ik neem nog een extra wasbakje mee. Because why not? Misschien hebben we die zo meteen nodig. Nou, een airconditioner misschien. Ja, ik zit echt te denken. Misschien nog deze. Met van die lelijke bloemen, weet je wel. Dat vind ik ook wel iets voor in zo'n... ging bijna weer zeggen. Krankenhuis. Ik ga een onvoldoende halen, denk ik. Nee! Wat voor toets heb je, Jarne? Misschien is een scheidingswand ook wel handig. Ja, daar zat ik ook aan te denken. Dat we die misschien gewoon even iets kunnen geven. Maar die moet ik zelf aanpassen. Want anders moet ik ook die aanpassingsdingen nog meegeven. Dus die kunnen we ook zo meteen wel pakken dan. Dat is geen probleem. Een flipperkastje, jongens. Voor je in de wachtruimte. Oh, ik ben alweer voorbij de printer. Oh ja, printer. Printer. Waar is de printer? Niet laten afleiden. Een whiteboard neem ik ook mee. Want je weet maar nooit. Misschien hebben we die nodig. Waar is de printer? Waar is... Ik zie het niet. Oh, printer. Ik heb hem. Het is geen printer, het is een kopieerapparaat. Maar die is wel inderdaad heel erg leuk. Die neem ik mee. Ik moet trouwens wel nog even wat meer behangetjes meenemen. Want ik heb bij Rick nu alleen maar zo'n houten knoestenbehanger in zitten. Dat kan ik natuurlijk echt niet gebruiken in het ziekenhuis. Dus we moeten wel nog even wat extra behangetjes meenemen. En gaan we van het begin maken met alles naar binnen slepen. Goed? Nog heel veel snel er doorheen. Computer.
Ik heb een roze pc uiteraard. Dan krijgen we gewoon een laptopje goed. Ik moet nog wel even een wandtelevisie hebben. Dat is wel leuk, want dat heb je ook altijd in zo'n wachtkamer zo hangen. Wat? Nee! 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 Heb ik het weer gezegd? Wanneer zei ik het? Jullie mogen typen. Wanneer zei ik het? Oh! Wanneer zei ik het nou weer? Hier, stapel met documentjes voor op het bureau van de dokter. Doe meer plantjes, dat is leuk. Ja, maar ga eerst even kijken voor de behangetjes, goed? Want ik kan niet zoveel meenemen. Kijk, hier is die trouwens. Die moet nog even naar mijn... naar de buiten... Naar het fruitkraampje. Oké. Okay. Gravity-wand wilde ik meenemen. Want misschien wel is dat wel grappig. Wat voor wandjes kunnen we nog meer meenemen voor in het ziekenhuis? Een kantoorwandje misschien? Lekker een beetje... Een laboratoriumwand? Nou ja, we nemen het gewoon mee. Kan ons het schelen. Museumwand, die vind ik altijd wel mooi. Dus die nemen we gewoon mee. Een wit Europese wand. Nou, die gaan we sowieso niet gebruiken, maar ik neem hem gewoon mee. Maakt het uit. Wit bijgraattegelwand. Misschien blauw stationswand. Ik heb geen idee. Hier witte baksteentjes. Wat hebben we nog meer? Witte gaatjes? Nee. Hout! Ah, wel ja, joh. Wel ja, neem het gewoon mee. Kan mij het schelen. Zeg ik het nou alweer? Oh my god, guys. Nee, echt. Zijn jullie nou echt serieus? Zeg ik het zo vaak? Ben ik echt gewoon zo erg onoplettend daarin? Whoops. Het is te moeilijk. Het is te moeilijk. Oh, wacht. Vloertjes. Smaakversteinvloertjes. Heel mooi. Ik weet het eigenlijk voor een krankenhuis niet. Ik zei het niet. Witte vloer. Leienvloer. Bruine vloer. Geen idee vloer. Wat heb je allemaal voor vloer? Een krankenhuis. Wat voor vloer kunnen we daar doen? Een kleedje? Nee, geen kleedje. Dat is een beetje raar. Ik ga heel even kijken of er nog een dokterspakje ertussen zit. Maar volgens mij heb ik dat niet. Was laatst wel te koop, maar toen dacht ik ja. Ja, moet ik daar dan mee? Maar eigenlijk zo'n handenontsmettingsspulletje of zo zou er ook nog moeten. Lengte opmeten. Ja, die heb je er ook. Kijk, ik heb wel een mondkapje. Hier, neem die mee. Misschien kunnen we die neerzetten. Dat is misschien wel leuk. Dat is wel schattig. Even die blauwe crocsjes, hè. Dat hebben ze ook vaak in het ziekenhuis. Zieken mensen moeten ook vaak blauwe crocsjes aan. Echt. Echt waar. Als je het niet wist, echt waar. Gebeurt. Oké. Okay. Nee, Seppen. Geen kruisen. Niks. Zieke mensen, mag ik gewoon zeggen, moeten blauwe crocs... Nee. Nee, ik zei het niet. Nee. Ik kan niet zeggen nee, maar de eerste letters van het woord mag je ook niet zeggen. Want nee, niet nu 11. Nee. Want nee, dat is niet eerlijk. Het was... Krankenhuis sterretje. Oké, daar waren we het over eens. Wat ik gezegd was ik het ook niet mee eens. Maar oké, weet je wel. Gewoon goed, vooruit. Maar het is niet krankenhuis minhuis. Mag ook niet. Ah, hufters. Toch gewoon hem doen, hè. Oh, wat zijn jullie toch gemeen. Je mag best verstellen dat kranke mensen blauwe crocsjes dragen. Dat is hartstikke gewoon. Nou, ik ga gewoon niks meer zeggen. Stom zijn jullie. Weer allemaal stom vandaag. Oeh, kijk, mijn hele zak staat alweer vol. Nou, dit is mijn laatste dumping. Goed, en dan gaan we alles naar binnen verplaatsen. Want ik ben het zat. Het duurt me te lang. Oh, en toch zei je het. Nee. Straks mag ik de letter Z niet eens meer zeggen, jongens. Ja. Verboden letter. Zo werkt het natuurlijk niet, hè. Dat is wel een beetje oneerlijk, dit allemaal. Nee, oké, jullie hebben hartstikke gelijk. Ik probeer mezelf eruit te lullen. Hè? Is geen plek meer? Tjup. Oké, ik heb trouwens een keer een bot op mijn eiland gehad. Die kwam allemaal goudklompjes brengen. Dat was toen het geld kwam. Die ging dus ook zo droppen, hè? Maar die loopt dan gewoon random wat over je eiland, zeg maar. Die ging dus ook zo zitten droppen. En die zakken, die zijn dus infinite. Dus zij... Oh, zij... Nee,
Zij kunnen dus gewoon eeuwig door blijven gooien. Dus ik dacht eerst dat ze dus gewoon een heleboel keer heen en weer kwamen. Dat is dus niet zo. Dus uiteindelijk ging niet meer door over mijn eiland. Mijn hele eiland lag dus zo. Helemaal vol. Allemaal van die goudklompjes. Dat was echt een rotzooi, jongens. Ik er achteraan om alles op te ruimen. Snel naar Timmy en Tommy gebracht. Verkopen. Weer alles opruimen. Maar ik heb wel lekker veel klingels. Dus voor de mensen die zich afvragen hoe ik aan die klingels kom. Nou, zo. Je zei... Ja, ik durf niet eens meer te zeggen. Kranke mensen, geen krankenhuis. De mensen zijn gewoon wat loekoe. Ik weet niet wat loekoe betekent, maar ik ben het helemaal met je eens. Vind ik ook. Oh, doe een Noekmijls ticket als medicijnrecept voor de apotheek. Nee, maar dan zeg je me wat. Dat is leuk als we even zo'n medicijn kopen bij Timmy en Tommy. Dat is echt hartstikke leuk. Doe even dit allemaal droppen. We gaan eerst even alles pakken. Goed, ik ga even niet nog meer pakken. Dat is zo schattig. Kijk, dan zit te kijken naar dat sterren-ijsdingetje. Oh, dragen. Nee. Lijkt wel alsof ik maandverband voor mijn gezicht heb, jongens. Nee, dat wil ik niet. Weg. Dat was de bedoeling voor het krankenhuis. Nou, ik leg in mijn krankenhuis gedragen mondkapjes neer. Ik moest hem even testen. Beetje vies, maar goed, hè? Boeien. Wat? Wat is kruisjes? Nee, niks kruisjes. Oké, ik ga even bellen. Buren bellen. Ik moet even Rick bellen. Kria, Riek. Zien jullie hem ook weer eens een keertje in het spel? Alleen ben ik het. Maar is oké. Komt Rick nu vet snel aangerend. Ik heb de rode kruisen al klaarstaan. Nou, Kienta. Wat erg. En Doris die gaat stuk om maandverband. Oh, hij is wasbaar, zegt Melissa. Oh, kijk. Noem het voor nu gewoon het consultatiebureau. Ja, maar dat gaat toch niet goed. Ik kan het allemaal wel beloven dat ik dat zeg, maar gaat toch niet goed. Ik moet naar bed, Marissa. Nog veel plezier met de stream. Slaap lekker, Sanne. Dankjewel voor het kijken. Was gezellig. Hé, hey Marissa, hoe maak je zo'n krankenhuisgebouw? Nou, je ziet het. Kijk, dit ben ik. Dit is Rick. Voor mensen die het niet weten, dit is Rick. En Rick is mijn man. Voor de mensen die het niet weten. Rick die heeft ook een account hier. En die heeft hier ook heel lang gespeeld. Maar die... Nou, doe nou. Hup, aan. Hup, connect. Zo moeilijk is het niet. Kom op. Kom op. Connecten nou. Ah, kom op nou. Hup, hup, hup. Nee, schiet op. Ik heb nog 6 seconden. Nee. Ah. Snel deze. Dan maar die. Ben ik op tijd? Net niet op tijd. Dan neem ik wel deze als die andere per se niet wil connecten. Dan doen we wel weer. Dan gaat Rick wel de hele tijd een beetje rondlopen, maar is niet erg. Want kun je een controle vinden voor Rick? Ja, ik was alleen net niet snel genoeg. Oké, Rick, be quick. Dat kan je. Kom op. Yes, gelukt. Oké. Ja, Rick, het duurde te lang. Ja, met zijn Dylan Hagenstrui nog steeds. Ja, die heeft hij nog steeds aan. Oké, dan ga ik eventjes overschakelen naar Rick. Jongens, dit is een heel gedoe. Kom mee. Let's go. Oh, wacht. Ja, dit is niet open. Oh, wat een leuke spulletjes. Kijk, wat heeft Rick in zijn zakken zitten? Alleen maar vissen. Wacht even hoor, ik moet die even... Dat is het enige wat Rick leuk vindt in dit spel. Geld fixen, beleggen met z'n knollen en vissen. Hè, liefje? Dus ja, daarom speelt hij het dus ook nooit meer. Maar ja, dit is dus Rick's huis. En hij speelt het dus niet meer. Dus richt ik zijn huis gewoon in iets waar ik zin in heb. Dus vorige keer was het een bar. Tegenwoordig is het een krankenhuis. Maar nog niet helemaal, want ik moet het nog inrichten. Oké, weg met die kruiskarpen. Wat hebben we nog meer? Ja, wat ik dan trouwens wel altijd doe, is dat ik die brievenbus in die kan je oppakken. En die doe ik dan altijd in zijn zakken. Want anders heb je de hele tijd... Plim, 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 dat geknipper. En je kan natuurlijk niet zomaar in iemand anders een brievenbus. Boomstambed? Waarom heb jij nou weer een boomstambed hier? Oké, nou, jongens. We gaan beginnen aan de grote opruimactie. We gaan alles oppakken. Ik kan het schuurtje gelukkig gewoon gebruiken. Dat schuurtje, dat maakt het leven zoveel makkelijker. Dat is echt... Ik kan het je zeker aanraden om een schuurtje te maken. Als je nog niet zo ver bent, zorg even dat je dus je lening afbetaalt. Zorg even dat je je... bij Tom Nook even je opslag vergroot. En dan kan je dus die DIY uit je Nookmails apparaat halen. Rick, arme vissen van Rick. Nee, vindt hij niet erg, joh. Dan kan hij weer lekker vissen. Vindt hij altijd leuk. Rick, zijn hart doet pijn. Ouch, zijn vissen.
Sad times, zegt Rick. Sorry. Mag je weer nieuwe visjes vangen? Vind je niet erg, toch? Nou, vorige keer was ik het aan het spelen. Toen was ik gewoon lekker mijn camping aan het inrichten. En Rick zat mee te kijken op de bank. En Rick zei... Ja, die vis daar, die is vet veel geld waard. Maar ik heb natuurlijk helemaal geen geld nodig. Ik heb superveel klingels. Maar dat kan Rick dan niet laten. Ja, ga die vis vangen. Dus uiteindelijk ben ik de hele tijd bezig geweest om die vis te vangen. Maar het lukte me maar niet. Dus toen kan Rick uiteindelijk me helpen om die vis te vangen. Dus daarom hebben we die vissen nog in ons zak. Oké, we gaan hem allemaal legen. Als ik dit dus nu leeg, dan komt dit automatisch nu allemaal in Rick's een opslag terecht. En niet meer in die van mij. Dus dat is fijn. Zo kan ik zo meteen vanuit de binnenkant van het huis het allemaal gebruiken. Het is een beetje voorbereidend werk. Niet al te spannend. Maar ja, hoort ook bij dit spel. Dat is vooral dit spel. Spulletjes looten. Spulletjes verzamelen. Spulletjes verplaatsen. Spulletjes dan weer hier gebruiken. Dan weer daar gebruiken. Naar de opslag 1000 keer. Ja, meer is het spel toch niet. Als je daar niet van houdt, dan moet je zeker nu niet kijken. Oh, Rick, wat doe je nou? Fix het. Je kan niet zomaar mijn eiland een troep maken. Hey. Hoppa. Gefixt. Kijk, dat is wel, hè? Dat doet hij Rick, hè? Lieve. Fixt hij meteen. Rick, je arme visjes. Voor straf trap ik de stenen kapot. Is het daarom? Ah, oké, nu snap ik het. Vanaf nu te koop maandverband mondkapjes. Maar die filteren goed, hè? Die zijn echt super, hoor. Daar moet behoorlijk wat gebeuren, wil daar wat doorheen komen. Ik heb ze getest. Hé, jongens, bah. Oké, nu krijgen we vieze gesprekken. Rick is op oorlogspad. Yep. Zo. Nee, Rick, nee. Wat doe je nou? Oh, nee. Even kijken, deze. Ja, oké. Wat een troep. Laat eens even, joh, niet zo laat... Oh, zak zit vol. Welk niveau heb jij gedaan op de middelbare school? Ik heb HAVO gedaan. En ik heb VWO gedaan. Dus dat moet ik ook altijd horen. Dat krijg ik thuis altijd te horen. Als Rick weer met iets slimmer is dan dat ik was, dan is het weer... Ja, hé. Hey, VWO, hè? Ja. Nou, ik heb gewoon lekker HAVO gedaan. Oh, nee. Kijk, daarnaast vertelt Rick er niet bij. Nee. Nu ga ik lullig doen over Rick. Rick is hartstikke lief, hartstikke slim. Iets wegstoppen. Ik hou gewoon mijn mond. Rick is hartstikke lief. Ik ben hartstikke blij met je. We gaan alles opruimen. Rosalie zegt, ik heb ook VWO. Nou, Rick is helemaal blij met je waarschijnlijk. Kunnen jullie samen lekker vervelend doen tegen mij. HAVO is gewoon praktisch. Weet je, ik had ook best VWO kunnen doen. Maar waarom zou je als je ook HAVO kan doen? HAVO is gewoon praktisch. Oh, waar is nou weer mijn stukje weg? Hè? Waar is nou net dat stukje dat Rick wegschopt? Nou, Rick, kom op. Ik zie het niet. Oh! Dat komt omdat jij hebt maar 50 vakjes. Jij hebt nog niet die update gedaan dat je meer van die designs hebt. Want ik zie er een heleboel niet. Rick kan hem niet terugplaatsen, want hij zit net hieronder. Dus dat moet ik zo meteen met mijn eigen popje doen. Dan moeten we tegen dat gat aankijken. Het is weg. Ja, weg is weg. Ja. Wat een ellende. Nou. Moeten we het maar mee doen. Ik weet ook niet meer wat ik aan het stellen was. Of onzin waarschijnlijk. Niet belangrijk. Wat vind je van een nieuwe K3? Is er een nieuwe K3? Jongens, ik heb echt van alles gemist. Ik heb geen idee, jongens. Dat volg ik allemaal niet. Ik ben niet zo into K3. Het spijt me. Ik wist niet eens dat er alweer een nieuwe... Er was toch laatste nieuwe? Toen Josje en Kathleen en zo gestopt waren. Daar ben ik afgehaakt, hoor. Ik weet niet eens wie dat toen hebben overgenomen. Het spijt me. Sorry, K3, als je nu zit te kijken. Vast niet. Het spijt me. Oh, Julia is de nieuwe K3. Nou, Julia, ik ben echt super blij voor je. Straf maar eens. Gaat het er... Oh, net niet. Ik denk, het gaat er net allemaal in passen, maar net niet. Oh, dat is al 8 jaar geleden. Oh, het spijt me. Nou, ik ben echt... Ik heb K3 heel kort... Wacht. Ik heb K3 heel kort gevolgd, omdat toen Emily net of wat kleiner was. Dat was volgens mij 2 inderdaad. Of net 3. Toen vond ze K3 al eventjes leuk. Maar het was vooral meer omdat ik dat dan wel eens aanzette. Want toen keek ik die EO. Dus ik weet het wel.
En dat concert vonden we heel leuk. Die hadden we best wel vaak aanstaan. Dus toen had ze uiteindelijk ook zo'n K3-microfoon en een K3-jurkje. Nee! What you doing? No! Oké, wacht. Even switchen, jongens. Ik kan dit niet langer aanzien. Rick, ik verpest mijn hele... Ja, ik ga dit even fixen. Ik doe het ook wel op de Rick-manier. Dan hoef ik niet helemaal te bouwen. Dan hoeft Rick niet helemaal weg. Kijk. Zie, ik heb er veel meer. Die doen we daar. Ja. En dan gaan we deze kant op. Nou, en dat was heel kort. Dat was heel kort dat Emily dat leuk vond. Dus daarna hebben we eigenlijk nooit meer K3. Als ik dat nu thuis zeg, dan zeggen ze echt ul. Dat vinden ze helemaal niks. Dus nee, dat wordt niet aangezet. Ja, ik ga dat niet in mijn privé-tijdlijst. Eyo, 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 eyo. Ja, dat heb ik al gekeken hoor. Eyo, eyo, eyo. Dat vond ik wel leuk. Dat vond ik wel een leuk concert. Maar dat is inderdaad al best wel een lange tijd geleden. Maar ik vond het inderdaad ook wel leuk. Toen keken wij ook heel veel Hallo K3 op televisie. Dat vond ik ook echt serieus een hele leuke serie. Ik denk dat ik dat stiekem leuker vond dan de kinderen. Ik wilde dat voor altijd kijken. Dus ja, ik vond het altijd heel leuk. Ik kreeg daar echt altijd zo'n hoe heette die serie nou ook alweer? Vrienden voor het leven gevoel van. Ik weet niet of mensen dat nog kennen. Het is best wel een beetje oldschool. Wij zijn vrienden voor het leven. Nou, een beetje die vibe kreeg ik altijd van die series. Ik vond dat heel leuk om te kijken. Dus ik keek het eigenlijk vooral altijd meer... De kinderen die vonden dat op zich ook wel leuk. Maar het was wat meer dat ik dat leuk vond. Dus dat was inderdaad een beetje de K3-tijd. Maar daarna heb ik het echt allemaal niet meegekregen. Oké, ik moet de zak legen. Iets wegstoppen. Zo, nou, waren dit de laatste dingen? Ja, toch? Ik had trouwens ook Rick zijn engel even in de opslag kunnen stoppen. Had ook niet in zijn broekzak hoeven blijven zitten natuurlijk. Nou, volgens mij heb ik alles opgepakt. Yes! Het gaat gebeuren, mensen! Oh, het is al zo laat. Nou, tijd om te stoppen. Maris, jij moet een nieuwe K3 zijn. Oh nee, alsjeblieft niet zeg. Nee, dat vind ik echt helemaal niks. Sorry. Dat is echt niks voor mij. Maris, haar kinderen die niet into K3 zijn. Ik die 15 jaar ben en een fanaccount voor K3 heb gemaakt. Oh, nou ja, maar dat zeg ik. Ik vond K3 wel leuk. Mijn kinderen die vonden dat minder leuk. Dus misschien dat het dan toch gewoon... meer iets is voor iets ouderen. We hebben zelfs kakkerlakken hier binnen. Kijk nou, wat een drama. Nou, dit is ook, slaat nergens meer op. Dit was ooit een heel leuk design, maar dat heb ik natuurlijk helemaal weggehaald. Charlotte zegt, oh, flauw als je nu zou stoppen. Ja, jawel hè, dat zou heel flauw zijn. Nee, ik heb hier dus toen ooit nog van die vatten van gemaakt en zo. Van die biervaten. Niet vatten, vaten toch? Die biervaten heb ik ervan gemaakt, maar dat heb ik allemaal laatst vervangen. Dus dat ziet er nu een beetje raar uit. Ik ga hem even leeghalen, goed? Dan halen we even alles weg. Dit was dus het cafeetje. Ziet er wel lief uit, hè? Maar helaas. Dingen veranderen. Ook het café. Weg ermee. En dat rijmt. Hoppa. Thee. Kan ik jou ook kapot platten? Nee, dat kan niet. Helaas. Maar even tussen ons. Eerst tot Kathleen. Dan Josje. Dan Klaasje. En dan nu Julia. En K, dan J. Dan K, nu J. Allemaal blond. Beetje zus... Nou, ik weet het niet. Ik heb geen idee. Maar het is blijkbaar dus niet zo heel erg leuk om een K3 te zijn. Dat is dan denk ik toch wel de conclusie. Want ze stoppen er allemaal vrij snel mee. Behalve de OG K3. Hè. Die hebben het echt lang volgehouden hoor. De Kathleen en de... En dat vind ik dan toch altijd, weet je. Dan vind ik de eerste groep gewoon wel echt heel leuk. En dan vind ik het daarna altijd wel een beetje, ja. Maar ik moet zeggen, toen K3 uitkwam, toen was ik zelf 15, geloof ik. En toen maakten ze wel echt nog van die liedjes voor kinderen. Met ik weet, maken ze nog steeds liedjes voor kinderen, toch? Maar ik vond dat niet tof, hoor. Ik was toen niet zo van, ik ga K3 luisteren of zo. Dat vond ik echt niet tof. Ja, Kathleen ging inderdaad al snel. Die ging na 10 jaar al inderdaad, ja. En toen kwam Josje erbij. Maar ik vond zelf persoonlijk leuker toen Josje erbij kwam. Maar ik had wel het gevoel dat zij de groep even iets hipper maakte. Ik vond vroeger waren ze ook gekleed in die jurkjes en die staartjes. Heel kinderlijk. En vond dat echt helemaal niks. Ik vond dat echt niet leuk. En ik haal hem trouwens eerst even helemaal leeg. Toen Josje erbij kwam, toen gingen ze zich inderdaad wat meer volwassen kleden. Toen werden de liedjes ook wat leuker. Toen werd het inderdaad ook die serie. Toen vond ik het zelf echt wel heel erg leuk. Maar ik had er gewoon niet zo heel veel mee toen. In die jurkjes met die staartjes. En die... Nee, ik vond dat echt helemaal niks. Maar nee, sorry, was niks voor mij. Ga je elke zondag live? Nee hoor, het is voor mij altijd een verrassing wanneer ik live ga. Ik zeg altijd op donderdag, maar het wordt heel vaak niet op donderdag. Dus we doen altijd maar gewoon wat. Abonneer! Dus
op dit kanaal, zodat je het nooit mist. Hey, zal ik trouwens in de tussentijd anders even een lekker muziekje aanzetten? Want ik heb in deze huisjes helemaal geen muziekje. Best wel gezellig, toch? Kijk. Ik weet alleen niet of jullie het horen. Ik weet niet of ik hem hierin heb ingesteld. Nee, ik heb hem hierin helemaal nog niet toegevoegd. Wacht, zal ik eens heel even kijken of me dat lukt? Het zou toch top zijn als me dat lukt. Even kijken hoor. Rick! Nee, ik kan dit zelf, jongens. Ik kan dit zelf. Wacht. Want dan zet ik gewoon net als bij de Sims. Weet je, heb ik ook altijd lekker muziekje op de achtergrond aan. Maar ik heb hem hier niet ingesteld. Hier, plusje. Wat willen we toevoegen? Het is wel jammer dat ik jullie niet kan laten meekijken. Dus even kijken. We willen een poll. Nee. Audio output? Nee, ik heb geen idee. Ik ben echt. Oké, nou Rick, als je dit hoort, zou je me willen helpen? Streamnoop weet weer niet hoe het werkt hoor. Anders ben ik weer 6 kwartier aan het zoeken voordat ik het heb gevonden. Oké, nou, deze ruimte is gedaan. We gaan naar de volgende. Ik heb trouwens al wel lekker muziekje hoor. Ik heb al een lekker muziekje aanstaan. Hier gaan we trouwens de doktersruimte maken, goed? Doen we hier. Oh, mijn redder in nood. Ja, zou je me willen helpen? Je was zo goed bezig. Ja, ik was heel goed bezig. Ik was al bij dat plusje, maar ik dacht het is handiger om uit die andere te kopiëren. En dan wist ik weer even niet hoe ik dat zo snel kon doen. Nou, dat is altijd zo lief. En Rick, die komt me altijd helpen. Daar ben ik altijd heel blij mee. Hey Maris, hoe heb je Rick leren kennen? Wij kennen elkaar van de studie. Kijk, hier is ook weer zo'n onthoofde koffiejuffrouw trouwens. Ik vind dat leuk staan hoor. Wat vinden jullie daarvan trouwens? Van die poppies die dan zo onthoofd er staan. Het is toch zelfs toch net alsof er iemand werkt. Als kijk, het is leuk. Hebben ze muziek? Ja? Hebben jullie muziek? Het is weer net als in de Sims. Het is diezelfde playlist ook die ik toen altijd aan had staan. Dus als het goed is voor de vaste kijkers, herkennen jullie het. Ik die ben vergeten dat je een krankenhuis maakt. Ja, maar dat komt omdat het er nu ook zo uitziet als een cafeetje. Ik haal het even helemaal leeg. Even alles weghalen. Ja, het werkt. Ja, lekker. Woehoe. Thank you. High five. Yeah, super lief. Doei. Ja, nou. Oh, nee. Wat doe ik nou? Ga ik weer terug. Heel zacht. Oké, zal ik hem wat harder zetten? Horen jullie hem nu goed? Ja, memories. Ja, hè? Nee, maar eens kan je voor de K3 fans een nieuwe single aanzetten? Nee, lieve schat, want dan wordt mijn hele stream gedemonetized. En dat gaan we niet doen. Wel heel erg zacht. Ja, dit liedje is ook zacht. Hij is volgens mij ook nu net bijna afgelopen. Ik wil hem best nog wat harder zetten, hoor. Oh, hier heb ik trouwens wel muziek, want hier staat mijn arcade. Kijk, voor de mensen die dit dus nog nooit hadden gezien. Hier heb ik dus echt gewoon nog een heel schattig. Ik denk dat jullie hem nu wel horen, trouwens. Hij was al hard. Ja hoor, de een zegt weer zacht, de ander zegt weer hard. Wat is het nou? Horen jullie nu goed? Dit zijn weer die chillen. Ik vind het ook altijd wel lekker om op te bouwen hoor. Dit speelt altijd erg goed. Oké, ik ga hier nog even mijn kakkerlak even pletten. Pletten die kakkerlak. Ja? Oké. En dan gaan we naar boven. En dan hebben we boven nog de laatste ruimte. Wat ik wel had bij het café bouwen is dat ik wel redelijk vaak dezelfde dingetjes aan het doen was. Dus ik vond het hier heel leuk dat je meteen binnenkwam bij het café. En dan had ik daarachter dan zo'n keukentje, zeg maar, waar ze dan dus konden koken en troep hadden en zo. Dat vond ik heel leuk. Maar ik wist in die andere ruimtes, afgezien van de wc, niet zo goed wat ik moest doen. Dus ik had in die andere kamer een klein cafeetje erbij gemaakt. En ik had hier dus weer een cafeetje. Dus ik had wel vaak hetzelfde gebouwd, maar dan net even iets anders ingericht. Dus ik was wel een klein beetje inspiratieloos naar een klein cafeetje. Dus ik had eigenlijk gewoon toen al misschien wat meer verschillende kleine hoekjes moeten maken of zo. Dat er ook gewoon een arcade hall was of zo. Oh, dat moeten we ergens maken. Waarom hebben we dat nergens? Waar kunnen we dat nog maken, een arcade hall? Dat zou vet leuk zijn. Wat? Waarom zegt Charelle dat ik het verboden woord heb gezegd? Heb ik het gezegd? Je bent wel de enige die dat zegt. Andere muziek, anders dan val ik in slaap. Nou, lekker toch? Kan je vandaag lekker in slaap vallen met de stream? Kijk je er morgen verder op. Oké, ik ga weer naar beneden. Hij is helemaal leeg. Nou, die wandjes hoef ik toch niet per se te gebruiken. Dus die kan ik wel gewoon lekker zo laten staan. Dus dan... Nee, ik zei niks. Nee, dat dacht ik al. Gelukkig. We gaan beginnen.
gaat eindelijk gebeuren hoor. Jeetje. Het was het wachten waard, hoop ik. Een vloertje. Nou, ik denk iets. Oh, dit is misschien op zich wel chic. Oh, Ik weet niet zo goed. Wat voor vloertje... Nee, sowieso geen tapijt. Wat voor vloertje verwacht je eigenlijk als je een wachtruimte ingaat? Niet zoiets. Nou, ik denk dat ik deze wel leuk vind. En dan doen we op de wand... van de wachtruimte iets gezelligs, maar wel frissigs. Ja, volg je het nog? Hey, had ik deze trouwens niet dubbel, die apothekenwand? Want volgens mij kan ik die dan nog wel een keer gebruiken. Ik sta helemaal klaar voor de rode kruisjes. Nee, ik ga het nu goed doen. Gaat helemaal goed. Even kijken. Wat gaan we doen? Wat is dit? Wel chic, maar niet echt heel erg krankenhuisachtig. Dit voelt op zich wel echt krankenhuisig. Dit zou wel kunnen. En dan doen we... Ja, het leek me wel leuk om in die wachtruimte... Ik denk dat dit echt heel stom gaat staan. Oh! Nee! Oh, ik probeer nu met X een accentmuurtje te doen. Ik denk, waarom werkt dat nou niet? Maar dat kan natuurlijk niet. Want Rick heeft toch helemaal niet die DLC gespeeld hier op dit account. Dus dan heeft hij dit toch helemaal niet unlocked. Dan moet je eerst een aantal huisjes voor inrichten. Dat heeft Emily wel gedaan. Daarom komt dat bij Emily de huisje wel. Hier kan dat dus niet. Oké, nou helaas. We kunnen het dus maar doen met één muurtje. Gaan we dit dan gewoon doen? Ik vind jou zo schattig praten. Oh, nou. Dank je. Dank je, Juliette. Is dat een compliment? Ik weet het niet. Ja, het wordt al echt een krankenhuis, zegt Melissa. Ja, zie je wel. Oké. Nou, dan doen we het even zo. We gaan een balie neerzetten. Dat staat echt heel leuk, denk ik. Witte, ronde wachtbalie. Kunnen we die... Hoe gaan we dat neerzetten? We kunnen er zo twee doen. Je kan ze niet naast elkaar doen, hè? Of kan je ze helemaal in een rondje doen? Meh. Misschien. Wacht, ik laat het nog even staan. Misschien dat leuk wordt. Even kijken, die mevrouw moet ook lekker zitten. Want die krijgt zo'n stoeltje. Ik zeg wel mevrouw. Bij ons werkt er eigenlijk altijd een mevrouw. Dus daarom zeg ik mevrouw. Maar het kan natuurlijk ook prima een meneer zijn. Ik vind jouw eiland Londen vibes hebben. Ja hoor, dat komt denk ik vooral inderdaad door dat grauwe geweertje. En dan zo'n rode brievenbus en die rode auto's. En zo'n rode, de telefooncel. Ik zie jullie alweer, je zei het. Nee. Het gaat allemaal goed. Archiefkast is wel leuk. Dat zou ik wel leuk vinden om hier zo neer te zetten. Kijk, dan loop je daar wel een beetje langs. Maar het is dan niet... Oh, wacht, ik heb een leuk idee. Het is gewoon niet de bedoeling dat we hier komen. Dit is eigenlijk gewoon helemaal het gedeelte van de medewerker die hier werkt. Zo, de madame achter deze balie. Kijk, hoppa. Zo, ik vind die stoel echt... mismatchen, jongens. Ik vind het echt niet mooi. Geef ik eerder nog deze stoel. Dit is ook echt niet mooi. Dat is ook echt heel erg lelijk. Nou, dan krijgt ze gewoon zo'n stoel, hoor. Niet de luxe, hè? Zullen we niet de luxe hebben? Even zien, wat hebben we nog meer? De wachtruimte doen we dan aan de rechterkant. Kijk, een tijdschriftenrek hebben we nodig. Want daar kunnen mensen dan alle boekjes halen. Je hebt het gezegd. Nee, ik heb het niet gezegd. Nee. Ik weet van niks. Doe in de wachtkamer een kinderhoekje. Dat is schattig. Ik weet niet of Rick iets van speelgoedjes erin heeft zitten. Ik denk het niet eigenlijk. Hier, dit is wel leuk. Zo'n spreekkamerkastje. Kan ze die nog kwijt? Staat wel een beetje lelijk. Misschien moet ik hier ook niet nog een balie doen. Ik weet nog niet. Zullen we nog even kijken. Kastje. Kijk, want nu past het niet, hè? Kijk, wat dan zouden we ook de archiefkast... Piep, piep. Ja, maar dan zie je alleen maar grijs. Kijk, dan kan ze die ook zo achter de bewaren. Maar ik vind hem hier leuker staan, als ik heel eerlijk mag zijn. Doen we hem hier. En dan met een plantje ernaast. Dat vind ik gezelliger. Waar is mijn plant? Hier. Doen we zo'n lekkere... Deze vind ik echt zo mooi. Ik ben zo blij met die plant. Melissa heeft het niet gehoord. Oké, nou als Melissa niet heeft gehoord, dan is het goed. Want zij weet echt altijd alles over het verboden woord.
met houten blokken, die kinderhoek. Ja, volgens mij heeft Rick daar de DIY's ook wel voor. Dus dan kan hij ze ook al maken. Oh, het wordt echt al wel gezellig. Het voelt al wel echt als een... Als zo'n... Ja. Hè? Wachtkamer. Dank je. Ik kon niet op het woord komen. Wachtkamer. Het voelt al wel echt als een wachtkamer. Kijk, we hebben ook nog zo'n lage archiefkast. Dat is ook leuk. Die kunnen we misschien dan wel zo hier ernaast zetten. Even denken hoor. Oh, wat doe ik nu? Oké, even kijken in het echt. Ah, dit wordt al schattig. Ja, dit wordt al leuk. Oké. Zeg gewoon kliniek. Ja, Tessa, ik vergeet dat steeds. Maar bij een kliniek denk ik ook altijd wel meteen... Deze bewaar ik trouwens voor de dokter. Denk ik altijd wel meteen meer aan een kliniek waar je echt komt voor niet-medische dingen. Snap je? Er zit toch verschil tussen. De bankjes hadden we. Waar zijn de bankjes? Hier. Is dit een leuke bank? Oh ja, dit vind ik leuk. Ja, dit vind ik heel erg leuk. Zo lekker een luxe. Ja, en dan doen we daar wel van die lelijke witte stoeltjes ook nog bij. Ik denk dat dat een superleuke combinatie is. Het is een beetje jammer dat het staal van dat groen is, maar goed. Het begint toch best wel als een wachtkamertje te voelen. Vinden jullie ook niet? Kijk, doen we die even een beetje opzij. Ja, deze. Ja, anders kan je er niet lekker op zitten. We hebben misschien nog een krukje, een vierkant krukje. Omdat we daar nog zo'n boek op leggen of zo. Of zo'n stapel met tijdschriften. Dan moet ik die even met mijn andere account. Oh, een kerstboompje komt op de balie trouwens. Nee, dit is niet de goeie. Kerstboompje komt hier trouwens. Ja, doen we op de balie heb ik zo'n heel klein feestboompje ook. Die kunnen we volgens mij ook kwijt. Die kunnen we wel neerzetten. En die bloemen wil ik ergens kwijt. Ik weet nog niet waar. Ik smijt ze gewoon even neer. Die vind ik ook leuk voor erbij. Oké, een kinderhoekje zeggen jullie. Nou, daar hebben we wel ruimte voor. Kan makkelijk. Kan er prima bij. Ja, dit doen we zo meteen wel, de wanddecoratie. Dat wordt ook leuk. Doe een gladde vloer. Ja, vind je dit niet leuk? Ik weet het niet hoor, die balie. Nee, die balie is nog niet klaar. Die balie die wordt mooi. Ja, die balie die wordt mooi. Feline zegt, mijn oma is vandaag overleden. Maar jij maakt me weer blij door je stream. Ach, condoleert Feline, wat vervelend. Dat is wel echt heel naar nieuws. Als ze nodig heeft, dan komt het goed en nog niet gedaan. Want ik hoest me nog kapot en mijn oog is ook nog niet oké. Okay. Jeetje, Melissa, dat gaat niet best. Beterschap. Nee, deze is mooi. Ja, ik vind deze vloer ook wel leuk hoor. Dat vind ik ook wel wat hebben. Dit is... Nu voelt het een beetje als een... Als een wat gieriger krankenhuisje. Zeg maar, bij deze voelt het wel echt heel chic. Maar ook wel een beetje trouwerig. Wat vinden jullie? Ik vind dit ook wel grappig. Oké, ik ga het jullie... Grappig. Dat klonk echt heel naar. Ik ga het jullie vragen. Welke vloer we doen, oké? Okay? Welke doen we? Doen we de witte vloer? Dat is die je net zag. Of de geruite vloer, dat is die je nu ziet. Hier, stem maar. Als je andere ideeën hebt, dan roep maar. Maar ik vind deze op zich wel grappig. Maar de poll is open, jullie kunnen stemmen. Ik ben benieuwd welke jullie kiezen. Wat is het verboden woord? Ja, dat zeg ik niet. Dat zeg ik niet. Oké, geruite vloer stemmen jullie. Ja, het heeft wel wat, hè? Het staat wel gezellig. Ik ben het er mee eens. Ja, en dan niet nu in de chat witte schreeuwen, want zo werkt het natuurlijk niet. De meeste stemmen zijn gewoon via de poll. Dat werkt altijd eerlijk. Dus als je wilt dat een andere moet je stemmen in de poll. Maris, woon jij in Muziekwijk of in Kruidenwijk? Ik woon in Kruidenwijk, maar ik heb ook in Muziekwijk gewoond. Daar ben ik, niet geboren, maar ben ik wel toen ik heel klein was gaan wonen. Ik ben geboren in Almerehaven. In... Oh, heette dat ook alweer... De Grienden. Ik ben geboren in de Grienden in Almerehaven. Toen ben ik verhuisd. Daar heb ik in Muziekwijk gewoond. En daar heb ik van mijn derde tot en met mijn achtste gewoond. Daar zat ik ook op school. En toen ben ik uiteindelijk verhuisd naar Kruidenwijk. Toen ben ik wel in Muziekwijk nog steeds op school blijven zitten. En in Kruidenwijk heb ik eigenlijk altijd gewoond. Ik heb een tijdje lang midden in het centrum gewoond. En Shirelle zegt, ja, ik woon in Kruidenwijk. Ah, superleuk. Ken ik je dan niet? Ken ik jou dan niet van Kruidenwijk nog? Woonde je toevallig ergens in de buurt van de Speerdisselstraat? Daar heb ik inderdaad in mijn eentje heb ik naar gewoond. In de Kruidnagelstraat, daar had ik mijn eerste koophuisje. En daaruit zijn we eigenlijk gaan verhuizen. Maar goed, dat dus.
Maar ja, nee. En toen ben ik dus verhuisd en ik woon nu helemaal in Noord-Holland. Ik woon niet meer in Almere. Maar ik ben geboren en getogen in Almere. Oké, guys, jullie zeggen allemaal geruitenvloer. 73% stem voor geruitenvloer. Dus we laten hem zo. Oké, nou, leuk. Ik vind het ook wel wat hebben, inderdaad. Ik vind het ook wel schattig. Die balie weet ik ook nog niet zo, hoor. Ik zit een beetje te kijken hoe ik die balie wil doen. Ik vind twee ronden een beetje gek staan bij elkaar. Dus ik wil hier eigenlijk, denk ik, iets van een wit bureau. Ik denk dat dat wel leuk is. Want ik wil het wel een beetje afsluiten. Want nu zit die mevrouw wel heel open en bloot zo gewoon. Zo hier te zitten, zeg maar. En ik wil hem niet. Ik wil hem wel hier. Dus misschien moet ik zo meteen even nog een wit bureau erbij halen. Kijk, doen we hier lekker van die bloemetjes. Of die bloemetjes nog een beetje erachter. En dat ze dan zo kan zeggen. Nou, neemt u daar maar plaats daar zo in de wachtruimte. Kijk, nee. Dat is lelijk. Maar ik wil wel van die lelijke bloemen. Dat vind ik wel echt top. Dat wil ik er wel echt bij. Maar ik weet nog niet waar. Ik denk gewoon hier. Oké. Wacht even, even kijken nog wat er allemaal in de chat gezegd is. Ja, daar woon ik achter, zegt Shirella. Nou, wat leuk. Nou, dan woonden we dus heel dicht bij elkaar, maar niet meer. We reden er laatst trouwens nog doorheen, door mijn oude straat. We gingen laatst gewoon lekker even in Almere winkelen. En toen zei ik tegen de kinderen van, willen jullie anders zien waar jullie geboren zijn en waar jullie hebben gewoond en zo? Oké, wacht, dit moet even weg hoor. Dit moet hier echt even niet staan. Dan kan ik heel even kijken hoe het voelt. Oh, het voelt al wel echt als een ziekenhuisje. Zo van, hallo. Ja, ik heb een afspraak met dokter Boersma. Oh, oké. Nou, dokter Boersma, die komt eraan. Ik zie u in. Dus gaat u maar even zitten. Oké, ik ga even zitten. Even een boekje pakken. Ja, het voelt wel echt als een... Oké, maar we waren dus in Almere. We gingen dus eventjes rondrijden langs onze oude huisjes. Echt super grappig om te zien. Maar vooral ook omdat ons eerste huisje was echt zo heel klein. Oh, zei ik het? Ik vind het niet zo'n mooie bloem. Nee, ik ook niet. Daarom vind ik ook dat ik hem hier wel moet neerzetten. Ik vind hem hier wel passen. Oh jee, het verboden woord gezegd. Oh, wat erg. Ik zei het. Nee, het wordt ook niet mega erg krankenhuisachtig. Het wordt meer alsof je naar de dokter gaat. Want dan heb je ook zo'n binnenkomst en zo. Dus dat, het moet meer zo worden, zeg maar. Niet echt krankenhuis. Zie, ik moet gewoon dokter noemen. Ga naar de dokter. Ik heb Boersma van mijn achternaam. Nou, Marjolein die werkt hier voortaan in het ziekenhuis. Ik heb een afspraak met Marjolein Boersma. Kijk, zie, Rick die heeft alleen maar die donkerbruine en die zwarte. Maar dan wil ik hem wel in het wit, denk ik. Dus dan moet ik even kijken in mijn opslag of ik die nog heb. Maar ik ben bang van niets. Oké, guys. Blijkbaar heb ik het verboden woord gezegd. Ja, ik zei het eigenlijk niet. Ik zei krankenhuisje. Krankenhuisje. Nee, dat mag niet. Dat telt ook altijd. Ja, oké. Nee. Maar is, weet je zeker dat er geen deel 1983 komt? Nee. Ja, het gaat niet zo heel snel. Ik weet het. Ik ben met Animal Crossing nooit zo heel erg snel. Oké, kopieerapparaat. Misschien een flesje water kunnen we hier nog wel kwijt. Ik zou hier zelf wel graag iets van een wasbakje willen zien. Dat hebben we in ieder geval bij mijn tandarts altijd in de wachtruimte. Zodat je ook even ergens je handen kan wassen. Maar dan is het wel altijd meer die ander. Die industriële achtige, zeg maar. Wat zouden we hier nog meer kwijt kunnen? We zouden misschien nog een sokkel kwijt kunnen of zo. Waar we iets op kunnen zetten. Misschien dat dat nog leuk is. Ik weet het niet. Ik weet ook niet eens of ik iets op te zetten heb eigenlijk. Oh ja, de laptop voor de werkdame. En volgens mij hebben ze een heel klein feestboompje. Maar ik weet niet of ik er... Jawel. Kijk, haal die bloemen dan wel weg, denk ik. Ik vind die bloemen ook niet zo mooi. Doen we die bloemen weg. En dan doen we daarna even de dingen aan de wand. Ja, dat doen we zo meteen. Oké. Ik heb nog echt niks voor het kinderspeelhoekje. Dus dat moet ik echt even bij mijn opslag wezen. Hier, kerstboompje hier. We doen een bloemen weg. Vindt ook niet niks. Nee, dat wordt het niet. Voelt niet goed. Laptopje. Nou, hartstikke leuk. Oké, misschien kunnen we hier iets opzetten. Geen idee of dat leuk is. Water voor in de wachtruimte. Kijk maar naar de muur. Water voor in de wachtruimte. Handen wassen weet ik nog niet. Misschien. Kopieerapparaat heeft die vrouw zeker nodig. Ik weet altijd hoe dat gaat. Als je in de wachtruimte, dan heb je van alles nodig. Allemaal formulieren en zo. Heeft de dokter eigenlijk ook nodig. En we moeten iets hebben om hier op te zetten. Ik denk dat dat wel leuk is. Hoe kom je aan die kerstversiering? Dat zijn allemaal DIY's. Die kan je gewoon... maken. Zelf knutselen. In elkaar timmeren. Help! Het doet pijn! Wat doet pijn? Dat zet ik het niet mooi recht. Hoorden jullie er helemaal onrustig van? Oh ja, het wordt dan dus wel een luxe dokter. Want je hebt wel dat... Waarom zie ik zoveel van die kruisen?
Waarom zie ik zoveel van die kruisen? Ik ga even wit dinges halen. Een wit bureautje. Even kijken hoe dat staat. Ik heb verder niet zo mega veel meer. Wat doet pijn? Wat vinden jullie niet fijn? Zet ik het niet goed neer? Oh, je kan op de kerstboompje op de sokkel neerzetten. Oh, dat is ook wel heel schattig. Maar dan vind ik wel dat hij eigenlijk... Oké, okay, wacht. Ik heb een ideetje. Oh nee, nee, nee. Verkeerde knopje. Verkeerde knopje. Oké. Okay. Deze. Nee, doe ik weer verkeerde knopje. Oh nee. Oké. Okay. Ja. Nee, die mag er niet op. Oh, wat stom. Wat mag ik dan wel zetten op die sokkel eigenlijk? Oh, dit boompje. Ja, een beetje zielig. Dat ziet er echt vet zielig uit. Kijk nou, zo'n klein miserig boompje. Nou, dat is echt stom. Dat ziet er toch niet uit. Dan vind ik ook echt, dan moet er ook een tof beeld op staan of zo. Nee, dit gaan we niet doen, jongens. Dit vind ik echt stom. Misschien, dan gebruik ik hem liever gewoon niet. Dan gooi ik hem nog liever weg. Ja? Oké. Okay. Ik moet even naar mijn opslag. Even naar buiten. Ah, dat wordt leuk. Ik vind het heel gezellig worden. Ah, ik kan dus ook met mijn lichten instellen. Dat heeft Rick ook nog niet. Daarvoor moet je ook eerst de DLC spelen. Oké, okay, zwaaien. Neem ik hem even over. Ga ik heel even naar mijn opslag. Even kijken of ik nog een wit bureau erin heb zitten. En misschien nog kinderhoekspulletjes. Nee, je kan het kanootje op de sokkel zetten. Het kanootje? Wat? Een hele kano op die sokkel zetten? Oh ja, de oude telefoon. Ja, doe de leuke oude telefoon. Ja, dat is wel leuk. Maar dan kan het kerstboompje er niet staan. Dan kan niet alles. Even kijken. Hebben we nog een bank nodig? Nee, niet per se. Misschien zo'n heel klein houten stoeltje. Dat kan op zich wel leuk zijn. Even zo'n houten krukje. Voor in het speelhoekje. Maar eigenlijk wil ik deze dan. Dat vind ik wel echt zo'n cliché kinderstoeltje, zeg maar. En dan moeten we eigenlijk nog een heel klein kindertafeltje hebben. Hallo? Hoi. Oh, kijk, ik heb wel een witte bar. Die zouden we kunnen gebruiken. Als ik geen wit bureau meer heb. Nope. Ik heb geen wit bureau, dan zou ik hem moeten bestellen. Wat is er? Oh, is je bos er even mee gestopt? Oh, toch wel, hè? Ah, oké. Okay. Nou, Rick gaat het fixen. De eerste keer dat het allemaal getest wordt. Je kan het cadeautje op die sokkel leggen. Oh ja, dat is ook wel heel erg leuk. Dat is wel iets leukere versiering. Oh, dit is misschien ook wel leuk nog om ergens te gebruiken. Geen idee. Eigenlijk zo'n kleedscherm. Dat is ook wel leuk. Maar het is me een beetje te... Oké, okay, nou misschien in het bruin dat het nog kan. Oh, dit is wel leuk. Dit doet me denken aan zo'n revalidatierek. Weet je wel? Dat je zo... moet eigenlijk een fysiotherapie of zo ook nog maken. Kapstok voor de dokters. Ook wel leuk. Misschien dit kastje. Geen idee. Ik neem het wel gewoon mee. Kinderspeelgoed. Als jullie iets zien, moet je het zeggen, hè? Doe de oude telefoon op de sokkel. Oh ja, dat kan ook nog. Nou, nu hebben we wel veel leuke opties. Nou weet ik niet meer wat ik moet kiezen. Nou kan ik straks niet meer kiezen. Ik ga slapen. Ik ga morgen afkijken. Wel trusten, Job. Doe dat maar. Slaap lekker. Zo'n kikkerstoel als je die hebt. Ja, oh, dat was leuk geweest. Nee, die heb ik niet. Maar dat was wel inderdaad heel leuk geweest. Ik zit intussen uit de chat te lezen en te scrollen. Dat is niet heel handig. Dus ik heb best wel kans dat ik al voorbij wat speelgoed gegaan ben. Ik heb hier een hobbelpaard. Die kan ik gebruiken. Een driewieler. Ja, dan wordt het wel echt een consultatiebureau, hoor. Dat is... Nee, dat lijkt. Misschien een leuk winkeltje. Oh, dat is ook schattig. Zo'n klein kraampje, zo'n gift. Dat vind ik leuker. Zullen we dat doen? Anders wordt het wel echt inderdaad zo'n wachtruimte van de... Van de huisarts. Laten we dat doen. Laten we zo'n heel klein kraampje doen. Vind ik leuk. En dan zetten we daarin die mama bier die je dan kan kopen. En zetten we gewoon dat hobbelpaard ernaast. Dat kan je daar ook gewoon kopen. Wat kan je daar nog meer kopen? Een feestboom. Ja, ballonnen meestal, hè? Zouden we eigenlijk zo'n ballonnenkar nog een keer moeten hebben die er dan kan is. Maar die heb ik maar één keer. Die staat bij mijn park. En daar vind ik hem ook heel leuk. Dus daar wil ik hem eigenlijk ook niet weg hebben. Ik heb nog een feestkaars trouwens. Die kunnen we ook nog even meenemen. Het olifantje glijbaan. Nee, dan wordt het echt een kinderding, joh. Dat gaat me echt te ver. Het speelteentje, zelfde verhaal. Is wel leuk, maar dan, ik denk niet dat het allemaal gaat passen, joh. Oh, hier nog een hele stapel boeken voor bij de dokter. Vind ik ook leuk.
tijdschrift misschien. Dan kunnen we dat op dat krukje leggen. Dat is leuk. Wat nog meer? Wat nog meer? Oh ja, die had ik ook nog meegenomen voor op de balie. Zie, ik heb veel te veel voor op de balie. Joh. Dat past niet eens allemaal. Gaat niet eens helemaal passen. Die sokkel die moet tegen de muur. Dat is leuk. Oh. Oké, nou, gaan we ook nog even proberen. Oké. Ik neem even aanpassingspakketjes. Doe ik heel even... Hier, ga even naar mijn DIY-spulletjes. Want dan neem ik even wat aanpassingspakketjes mee. Waar zijn ze? Hier. Oh, ik heb er nummer 8. Oh, en medicijnen. En dan gooi ik het nu even vol met hout en zo. Dan kunnen we zo meteen gewoon voor alles timmeren als ik iets nodig heb. En die. En die. Steen. Ja, jongens, ik heb een heleboel. Ik heb een heleboel ingeslagen. Kan ik niet meer zonder. Want weet ik zeker dat ik alles kan bouwen. Oké, nou. Dit wordt het weer eventjes. We gaan het weer eventjes laten vallen allemaal op de grond. Houten stoeltje. Ik heb dus niet zo'n klein tafeltje. Die moeten we even knutselen. Plantenbak afscheiding. En wat gaan we nou zetten in dat winkeltje? Want we hebben dan een beer. Kijk, mama beertje. Wat kunnen we er nog meer bij doen? Zal ik kijken of ik iets leuks kan knutselen ervoor? Oké, die hou ik in mijn zak. Hier, medicijnen. Laten vallen. Is ook leuk voor in de apotheek zometeen trouwens. Daar hebben we ook voor alles voor nodig, bedenk ik me nu. Daar heb ik ook nog helemaal niet aan gedacht. Ja, knuffels, hè? Ja, dat vind ik dus ook. Knuffels en ballonnen. Maar ja, ik heb geen knuffels meer. Tenminste, niet dat ik weet. Terwijl, jawel, toch? Ik heb toch wel meer knuffels. Wacht even. Ik ga nog heel veel in mijn opslag kijken. Volgens mij moet ik echt nog wel meer knuffels hebben. Horen jullie nu trouwens twee muziekjes door elkaar heen? Of... Want ik ben nu buiten, dus dan hoor je wel een beetje muziek. Maar hier weer niet, toch? Knuffels, knuffels, knuffels. Nou, dat moet bij hebben dingetje staan, denk ik. Je moet toch iets tussen zitten. Ja, wel zoiets. Een babypanda. Kijk, zie, heb ik. En anders kunnen we zo'n puppyhondje doen, zo'n puppyknuffel. Die vind ik lief, die doen we. Want een puppyknuffel, die is schattig. Leuk. Nou. Kijk, zie, poptee. Nou, even dat tafeltje nog knutselen. Iets maken. Nou, alles is in orde. Oké, gelukkig. Kaarten. Ja, dat is leuk. Zo'n folder, zo'n flyerrekje zou ik eigenlijk moeten hebben, maar dat heb ik niet. We kunnen maken... Kijk, zo'n heel klein tafeltje wil ik even maken. Dat is voor het spelen. Dat is leuk. Kijk, Rick voor mijn klappen. Ik wil nog iets maken. Doen we zo'n speelgoedkastje. Wacht, ik maak hem voor de zekerheid. Het is wel leuk. Misschien kunnen we die ook wel gebruiken. Misschien een spaarvark. Ja, dat is ook wel schattig. Ik ga er vandoor. Lange dag voor de boeg. Ah, slaap lekker, Annelien. Dankjewel dat je hebt geholpen vanavond. Super lief. Oh, help me trouwens even onthouden dat ik mijn kraampje aanpas. Ja, dat ik niet zometeen hier weer wegga, alweer naar binnen en alles alweer ga opruimen met Rick's popje. Ik moet even dat kraampje nog aanpassen, want anders dan staat het lelijk. Help me even onthouden. Oké? Okay? Oh, dit moeten we ook maken. Oh, goud. Dat is vet leuk. Voor bij de dokter, weet je. Die heeft vet veel van die prijzen gewonnen. Zo'n goede dokter is dat. Dat is leuk. Even goudklompjes heb ik. In mijn kast. In mijn opslag. Ja. Prijzenkast gaan we maken. Ja, en een wit bureau. Ja, maar die kan ik helaas niet aanpassen. Dan moet ik hem bestellen. Dus dat vind ik altijd weer gedoe. Moet ik weer tijdreizen en zo. Iets maken. Welterusten Naomi. Voor iedereen al andere die gaat... Voor iedereen die gaat slapen, welterusten. Dankjewel voor het kijken. Tot morgen als je het gaat terugkijken. Niet dat ik er morgen ben, maar dan kun jij het morgen kijken. Welterusten in ieder geval iedereen. Leuk dat jullie er waren. Hey, ik ben net begonnen met dit spel. Oh, wat leuk, Rochelle. Nou, dan heb je echt nog zo ontzettend veel wat je kan gaan maken. Er zijn nog zoveel leuke dingen. Oké. Even kijken, wat kan ik nog meer maken? Wat heb ik nog meer nodig? Nee. Nou, niet zo heel veel meer. Ik denk wel dat dit het een beetje was, afgezien van een plankje of zo. Maar niet heel spannend. Ik kan heel veel van die gouden dingen maken, omdat ik dat goud natuurlijk in mijn zak heb zitten. Nee, ik denk dat dit hem toch wel een beetje is. Oh kijk, ik kan zo'n reuze teddybeer maken.
Ja, kan ik niet maken, maar heb ik wel de DIY voor. Nee, oké, ik laat hem zo. Ik ga me aanpassen. Aanpassen, dank jullie wel voor het helpen onthouden. Iets aanpassen. Heb jij alle DIY's al? Nee, Lisa. Volgens mij is dat gewoon praktisch onmogelijk om alle DIY's te hebben, joh. Volgens mij is dat bijna niet te doen. Hé, wat voor kraampje maken we ervan? Een witte? Gewoon zo'n lekker fris... Een lekker fris kraampje? Wat is dit voor dak? Geen? En dan wordt het zo'n kleur? Oké, apart. Ik heb namelijk alleen dit. Dus ik kan alleen zulke kraampjes ervoor maken. Een van deze drie. Oh, of een kerstkraampje kan ik ervoor maken. Dat is misschien wel leuk. Hebben ze niet gewoon een kerstkraampje? Zullen we dat doen? Vinden jullie dat leuk? Dan verkopen ze geen kerstspullen per se. Maar ik kan er wel een kerstboompje in zetten. Dan doen we een kerstboompje en een puppyknuffel of zo. Ja, kerst. Oké. Nou, doen we kerst. Maak ik er een kerstkraampje van. Woehoe. Oké. Nou, gaan we dumpen. Dan gaan we weer verder met Rick's poppetje. Puppyknuffel. Die is zo schattig. Die puppyknuffel had ik altijd in mijn huis. Houten kast. Nee, die hou ik wel in mijn zak. Vertrouw Rick niet met al mijn goud. Dat is een grapje hoor. En hier plaatsen. Oké. Yes. Gaan we weer met Rick spelen. Wee. Oké. Die. Ik ben in ieder geval wel al heel blij dat je gewoon kan bouwen in je huisje. Terwijl je met buren bellen, zeg maar, bent. Anders had ik de hele tijd weer moeten uitloggen. En weer moeten inloggen met mij. Dan had het echt nog zoveel meer tijd gekost, zeg maar. Dan is dit een heel stuk prettiger. Zet ook een automaat in de wachtkamer. Nou, oh! Met die blikjes en zo. Dat is vet leuk. Ai, maar hoe kom ik daar nu aan? Had ik die nog in mijn opslag zitten? Nee, hè? Oh, ik heb hem in mijn keuken staan. Dan moet ik even naar mijn huis rennen. Dan haal ik hem toch maar uit mijn luxe keuken. Ik ga het doen, want dat vind ik vet leuk, zo'n blikjesautomaat. Oh, nou wil ik ook zo'n ander apparaat. Maar dat staat in de supermarkt. Dat kan ik er niet bij. Jawel, toch? Ja, zit die wel in mijn opslag? Oké, maar ik ga in ieder geval het blikjesautomaat halen. Want ik weet dat ik die niet heb. Die moet ik even uit mijn keukentje halen. Maar dat kan ik. Dat kan ik even regelen. Dat doen we. Niet in de opslag van Rick. Nee, weet ik eigenlijk niet. Volgens mij niet. Volgens mij had ik niet zo'n blik. Zo'n snackbar. Zo'n snackautomaatje. Maar ik heb hem wel hier. Ja. Oké, nou, ik ga checken. Hey, Melisje, sta je eerst in de credits? Ik weet niet of ik hier mijn top 10... Ja! Ja hoor, het is je gelukt! Nou, gefeliciteerd! Goed gedaan! Oké, die nemen we in ieder geval mee. Ik zal even checken mijn opslag nu ik hier toch ben. Nou, het is wel een eer hoor. Om nummer 1 staan. Lekker bezig. Oké. Waar zou die onder staan dan? Gewoon onder huisraad? Kijk even mee, ja? Of jullie zo'n snackautomaat zien. Bang dat ik die niet heb. Maar jullie zeggen dat ik die heb. Maar ja, ik heb hem wel op mijn eiland. Maar dan moet ik hem weer bestellen. Ja, ik kan wel bij Nookmails bestellen. Maar daar heb ik geen zin in. Want dan heb ik hem pas morgen. En ik wil hem nu. Dus als het er niet is, dan bestel ik het. Maar anders doen we... Oké. Dan doen we gewoon even alleen nu een blikjesautomaat. Oké? Doen we die andere later. Melisje, het werd tijd. Ja, jawel hè. Vindt ook wel een... Ja, die Lola die komt niet zo heel vaak meer. Die doneerde in het begin heel vaak. En daardoor was ze heel snel naar nummer 1 gegaan. Maar ze komt nu bijna nooit meer. Oh my god, het verboden wordt 11 keer gezegd. Ja, dat ging heel lang goed, Lisa. Zeg ik dat goed? Nee, Lily. Sorry, hele andere naam ook. Sorry. Dat ging heel lang goed. Totdat het in één keer niet meer goed ging. Mm-hmm. Toen ging het heel snel helemaal verkeerd. Heel snel helemaal mis ging het toen. Kom Rick, rennen. Go, go. We hebben werk te doen. We moeten in ieder geval de wachtkamer afmaken. Ik denk wel dat ik daarna ga stoppen. Dus de rest moeten we maar voor een andere keer bewaren. Als ik kan wachten tot streamen. Omdat ik het niet weer gewoon alweer lekker aan het doen ben voor mezelf. Zeg maar. Ja jongens, mijn hele eiland is klaar. Ik heb het alweer helemaal verbouwd. Ik heb alles helemaal anders gemaakt. Oké. Nou, pakken we die nog even op. Nemen we die ook nog even mee naar binnen. Dan gaan we weer verder. Verder met de wachtkamer. Let's go. Krankenhuis, leuk! Dankjewel, Jasmin. Ah, de skategirls, ik ben positief getest op corona. Ah, heel veel beterschap. Sterkte. Gwendoline zegt, ik ben naar hier gekomen via On The Stream. En wat ben jij een heerlijk mens. Ik heb me geabonneerd. Ah, zo lief, thank you.
Ik wil eigenlijk slapen, maar ik kijk stiekem nog naar de stream. Hoi, ga heel snel slapen. Hup, go go. Ik ga even mijn zak in mijn opslag legen. Ja, dat vind ik wel handiger. Anders moet ik inrichten via deze zak. Dat vind ik nooit zo heel relaxed. Dus we gaan hem even legen. Oh, ik heb beter voor buiten in mijn schuurtje kunnen doen. Ik kan niet lid worden. Hoewel? Dat weet ik niet, Justin. Maar als het goed is, zie je gewoon naast de abonneren-knop ook een lid worden-knop staan. En dan kan je dus lid worden van dit kanaal. Tenzij je minderjarig bent en een kinderaccount hebt. Maar dan had je eigenlijk al moeten slapen. Dus dan moet je eerst toestemming vragen aan je ouders. Maar anders zie je het als het goed is staan. Het zou heel soms zie je het op sommige iPhones niet. Want het ligt aan een iPhone. Mijn iPhone zie ik het wel. Dus ik weet niet waar dat dan precies aan ligt. Het zou nog daaraan kunnen liggen als je geen minderjarige account hebt. Maar anders is het dat. Parox Nova, ik die ook stiekem aan het kijken is. Ja, effe hè. Ik krijg serieus zometeen echt problemen met al jullie ouders. Hè? Dat snappen jullie. Dat kan toch niet? Gewoon slapen. Ik sta op plek 18. Let's go. Lekker, Chloe. Maar eens kan je zeggen dat K let slapen. Ik moet morgen om 6 uur mijn bed uit, maar ik wil niet slapen. Oh, ga slapen. En helpt het? Oh, Demi is ook stiekem aan het kijken. Hoe doen jullie dat dan? Hè? Dan ben ik nou het type even in. Want Sylvie ook. Hoe doen jullie stiekem kijken? Neem jullie dan gewoon stiekem de tablet mee naar boven? En dan zonder dat je ouders het weten zit je gewoon stiekem onder je dekentje gewoon. Ik zie het al helemaal voor me, hè? Zo, die deken zo over je heen. Zo helemaal zo super stout, zo. Nou, geluid heel zachtjes. Zo onder je bed kijken. Ja, ja, is dat hoe jullie het doen? Oh, het stout. Ja, de oortjes in onder mijn deken. Oh. Nou, ik zal je heel eerlijk vertellen, mijn kinderen hebben dat ook wel eens gedaan, hoor. Totdat ik zelf betrapt. En toen waren ze niet zo heel blij. Ze hebben toen wel echt even op mijn kop gekregen voor me. Dat is niet helemaal de bedoeling. Oké, hey. Tegenwoordig hebben wij trouwens ook tablets en telefoons en dat soort dingen allemaal beneden. Voor alle ouders die kijken, denk niet dat jouw kind het niet doet, want jouw kind doet het ook. Ze allemaal proberen ze dit een keer, die van ons ook. Hartstikke stout. Alle kinderen die nu kijken, die stiekem kijken, leg het weg. Ga slapen, oké? Okay? Je hebt je nachtrust nodig. Dus ook al doe je het niet omdat je ouders je niet betrapt hebben, luister naar mama Maris. Ja, leg het weg, want anders dan voel je je morgen super beroerd op school. Ik ga niks spannends meer doen. Kijk het morgen lekker terug. Goed, ga lekker uitzetten. Ga lekker slapen. Voor alle ouders die kijken, loop even naar boven. Check of je kind niet stiekem zit te kijken, ja? Voor alle mensen die nog geen kinderen hebben, die denken, ja, ik ben blij dat ik geen kinderen heb, dat ik dat gezeur niet heb. Snap ik ook. Maar voor alle ouders die kijken, tip, doe een oplaadstation beneden. Dus voordat ze naar bed gaan, alle telefoons beneden aan de oplader, alle tablets beneden aan de oplader. Wij hebben beneden ook gewoon in de la, in de televisiemeubel, dus ze kunnen er ook gewoon niet bij. Kunnen ze niet stiekem het gewoon gaan pakken. We hebben het een tijdje lang boven gehad, in de gang. Dat is ook niet een goed idee, want dan gingen ze heel stiekem zo, ja, maar nog even plassen hoor. En dan pakte ze een telefoon. Nee, ging ook mis. Weet je wel, kwam boven. Miste er in één keer weer één telefoon. Stouterd. Ze proberen het allemaal uit. Wijze woorden van mama Maris. Bewaar ze beneden in de la. En dan gewoon s'avonds als ze naar bed gaan. Telefoons aan de lader. En als ze dan zegt, ja, maar ik heb dan geen wekker. Koop een wekker voor ze. Weet je, opgelost. Geen gezeur. Gewoon beneden aan de lader. Dan kan het gewoon goed gaan. En al die andere kinderen, hup, slapen nu. Hup. Kindertijd is geweest. Hup, naar bed. Je hebt wel gelijk hoor, maar dan moet je wat eerder live gaan hoor, mama Maris. Ja, maar ik ben ook mama hè. Ik moet ook voor mijn kindjes zorgen. Ik moest er vanavond ook nog verhaaltjes voorlezen uit het dagboek van de muts. Dus ik kon niet super lang blijven. En dan kan ik niet super vroeg live gaan, want ik moet ze wel voorlezen. Oké, gaan we eens even kijken hoe we dit er leuk uit kunnen laten zien. Prakken we die echt zo helemaal tegen het kopieerapparaat aan? Nee, dat is lelijk. Doen we die daar. Dan doen we die hier. Zat die nou? Kan die nou net niet lekker? Jawel, staat mooi in het midden. Ja? Ja? Oké. Het sokkeltje vind ik... Nou? Nee, ik vind het niet slecht. Ik vind het wel een heel schattig hoekje worden zo. Kerstboompje. Piep, een kleine kerstboompje erop. Wel ja, ze had gewoon niet meer. Moet kunnen. Geen probleem. Ik vind dit schattig. Wat vinden jullie? Ik vind dit leuk. Maar mama Maris, er is toch ook papa Rick? Ja, zeker is er papa Rick. Maar papa Rick zegt precies hetzelfde als mama Maris. Van papa Rick en mama Maris zijn heel... hoe noem je dat? Eén gelijkstemd... dat. Jammer dat het geen echt hoekbureau was. Ja, dat was heel leuk geweest. Lieve mama Maris, wij willen een oude telefoon. Ja, die ging ik nu ook voor je zoeken. Ik ga daarna wel stoppen, mensen. Ik word een beetje moe.
Gewoon zo random uit het niets. Ik merk aan mijn lichaam dat ik moe begin te worden. Dus ik ga zo stoppen. Maar het is ook al 11 uur. Wat? Hier, oké. Okay. Ah, dat is echt heel schattig. Oké, oude telefoon. Hebben we nog iets anders dat we er nog op kunnen zetten? We kunnen er nog een gezellig lampje bij zetten. Hier zo, in het hoekje. Gewoon dat... Oh ja, dat vind ik wel gezellig. Ja, leuk. Ja, dat vind ik leuk. En wat kunnen we er nog meer bij doen? Ja, toch wel een stapel documenten hoor. Want weet je, dat zijn die flyers. Die krijg je mee. Zie je, dat heeft ze daar allemaal liggen. Als je dan iets moet hebben van... Oh, je hebt last van die en die vieze aandoening. Kijk hier, flyer. Oh, je hebt last van dat. Ja, kijk hier, flyer. Die heeft ze hier allemaal liggen. Ja, die liggen hier. Oh, maar is echt moe. Je ogen zijn al half dicht. Ja, joh. Ik zit gewoon zo te streamen. Ik zie al bijna helemaal niks meer. Ik wil niet stoppen. Ik ga door. Een magnetron? Nee, we gaan er geen magnetron mee neerzetten. Ze mag de kuppensoep gewoon in de kantine klaarmaken. Hé, het wordt al een heel gezellig wachtkamertje zo, vind ik. Wat vinden jullie? Ik vind het heel leuk. Ik wil dat ik die nog eentje naar achteren ga doen. We gaan heel even nog naar de muurtjes. Want ik wil heel lang in mijn wachtruimtje. Een schilderij. Ik heb niet heel veel ruimte er zo voor met mijn... Dat certificaat bewaar ik trouwens, hè? Want dat komt in de doktersruimte. Wat is dit? Een muzikaal schilderij. Oh ja, top. Ja, dit doen we hier. Wat hebben we nog meer? Heel een griezelig schilderij. Nee. Dat is echt lelijk. Dat gaan we te ver. Ja, kijk hier als je binnenkomt. Boom. Winterschilderij. Ja. En dan hebben we hier bij haar ook nog eentje. Kijk, zij is heel erg fan hiervan. Dat vindt ze echt prachtig. Geen idee wat het heet, maar ze vindt ze echt prachtig. Dus dat heeft ze daar op gehangen. Samen met een klokje. Een beetje ouderwets klokje. Nee, vind ik meer een klok voor in de ruimte van de dokter. Dan heb ik een andere klok. Alleen. Oké. Okay. En een camera. En de nooduitgang doen we ook. Die doen we wel hierboven, goed? En dan weet je zo van, oké, dat is die kant op. Ja, leuk. Dit is leuk. Doe een tv voor de mededeling. Ja, dat wil ik. Maar die moet ik nog even bestellen. Ja, die wasbak staat er echt nog super random hoor. Die doe ik weg. En misschien dat we hier een rolstoel kunnen neerzetten. Zo van dat als je binnenkomt, dan je hebt een rolstoel nodig. Kan je die gewoon meteen pakken? Heel handig. Als je hem nodig hebt. Waar is de rolstoel? Kijk trouwens. Hier is mijn prullenbak. Ik ben die prullenbak echt al super lang kwijt. Rick had die gewoon al die tijd al. Daar is die. Nou, we hebben nog geen kinderhoekje gemaakt. Dat moeten we ook nog doen. Oh, kijk, hier wel een televisie voor aan de muur. Ja, leuk. Oké, okay, wacht. Rick die had er eentje in zijn opslag. Leuk. Dan doen we die wel hier zo erboven. Kijk, want je zit toch in die wachtruimte. Kijk, dan kan je hier zo boven die tijdschriftjes. Nou ja, het hangt niet super mooi, maar dat kan wel. Oh, het kraampje, dat hadden we ook nog. Ja, oké, okay, wacht. Gaan we dat nu eerst doen? Wordt toch leuk? Vinden jullie het leuk? Ik vind het wel schattig. Ik vind het echt wel heel gezellig uitzien. Kraampje. Die? Mijn kerstkraam. Er staat niemand achter. Ja, het is gewoon, gewoon gratis. Speciaal voor Melisje, want anders dan wordt ze weer boos. Dat het weer veel te duur is wat je daar kan kopen. Wat je ook gewoon bij de Action had kunnen halen. Wat veel goedkoper was geweest. Helemaal mee eens, Melisje. En daarom is het in dit ziekenhuis gewoon gratis. Ze mag gewoon pakken. Is gewoon oké. Okay. Hey, Pokie. Hallo. Ik heb een Pokie op mijn bureau staan. Wil je even hoi zeggen? Wil je even... Oh, dat gaat met de muis. Wil je even hoi zeggen? Ja, maar hallo. Hello. Nee, wil ik echt niet. Dat is wel echt het laatste wat ik wil. Dat wil ik echt niet. Oh, nee. Heb ik het verboden woord gezegd? Oh, nee. Dan zat ik even niet op te letten, hè? Oké, ik heb het verboden woord nog één keer gezegd. Dat deed ik speciaal voor jullie. Zodat jullie erop konden drukken. Kijk, hier, rolstoeltje. Weet je waar we die kinderspeelgoedjes gaan neerzetten? Ik heb daar wel een leuk idee voor. Dat doen we bij de dokter in zijn praktijk. Dat als de moeder en de vader dan zitten te kletsen, zeg maar, met de dokter. Dan heb je ook al zo'n heel klein speelhoekje waar dan dat kindje kan spelen. Dan doen we dat gewoon daar. Nou, gaan we hier nog even die spulletjes in zetten? Wat hadden we er ook alweer allemaal voor? Een beertje? Oh, het is best een flinke beer, jongens. Dit is niet een beertje. Dit is echt een beste beer. Oké, okay, nou, beste bier. Doen we die erbij. Het is toch een gratis kraampje, dus dan kan het best een beetje in de hoek geprakt zitten. Dat is dan ook niet zo'n probleem.
knuffel. Oh, die bloemetjes. Dat is inderdaad wel leuk. Jullie zeiden van, er moeten ook bloemetjes in staan. Dat is wel leuk. Zullen we dat erin zetten? Kijk, even die bloemetjes kopen voor als iemand ziek is. Kijk, even bloemetjes meenemen. Een beer en een knuffel. Doe het cadeautje op de sokkel. Oh ja, dat is misschien wel leuker dan het kerst... Ja, het is nu trouwens toch helemaal geen kerstkraam, jongens. Dit slaat toch helemaal nergens op? Wacht. Het slaat echt nergens op, dit. Waarom zou je nu een kerstkraam hier hebben? Als je er dan niks kerstigs kan kopen. Kijk, je kan of voor iemand een kerstboompje meenemen voor op zijn kamertje. Kijk, of een bloemetje. En dat knuffeltje staat er gewoon naast. Oké. Okay. Cadeautje hebben we. Waar hebben we die ook alweer? Die staat denk ik dan bij huisraad. Dat verlichte cadeautje is wel schattig hoor. Hij is ook wel echt groot. Kijk. Je mag er niet op. Oh nee. Oh boe, wat jammer. Mag niet. Je mag alleen maar kleine spulletjes erop zetten. Maar hij mag ook niet hierop. Nee, kan niet. Helaas. Kan niet. Kan alleen maar dit erop zetten. Dan moeten we zeggen, we doen het hondje niet. En dan kunnen ze hier een cadeautje kopen. Zo, dan is het toch nog een beetje kerstkraam. Goed, zullen we dat nog gewoon zo doen? Dat paraplu ding, dat weet ik niet. Ik vind het een beetje gek. Dat wordt me een beetje te huiselijk, denk ik. Ik denk dat ik het zo laat. Het is al een beetje heel huiselijk. We gaan er doorheen lopen. Oh, ik moet echt naar die krankenhuis. Oh. Kijk, wacht. Waar ben ik? Hallo. Oh, ik werk in het ziekenhuis. Kijk, ik zit hier. Kijk, hard te werken. Zie je, jongens? Ik ben hard aan het werk. Hallo, ik heb mijn been. Ik heb echt heel veel pijn. Ik moet in die krankenhuis. Even kijken. Ja, u heeft een afspraak met Marjolein Boerma. Ga maar zitten in de wachtruimte. Yes. Nou. Ja, heb ik weer het verboden woord gezegd? Oh, nee. Ja, jeetje. Nou. Rick die quote. Ik werk in die krankenhuis. Ja, oké. Is het leuk? Vinden jullie het leuk? Jawel, hè? Dit wordt wel schattig. Dit wordt wel leuk. Oh, ik had dat hondje nog in dat kraampje kunnen zetten. Nou, zetten we volgende keer nog iets in het kraampje erbij. Maar ik vind de wachtruimte wel erg gezellig zo. Het voelt best wel als een wachtruimte. Erg schattig. Knusziekenlied. Dit is het ziekenlied. Ik heb een heel mooi zieke lied gemaakt voor dit krankenhuis. Ik heb zo'n Oké, jongens, het wordt tijd om te stoppen. Het is klaar. Oh ja, vergeet je droomcode niet. Oké, zal ik die meteen even updaten? Wacht, ik zwaai eventjes. Werkt niet. Welke moet ik nou gebruiken? Waarom kan dat niet als ik zit? Nee, blijkbaar niet. Oké, wacht, dan moet ik even van mijn stoel af. Dan zal ik hem nog even updaten. Wee! Oké, kom Rick. We gaan. Ik heb een bed nodig. Tijd om te gaan slapen, Maris. Kan je ook slapen als je aan het buren bellen bent? Ik weet het eigenlijk niet. Ja, zet hem er maar weer bij hoor, het verboden wordt. Dit is het zieke lied. Is natuurlijk niet goed gekeurd. Oh, wacht. Oké, dan ruim ik wel heel even mijn schuurtje en mijn werkbankje op, oké? Want anders dan vind ik het een beetje lamer uitzien. Volgens mij heb ik nu geen troep meer, toch? Dan kan ik nu wel rustig gaan slapen ergens. Kijk, ik ga even proberen om te kijken of ik met Rick saampjes kan slapen. Kan alleen in je huis, hè? Whoops. Dan kan je niet hierop gaan slapen, zeg maar. Want dit is namelijk een bed. Nou, nope. Kijk, ik moet echt naar huis. En waarschijnlijk moet ik ook... Wat mooi gezongen. Ja, dankjewel. Dat was het lied van deze avond. Het zieke lied. Dit is het zieke lied. Dit is het zieke lied voor jou. Je hebt 0 keer het verboden woord gezegd. Nou, wat goed. Nee, Melissa. Ik mag best het muzieke lied zingen. Dat mag best. Waar is mijn bed? Oh ja, die kat op. Ik weet alleen niet of ik Rick eerst nog even uit moet trappen. Maar dan ga ik hem voor jullie opslaan. En dan sluit ik de stream af. Goed, ik ga eventjes even mijn droom updaten. Maar ik... Ah, jawel. Wil je gaan slapen? Ja, klinkt goed. En zo... Oh. Ik ben niet bij iemand op bezoek. Ik ben in mijn eigen huis. Maar oké. Sorry, Rick. Ik moet je even uitzetten. Wat wil je doen? Sessie beëindigen. En dan beginnen we zeker weer op het stadhuisplein, weet je wel. Moet ik weer om teruglopen. Ah, probeer er maar onder vandaan te praten, Maris. Ja, Maris is moe. Ik ben moe. Ik kan niet meer. Maar ik moet droomcode maken. Maar ik kan niet meer. Ik ben moe. Zijn jullie niet moe?
Zijn jullie nog met film aan het kijken, joh, zo laat? Hartstikke moe. Ik ben super moe. Kan niet meer. Het duurt zo lang. Dit is het zieke lied. Oh ja, ik ben wel bij mijn eigen huis. Oké, okay, nice. Toen heb ik bijna weer dat lelijke lied gezongen. Wat is je favoriete game van 2021? Zo. Even denken hoor. Wat heb ik in 2020 was sowieso Animal Crossing. Maar ik denk in 2021 dat ik toch ook wel weer lekker bezig ben met mijn Animal Crossing hoor. Want sinds die hele pompoen-update en zo ben ik best wel veel weer aan het spelen geweest. Maar ik heb ook wel veel Sims gespeeld dit jaar. It Takes Two. Overduidelijk. It Takes Two is mijn favoriete spel van 2021. Daar heb ik zelfs op gestemd samen met Rick. Op de... Hij is ook uitgekroond, hè? Ja, Rick typt het al in de It Takes Two. It Takes Two. Absoluut. Als je die kent, It Takes Two. Speel het met iemand. Want je kan het niet alleen spelen, dus speel het met iemand. Als je iemand hebt om het mee te spelen, hartstikke leuk. Als je niet iemand hebt om mee te spelen, kan je gratis die code geven. Als je niet iemand hebt om mee te spelen en je wilt ook niet zelf spelen, check onze streams ervan. Want Rick en ik hebben hem helemaal gespeeld. Staan hier op dit kanaal. Oké. Okay. Welkom, welkom. We gaan met Droom updaten. Over mijn droomeiland. Ja. Kijk, jongens, even. Hebben jullie ook meteen mijn droomcode? Dan kan je zo meteen, als ik hem heb geüpdate, kan je jezelf nog even lekker rondlopen. Kan je even kijken in het ziekenhuisje of even in het... Ik wil mijn droom updaten. Interesseert me niet wat je op mijn eiland gaat doen. Update maar. Wat? Maris, als je de volgende stream minder dan 5 keer het verboden woord zegt, doe je een tekenspullen giveaway. Ja, dan ga ik natuurlijk gewoon vet vaak het verboden woord zeggen. Dat snap je wel. Whoops. Gewoon expres. Ja. Ja, kom maar weer. Ja, top. Ja, superleuk. Dankjewel allemaal weer. Oh, wat erg dit. Oh, wat erg. Ah, Melisje, dankjewel voor de super chat. Super leuke stream weer. Ah, thank you. Ik hoop dat jullie zo gezellig zijn in de chat. Ja, je zei krankenhuisje, dus dat telt niet. Ja, die discussie heb ik ook al vaker gevoerd met Chloe, maar ze zijn niet voor reden vatbaar. Echt niet. Ik kom er niet onder vandaan. Zelfs als ik het ziekenlied zing, dan keuren ze hem gewoon fout. Maar iedereen kent het ziekenlied. Zelfs als ik vertel dat het vet zielig is dat ze zieke blauwe kroksjes moeten dragen, zoals dat keuren ze fout. Echt niet. Nee. Oké, okay. Hey, hij is geüpdate. Hij staat onder deze kan je hem vinden, ja? Dus maak even een foto. Screen even. Kijk straks de stream even terug. Dan kan je hem op pauze zetten. Dit is mijn droomcode. Hierop kan je terecht op mijn eiland. Kan je eventjes mijn hele eiland in het voor jezelf gewoon rustig bekijken. De hoekjes bekijken die ik net even wat minder lekker heb laten zien. Het is toch altijd anders als je er zelf overheen loopt. En dan ben ik er ook. Dan kan je ook met mij praten. Maar niet echt, hè? Maar in de droom. Oké, okay, ik wil wakker worden. Ik ben klaar mee. Ik wil echt naar mijn bed. Ik ben moe. Ik wil niet meer. Ah, dankjewel Laura voor de superchat. Het is echt superleuk. Ah, thank you. Ja, komt echt allemaal door jullie. Oh, jullie gezelligheid. Kan ook via je eilandnaam, hè, Maris? Oh ja, nee, het zal wel de enige broedzam zijn, denk ik. Ik ben op zijn eiland een broedzam. Kitta die kwam dus vorige keer op mijn eiland. Die zei toen ook meteen al van... vlieg ik naar Broedzam? Ja, ja, ja. Broedzam? Ja, don't ask. Don't ask. Gewoon niet. Oké, okay, hey, we gaan lekker weer naar het grote scherm. Zo. Jongens. Even de kerstvibes weer aan. Zijn jullie ook moe? Zijn jullie ook zo moe? Ik heb helemaal geen stem meer over. Ik heb weer de hele avond zitten kletsen, jongen. Niet te doen. En 15 keer het verboden woord. Zegt, nou, kan erger. Kan mijn stream herinneren waarop op... was het 28? Ja, toch? Toen was het echt helemaal erg. Doe in het krankenhuis. Allemaal doktersjassen. Ja, ik ga ze proberen te verzamelen, Jasmin. Dat vind ik heel leuk. Veerle zegt, heel moe. Ja, zo voel ik me ook. Ik ben ook heel moe. Dus ik ga snel stoppen. Hé, hey, lieve mensen. Nou ja, voor de mensen die het niet weten. Abonneer lekker op dit YouTube-kanaal. Mocht je dat niet hebben gedaan, krijg je altijd een melding. Als ik weer live ga, hoef je nooit een livestream te missen. Het is niet een vaste dag. Probeer het wel. Maar mijn leven is niet zo heel vast dat ik dat soort dingen allemaal vast kan plannen. Probeer het.
Maar laat ik het zo zeggen, routine houden in mijn leven is niet mijn sterkste punt. Hoe graag ik het ook wil. Dus ik probeer vaak op donderdagavond te streamen. Of op vrijdagavond. Of op zondagavond. Of woensdagavond. Eén ding staat er in ieder geval vast. Het is bijna altijd 's avonds als ik ga streamen. Dus sorry voor iedereen die wat eerder naar bed wil. Het wordt inderdaad altijd wel wat later. Maar daarom laat ik ze altijd online staan. Kan je ze altijd lekker terugkijken. Nou, speciaal voor Melissa. De top 10. Kijk, kan je weer heerlijk zien dat je op nummer 1 staat. Nou, het is je gegund. Je hebt supergoed je best gedaan. Maar iedereen komt je hart inhalen hoor. Ze zitten allemaal heel dichtbij. Je bent het automaat vergeten. Oh ja. Ja, goed dat je het zegt. Dat doen we de volgende keer. Ai, la, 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 la. Ja, dat was die stream. Toen heb ik het zo vaak gezegd. Oh, nou, hey, dank jullie wel allemaal voor het kijken, lieve moderators. Dank jullie wel voor het helpen. Thanks voor alle donaties weer vanavond. Ik vond het super gezellig. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. Laat vooral zo meteen nog eventjes in de reacties weten wat je van mij vond. Dat vind ik altijd leuk om te weten. Nou, zie ik jullie volgende week weer. Met een andere game waarschijnlijk eventjes. Maar weet ik nog niet zeker. Ik ben heel hard mijn best aan het doen om het te regelen. Anders dan gaan we gewoon weer lekker Animal Crossing spelen. Oké, thanks. Ik zie jullie allemaal snel weer. Bye!